Goedemiddag, welkom hier in Weidum. Werd de 48ste PC voor de vrouwen verkeerd wordt op dat prachtig mooie smoekenveldje van keertsvereniging Nijenkrieg. Tolve petoeren strijden om de ere en de winst. En dat zullen wij vanzelfs heel wijdwijdig verslaan. Dadelijk met Geert van Tunen en Venna Seinstra. En de duider hier bij mij aan tafel is Marit Seinstra. Marit, doe zelf coach hè, van een team. Maar die ben er al. Die functie die heb ik net meer. Nee, ze ben een krekker, dus coach af. Ja, coach af. Helaas. Maar de smaak van de winst, die kisto die nog goed herinneren. Zeker. Ja. Van vorig jaar. Van vorig jaar. En daar zorgen we nou eerst even naar. De winnaars van Vlinier. Het ging tussen de petoeren van Ilse Tuninga, Anne Monfils en Marit Seinstra. En Annette de Haan, Louise Krol en Jeannette Winia. Fjouwer om het rijden voor Tuninga. Fjouwer gelijk. De keerts is net al te grut. Wit opslijn toch Marit Seinstra. Achterin, Jip achterin. Ja, best op hoor. Ja. Keurig op. Prima op. Ja, Deze tactische wissel die... ontlading hè, bij... kijk maar eens bij Marit. Ja, is perfect. ze beleidt hem er heerlijk achter hoor. Ja, dit is heel knap. Ja. Fjouwer om het rijden, zoals Fjouwer. Ilse Tuninga slaat op. Achterin, nou, Jeannette Winia. Die kinderen keert van mij van... Nou ja, daar werd een protte keertje komen te lezen in deze partij. Een meter of 12 rijden van de middelline. Daar omtrent. En dus leidt het druk nou bij Jeannette Winia. Ja, deze voelt ze. Want zij weet net als wij, het is of aanhaken of... in, nou ja, dan is het... grote kans dat we dan niet meer... nee, komt er niet meer bij. Komen er niet meer bij. Achterin, ja, die schot er terug. Ja, die schot er terug. Is het 4 om het rijden? Ja, je ziet het aan de ontlading. Ze staan echt onder druk hoor. Het betuur van Ilse. Ja, dit is een hele mooie bal. Dit ben wel koninklijke slagen van Marit Seinstra in deze fase van de strijd, of net? Ja. Wat zit er nog in dit live en in deze kop? Jeannette Winia. Voor, ja, dat is wat ik vreesde van haar, eigenlijk. Louise slacht op. Voorin bij Anne Monfils, die gaat heel heeg. Maar gaat die 4 nog? Dat is de vraag. Ja, hij gaat 4 nog. Jongen, hij stuit het zowat. Chinne kweerpelen om, maar hij druppelt er toch bij los. Ja, dat vind ik van die wonderbaarlijke slagen. Ja, het is moeilijk. Die je nou mooi hebben, hè? Marit, nog een keer. Ja, weg is hij. 6-0. Jongen. Louise met de opslag. Voorin bij Anne Monfils. Ja. Ja, ze maakt het bij een boppenslag uit. Anne Monfils. En zij wint bij Ilse Tuninga en Marit Seinstra de PC van 2023. En de feestvreugde is bij het omzittend Laarhek enorm groot. Ja, dat is toch weer even een kniertje, Marit, om dat te zien. Prachtig op de zin. Ja, en nog even met de maten nog even, even wat verslag doen. Je hebt ze net, maar ze staan hier om het hoekje. Ja, maar die moet ik graag emotie. Dat snap ik natuurlijk. Ja. Want hoe vaak zul je dit dan weer waarom? Ja, net vaak eigenlijk. Ik weet van Anne dat ze vorig jaar, nadat we woon hier, het mocht haar van me waarom schoen het. Thuis. Dus, en wij hebben wel eens wat slagen waarom schoen, maar ik heb nog nooit bijvoorbeeld de hele finale waarom zien. Nee. Als ik het nou zie, dan krijg ik wel wat kippenvel. Ja, is dat... Ja. Echt een glimlach op mijn gezicht. Dus dat, ja. Ja, zo is het. Nou, die glimlach die ging er van de morgen even naar met die parcours dat er Agi, het riepster parcours wordt het neemt, toch? Een van de outsiders. Klopt. Hoe kon dat? Ja, ik denk, hoe cool dat is. Het is altijd lastig om te zeggen. Ze moeten natuurlijk heel graag, maar ze winnen alle treien net goed genoeg. En als er één net goed genoeg is, Iris sloeg wat de volle boet, maar Senne Koet in het perk ik net brengen. En Lisanne ik net. En als je alle treien net goed genoeg bent en het net van de corona nemen kunnen, ja, dan ga je de 4 winnen. En die Famkes van Lollum, die is hartstikke degelijk en goed gekeerd. Tour. Ja, klopt.
En wat wie de kracht van die famkes? Of wie het echte zwakte van je eigen parcours? Nou, nee, wie zeker wel kracht bij dat orenparcours. Lisanne die sloeg heel best uit voor in. En die kreeg de volle bal en die ziet in de flow. En die had wel, ik denk wel een stuk of zo'n 8 boomslang volgens mij. En die... Ja, dat was heel best. En dat orenparcours, of ik bedoel, het parcours van Iris, ja, die sloegen te volle boeten, geen directe punten. En dan ren je achter de feiten nog op zout. Gelijk het vaak net pakken, ja, dan wordt het hem gewoon net. Ja, laten we de lijst even terug in. Parcours 1 en 2. Dat weer Andrea Kroeze, Sietske Okkema. Hoe goed kist die parcours? Ja, wel aardig goed. Maar ja, het parcours van Sietske, waar normaal Aletta van Pop daarbij zit, ja, die heeft eigenlijk dit hele jaar nog niks tot weinig presteert. Eigenlijk alleen nog op de eerste klas toen eerste prijs in de verliezersronde won en een trede bijvoorbeeld. Alleen nog dat soort prijsjes. Maar de keerts al winnen ze overtuigend. En ze stien op de generale heel beste keertsen en winnen de trede. Onverwacht. En nou eigenlijk ik best onverwacht winnen ze van Andrea Annedjoeke en Rix. Die het normaal eigenlijk wel moeten kunnen winnen van zo'n parcours. Maar die wien ik zeker net in hun van. Nee, dan hebben we toch ik hier van de favorieten. Annette Haan, Jeska Terpstra en Manon Scheepstra. Tjena Marines Groot, Larissa Smink en Loa Elsinga. Volgens mij ging dat vrij makkelijk. Ja, ik een beetje een walkover. En af en toe wel op zoals gelijk volgens mij. Maar vrij gemakkelijk voor het parcours van Annette. Ja, is dat nevens echt wel een van de favorieten? Ja, zeker. Ja, nou is het parcours van Louise natuurlijk, is het parcours van Annette de Haan gewoon favoriet. Ja. En ik weet, ik ken Manon een beetje... Ze wonnen de generale. Ja, zeker. Dus dat jouwt altijd een lekker gevoel. En ik ken Manon wel een beetje die zitten wanneer dat mat. Als het mat. Die moet gewoon in haar rol komen en de motor wezen. En dan kiest zij nog een stukje wat extra. Wat is dat? Dus dat je dat kennen, er steen als het mat. Ja, je moet net te graag willen. Daar heb ik zelf ook wel eens wat les van hoor. Maar je moet ontspannen keert, maar wel jezelf velken nog. Ja, een relaxte focus. Goed zijn. Okay, daarin komen en wanneer je een paar lekkere bal hebt, daar onvasthouden en dan de Duitsers wat terugkomen. En natuurlijk, je doet nooit alleen. Dus je moet als parcours gewoon alle treien je niveau hellen. Ja. Nou, dan geven ze echt even bedel. Wiebrich Bakkerts en Rix Fokkema. Ja, dat ging voor mij wat gelijk op, dat treien. Op zich beide wel parcours die wat op de eerste klas vooral keert. Maar Wiebrich, Rix en Fokieel die lopen vanaf treien echt wel 100 langs staan en de minste fouten. En wat ik zoen is Fokieel weer goed bij in de tussenspel de hele tijd. En die sloegen af en toe wel eens even niet fut. Wiebrich sloeg aardig goed op, weinig boeten. Dus die binnen vanaf treien eigenlijk wat erin rolt. Ja. Nou, winnen ze krijgt nog ontkeerd de Kroondiekjes en Jenny Terpstra en Hester Torensma. Dat winnen ze. En Louise Krol krijgt die en volgens mij winnen ik. Oh. Dus uiteindelijk giet alles terug uit zijn dan dat ine Famkesparcours. Dat is toch wel de verrassing. Dat is denk ik wel de verrassing. Ik omdat de generale gong het parcours van Iris die gong er eigenlijk 4-12 vrij makkelijk doorheen. En nou verliezen ze gewoon echt dik 4-1. Dus ja, ik denk dat Wiebrich, Rix en Fokieel zich klaar kunnen houden voor een mooie tweede omloop. Want dat winnen ze net zomaar. Nee. Daar gaan we heen. Dankjewel aan Marit. Marit. Omdat we die namen net correct nemen. Marit, dadelijk meer van die als de tweede omloop ondergang is. Ik ga ervan uit dat Geert van Tunen haast klaar is om verslag daarvan te doen. Geen er eerst maar eens vanuit dat hij dat is. Together met Fenna Seinstra zitten wij te zien. Je neemt het al eventjes de laatste partijen op de eerste list. Rudy Kroondiek, Corrie Kroondiek en Jenny Terpstra wonen toch vrij makkelijk. Maar 4-2 en 6-12 van Hester Torensma van Jester Nijtsjerk, Ilse Baanstra van Snits en Gerbrich Koster van Tjon. Gerbrich, dat is dus de zus van Steven Koster. Nou, die kwamen er net echt onder te pas in. Dat kunnen we eigenlijk excezen van Anna Enema, Anouk Smink en Vira de Vries. Daar doen het echt absoluut net. Vira de Vries moest voorin, moest achterin, moest er best op. Die moest eigenlijk een hele prot alleen nog doen. En dat hij dan keert zit in Louise Krolsje, Netwinia en Gerda Liekelema aan Nijholt. Dan weet je, dit zal geen succes worden. Dat waren het net. Het favoriete parcours van Krol wint mooi 4 om hier in Kinder 6. Dat betekent dat wij ons rugtje kennen op de tweede list. Sietske Okkema, zij keert dus voor Aletta van Popta, Ilse Marije van Beem, een debutante Udron Riep en Simone Koolstra. Dat is dan weer de zus van Hendrik Koolstra. Het zit echt in de familie
dat Keertsen al hier. Zij mag het opnemen. Tjen Annette de Haan, Jeska Terpstra en Manon Scheepstra. Dat is dat orenfavoriete partuur. En ik zo goed de hoorn omheen van de opslager Sietske Okkema. Maar we beginnen los met de eerste partij van de twaddelist. Dit is Sietske Okkema. Ze wie een periode vliegen ophouden met Keertsen. Maar ja, dan moet ze als vervanger opdraven. En ik moet zeggen, de spirit zit er nog wel degelijk in bij Sietske. Dat is wel mooi om te zien. Eerste bal die gaat heeg de loft in. En daar hebben we het een keerslijn. Nou ja, Fenna, ik moet toch gewoon nemen dat het betoel van Annette Haan, Jeska Terpstra en Manon Scheepstra, die mooi wij toch afficheren als de kans hebben in deze partij. Hè? Absoluut, Geert. De eerste omlopen zijn ze goed doorgekomen. En nou ja, dit partuur stond op de Keertsof. Sietske die is gestopt in principe, dus die zal niet heel veel ritme hebben. Dus ja, wij mogen er wel van uitgaan dat dit niet heel veel spanning zal opleveren. Nee, nou, we zullen het al die volgen. De eerste keert is slime. En dat betekent dat er een opslagbal komt van Simone Kootstra. Zij zal de bal naar het perk brengen. Maar daarin Jeska Terpstra en Manon Scheepstra. Jeska voorin, Manon achterin. Ja, het is Manon Scheepstra. Ze is er even uit Westen. Maar de bette van Ricky Bo, haar dochter. Maar ze is nou weer waarom. En ze liet in de generale orde snijden dat ze op scherp zit. En dat ze hier alleen nog maar komt om te winnen. Want anders kom ik net. Dat is natuurlijk de prima instelling van een topsporter. De tweede keer zijn Berlijn. Dat kan wisselen worden. De toer van Sietske Okkema naar het perk met Ilse Marije van Beem. Ja, dat is ook alweer zo'n verkeersfamilie. De dochter van Jan-Willem van Beem. De zus van Jorn Lars van Beem. Daar wordt in San Simmer alleen nog maar ook eerst een praat even mij aan de tafel, denk ik. Ja, wie bij hem trouwens. Ik zou zeggen bij ons niet. Wij zitten in dezelfde hoek, maar Ja, oké. Wij zoeken naar Manon Scheepstra. Die eventjes wachtje maar tot Ilse Marije en Simone Koos het plak in het perk op na innaam hebben. En dan kent Manon Scheepstra voor de eerste punten in deze partij. De keert leidt zo'n beetje ter richten van de middellijnen. En die moet zij no verdienen hier. Manon Scheepstra, plat voorin bij Ilse Marije. Ja, en liet dat maar aan Manon hoor. Dat is een teken, hè? Killing in de tussenspul, hè? Ja, en het is natuurlijk even kijken wat Manon doet. Maar ja, ik ben vooral ook heel benieuwd naar het partuur van Sietske Okkema. Wat gaan zij doen om ervoor te zorgen dat ze het partuur van Annette Haan lastig gaan maken? Ja. Wat is de tactiek? Hè? Dus hebben ze het vizier op de bovenlijn of proberen ze toch tactisch te kaatsen? En ja, ik zou zeggen, als je Manon tegenover je hebt, dan moet je ervoor zorgen dat zij vooral niet in haar rol komt. Zo snel mogelijk van de opslag hoor. Nou ja, dat doet ze niet verbeterd, dat doet Annette Haan. Maar achterin echt net in de rol komen. Nee, dat zou mijn strategie dan zijn. Ja. Je wil ervoor zorgen dat zij... nou ja, we hebben het is ook al genoemd. Hè? Manon die is een PC-kaatser. Je noemde het zelf net al. Ze komt hier alleen voor de winst. Zij is niet teruggekomen om voor een tweede of derde prijs te kaatsen. Dus zij wil hier gewoon met de bloemen omhangen vanavond. Ja, dus je moet ervoor zorgen dat zij de motor van dit partuur, de twee jonkies, zal ze moeten meenemen in haar flow. Ja, als je ervoor zorgt dat zij niet in die flow komt, heb je misschien een kansje. Zo is het. We zoeken nog een herhaling van de zitbal van Annette de Haan. En dat betekent dat beide Keertsen gaan binnen naar het partuur van diezelfde Annette de Haan. Die Keertsen uit het veld binnen en dat de opslager uit Sint-Anne weer aan de bak mooi. Annette de Haan. Ja, ze jet nou toch tot de kans hebben ze zo'n je kennen. Hè? Ja, en toch zagen we vorig jaar ook in de finale staan. Zeker, dus, tweede prijs. Ja, vorig jaar kaatsten zijn natuurlijk met Louise en Jeannette. Ja. Dus zij is in ieder geval voor het tweede jaar op rij is ze gewend om in de favoriete rol te zitten. Maar ja, vorig jaar kan ik me herinneren dat ze het nog best wel lastig had in die finale om haar niveau te halen. Kijken hoe dat nu gaat. De druk is er nog niet op geweest. De eerste omloop niet. Nee. Nou, dat verwachten we nu ook niet echt. Dus we gaan kijken hoe zij we zullen het zien. Er loopt een keertje ondertussen. Dat betekent dat Manon Scheepstra weer opslaan mooi. En die wacht het totdat er enige drukte voor het perk verdoen is. Ilse Marije van Beem in het perk. Ja. Annette Wand nog even aan. En Jeska Terpstra erboven. Dit is Ilse Marije. Manon Scheepstra bij een skinnerfjouwer vastsprong in het eerst brengt zij de bal weer naar het perk. Komt bij Ilse Marije van Beem. Ja, kind toch net gaan nog aardig in kwarten worden. Nou,
Ja, dat is zelfs ook een dingetje. Als je die keertje zal iets weer te houden, dan zet hij de drukker wel op bij het zinstander. Ja, dit was als je kijkt naar deze bal niet een hele gekke bal, vond ik. Nee. Ik denk dat ze er ook wel aardig in stapt, maar dat ze hem gewoon niet lekker in het napje... Nou, ik vond het iets te gretig in stap. Nou, misschien is dat het wel. Het was niet een gekke bal. Nee. Nou, Liets keertje. Die lezen er 2 keertsen. En dan moet je erop slaan willen. Dat doet Sietske ook maar, sorry. Daar komt ze, maar helemaal in. Heel op achterin. Heel diep achterin naar Manon. Maar ja, die stapt er toch bekwaam onder. Ze hoeft niet eens te stappen. Nee, ze stond vrij diep. Dus ik denk dat ze hier wel een beetje op gerekend heeft. Ze weet ook dat de ballen van Sietske niet heel veel snelheid hebben. Dus dan heeft ze, als hij wel tussenin valt, nog wel tijd om een stapje te zetten. Ja. Nou, je ziet het hier in de herhaling. Hè. Ze kan in principe blijven staan. Klein stapje naar achter. Ja. En ze plaatst hem mooi de hoek in. Ze in ieder geval een gedachte om de opslag wisselt, zit ik maar steeds even een hegebal bezieken. Ja. Dat is ook wel weer mooi om te zien. Afslagen ze dicht bij elkaar, hè, de kaartjes. Ja, absoluut. Ziet, dus. Dit is een Lietse. Simone Kootstra. Ja, die heeft wat meer snelheid in de die bal. komt even wat platter. Ja, en die probeert de voorinse... Jeska. Ja. Nou, ja, en zo kun je zeggen... echt kaatsen. Van het westelijk front geen nieuws. Hoe gaat ze echt keertsen? Echt kaatsen, ja. En maar goed, gedegen keersen. Ja, precies. Het eerste bordje pakken, ja. Het hoeft ook nog geen spektakel te worden hè, in zo'n fase van de strijd. Als je het zou doggen, dan weet je, ik spaar die de krachten daar waar mogelijk. En als we het gedegen doggen zonder al te volle flaters, dan weet je dat je aan kom je er wel doorheen? De boppelliggende partijen binnen. Nou. Sietske Okkema, toch weer op de PC verzels. Dat is ik wel weer heel mooi. Het is Satsi in de PC ondertussen, dus het is een routinier. Daar komt ze maar heropslag. Bal gaat achterin naar Manon. Die kan, met 2 handjes keert weer terug Ilse Marije van Been. En dan is deze keer echt net zo goed. Dat is mooi te constateren. Ja, dan wil ze nou en dan eens even wachten op het orenperk. Dat is dan weer iets wat wij hier net helemaal in beeld brengen kunnen. Maar liet ik constateren dat de partij tussen Wiebrich Bakker, Rikst Blanke en Fokiel Bakkert in de Ollemers, Britt Joustra, Lisanne Venema en Jaldo Koopmans spannend uit aanzet, want het is der 6 gelijk. En wij zoeken naar Simona Kootstra, die de bal even op het verkeerde handje brengt er bij Jeska Terpstra. Ja, dus je ziet echt een hele andere bal dan Sietske. Ja. Sietske is wat meer, denk ik, van het plaatsen. Heeft wat minder snelheid in de bal. En bij Simona zie je eigenlijk tegenovergestelde. Heeft het vizier met name op de voorinse. Ik denk ook dat is wel verstandig, vind ik hoor. Verstandig, hadden we het net al over. Daar zullen ze het ook wel over gehad hebben met elkaar. Ja, hij heeft wat meer snelheid in de bal. En plaatst hem nu op de linkerkant. Jeska kan er niet meer achter. En dan is Manon ook... Wij zorgen ontspanning op de gezichten van de 2 dames op de boven. Ilse Marije van Beem en Simone Kootstra. En die laatste die mag uiteraard weer opslaan. Bij een Lietse keerts. Een skinnertwa vastsprong en een eerst even staan van het betoel van Sietske Okkema. Concentratie in het perk. En daar komt Simona met haar opslag. Ja, we hebben plat voorin. Daar stapt ze lekker onder trouwens. Ja. Ja, dat is altijd het mooie van de snelle bal. Als je er dan goed onder staat en je raakt hem, dan is hij ook wel vertrokken. Ja. Dat zie je hier ook. Stapt heel mooi in. Ja, stapt prima voetenwerk. Ja. Precies op die eronder komen. Keurig. 2-2.
Simona Koolstra. Opnieuw onder de opslag. Toch weer daarvoor in. Ja, dat is prima. Nou. Dan mooi we zeggen dat dit een perspectiefrijke 12-2 is voor het vierde parcours van Siets Kokema. Want de keertsen binnen net al te grut. Parcours van Wiebrich Bakker, Riks Blanke in Volkiel Bakker hebben we via een boppenslag van Riks Blanke ondertussen Wollen eerst vastprongnaam. Zijn Britt Joustra, Lisanne Venema en Jeldo Koopmans. Dus de partij die naast de partij functioneert, die wij volgen, maar wij houden er al wel even van je bij. Maar we zullen het net al te ingewikkeld maatje met allerhande slagen, dus we doen het even op haatlijnen. Manon Scheepstra stuurt ze beide maten voor de keert. Nee, dat doet ze net. Nee, ze heeft toch iemand op de boven staan. Jeska op de boven. Dus het hierkin bij deze keert. Maar is dan de strategie dat ze hem achter in het perk brengt? Dat is wat je vaak ziet. Dat moet je veronderstellen dan, ja. Silletjen. Zinnebril op. De klepter van de witte petroer hinnen. En daar komt ze. Hij komt inderdaad achterin, maar hij valt ik boeten. Ja, het is 4-12 voor het parcours van Okkem. De eerste keertje is binnen. Tweede keertje is echt net grut. En die mag verdienen worden terug Annette de Haan. Mooi overzicht van het prachtige keersveld van Nijekrieg. Publieke belangstelling is redelijk tot goed, zou ik echt wel zeggen wil. Het is wel een vast soort publiek wat wij zoeken bij de Fralies PC. Het is een prima belangstelling. Op deze wat winderige, bewolkte dag in Weidum werd het wetter ziedig gehad en dat had maar zo blauw mooi. Dus het is eigenlijk prima keerswaar, want de wien die nog wel behoorlijk is, krijgt net al te volle vet op de kuip van Weidum. Dat is ook wel prettig. Annette Haan staat op voor die Lietse keert. Plat voorin bij Ilse Marije van Beem. En die valt wel in het schot om een CTC, maar ze rekken de bal net. En dat betekent dat deze keert is voor het parcours van Annette Haan. Prima opslagwerk. Ja, en toch, dit zijn wel de kansen. Voorin, dit is wel kans, nee? Ja, en je weet... Even Sjen, wat hij doet. Ja, die moet ze wel hebben. Ja, die moet ze wel hebben. Je ziet twee, Annette stuurt haar beide maten voor de kaats. Annette, haar opslag is ook een opslag. Ze heeft ook wat meer snelheid in de bal. Dus zij kan hem verwachten. En dit zijn cruciale ballen. Hè? Kleine kaats, 4-2 voorsprong. Kan je de 6 pakken. Hè? Ja, dan moet je de 6 pakken. Ja. Want nu sta je 4-4. Tegen dit zijn de belangrijke punten, denk ik. In een omloop als deze. Ja, Annette Haan, mooi weer opstaan. De keert ze binnen het veld uit. En dus kunnen we zien wat deze bal brengen zal. Annette Haan, daar komt ze maar helemaal in. Achterin deze keer, die laat ze er bekwaam achter, moet ik zeggen. Keurmeester Wiestek van in. Ja, dan pakt dat orenparcours de size in. Ja. Dit is wel goed tasslaan trouwens. Ja? En goed opslaan van Annette. Precies, maar dit doet natuurlijk ook wat. Dit geeft Annette een boost. Hè? Als je zo'n kleine kaats pakt, dat is altijd lekker. En zo voor het parcours van Siets Kokema. Ja. In principe heb je de 6-2 voorsprong in de hand en nu sta je 6-4 achter. Ja. Het is een wereld van verschil. Absoluut, want nou ga je het spul min of meer in hand. Bal maken wat een rare slinger. Misschien dat er Simone Koolstrik even toch, hij koel wel eens boeten slingeren. Dan aarzel je even en dan ga je eigenlijk de beslissing al aan om een vallen te laten. Ja. Nou, hij voelde er duidelijk in. Annette Haan voor de volgende opslag. Ja, komt voorin. Als Manon daar ietsje pietje. Ja. Ze schrok er een beetje van dat het denk ik. En ze wilde hem natuurlijk wel, want Manon weet als geen ander. Wat hangt, dat hangt. Wat hangt, dat hangt. Ja. En als er een 6 hangt, kan er een potje pakken. Ja, zo is het. Nou, dat slag ik gek. Dat is Peter Tolsma, de coach. Even naar de andere kant.
een aardige triktrakslag in die partij tussen de patrouille van Wiebrich Bakker en Britt Joustra. Ja, wat mij toch wel opvalt is dat Manon echt wel tegen die kwaadlijn uit. Ja, ze staat er stiefje on, hè? Ja. En Sietske maakt beziekje om het gat in dat perk te vinden. Dat liep het grut, maar ze komt nou echt iets naar voren trouwens. Ja. En daar komt Sietske mooi heropslag. Brengt hem inderdaad diep achterin. Is de bedoeling, maar hij heeft ploft direct boeten. Ja, en zij is het spul der voor het parcours van Annette Haan. En dan kun je eigenlijk zeggen, is er is al nou een gatsline. Hè? Ja, en nou wordt het gewoon heel lastig voor het parcours. Ja, voor het parcours van Sietske Okkema om weer aan te haken. Je ziet dat het parcours van Annette is heel degelijk. Het is niet spectaculair, het is heel degelijk. Ja, en de kleine kantjes die je krijgt, die moet je pakken. En dat laat het parcours van Sietske Okkema, die laat dat na. Ja, wij zeggen, dan lopen ze weg. Wij zeggen links in het hoekje van Jan-Willem van Been. Dat is dus de height van Ilse Marije van Been. Hij houdt de drinkbeker om. Hij zal grif hetzelfde gezegd hebben, denk ik. In coach in de zin zezen, maar dan komt dat wel ongeveer op dat wat wij zo. Ja, dat vermoed ik wel. Bal komt achter. Oh, ja, die vertrekt. Nou, is er alweer een hele makkelijke 12. Even zien. Ik denk dat die wat een mooi is. Ja, hier moet je dit moet je niet doen. Lekker instappen. Ja, deze bal die doet niet zo heel veel. Dus het is gewoon een stapje zetten. En dat hoef je bij Manon niet te doen. Nee. En ik denk ook dus, waar we het net al over hadden, dat het verstandig is dat ze toch dus een andere strategie gaan inzetten. Haar bal is wel wat meer tussenin achterin. Maar je moet Manon, denk ik, zo weinig mogelijk in de wedstrijd zien te betrekken. Nou, zo maar weer. Een spul achter, een skinner 2 achter. En Sietske Okkema maar op mij opslaan. Er kan nog een lachje hoor. Concentratie bij Manon. En daar komt ze. Dan komt hij voorin. Ja. Als die zo'n week voor het begint te slaan. Hè? Ja, het is natuurlijk een prima perk. En Jeske Terpstra, Manon Scheefstra. Ja. En ik gaf toch echt wel het gevoel naar snij dat ze de spirit te pakken kregen. Dat een goede setwest had. Ja, en ze zijn natuurlijk erg zoekende geweest dit seizoen. En dat is ook niet zo gek. Hè? Manon is er een jaar tussenuit geweest. Die heeft de staat van dienst. Die komt weer terug. Heeft bepaalde verwachtingen. Dat doet wat met deze meiden. Hè? Met Jeske en Annette. Ja. Dus ik kan me wel voorstellen dat je daarin nog wel een tijdje aan het zoeken bent. Dan is het lekker dat je hem zondag pakt. Het was nog wel spannend tegen het parcours van Louise. Het had ook de andere kant op kunnen vallen. Maar goed, je pakt hem en dat geeft altijd een lekker gevoel zo richting deze PC. Ja, hier is Jeska Jussi Telet. Mooi even constateren. Ja, die vlucht over de kweer. Het is altijd lekker hè, om die bal hier tegen de huizen aan te slaan. Dat smaakt naar meer. Maar ja, je ziet dat ze niet goed genoeg onder die bal stapt. Nee. En dan vliegt hij over de kwaad. Ja, met een 4-0 voorsprong kun je ook denken, ik leg hem bij de middenlijn neer, dan hebben we een mooie kaats. Kunnen we van daaruit verder. Maar ja. Nou ja. Er is niks mooiers dan de bovenlijn vinden. Dan wist dat beter dan ik, Fenna. Ja. Dan heeft hier vaak eerst in de prodderwoon. Maar soms moet je eens even kiezen voor de tactiek. Nou, het is al hier nog net zo drillend en ingewikkeld van het auto. Het is 4-12. Ja, en Sietske staat al een poosje aan de opslag. Ja, Sietske die mat aan de bak. Die wilde wel vanaf, denk ik. Ja, denk het ook wel. Voorin weer bij Jeska. Ja, die skeurt er terug. Ja, die skeurt er wel terug. Nou ja, en is het toch ik weer in een omsjog een 6-12 vastsprong van het parcours van Annette Haan. Maar Jeska Terpstra, Manon Scheefstra via deze boppenslag. Daar komt hij nog een keer. Ja, nou, hij had geen hichten, maar hij is wel mooi pleerst. Er komt net een meens meer om. En zij is het 6-12. Ja, en nou blijft Sietske toch een opslag. Als coach had ik gezegd, Simona, pak hem even een keertje. Even doorbreken, kijken of we een kaats kunnen krijgen en een wissel kunnen maken. Maar Sietske blijft aan opslag. Jeska Terpstra geconcentreerd voorin. En dan komt Sietske Okkema weer met haar opslag. Ja, dan maar weer achterin beziekje. Waardoor Manon maar die bal. Gaat hij de reis in? Nee, krijgt net. Want het is Simone Koostra die er een linkerhandje in omkrijgt. Een zucht van verlichting aan de kant van de opslager van dienst. Sietske Okkema. Dit zegt van, nou ben ik er even al.
Maar wel een hele dikke keers natuurlijk. Dus daar heeft Annette Haan weer een hele prototype aan. Ondertussen is het in de orenpartij op een nij Saisgeliek. Dat is de tweede keer dat het Saisgeliek is. En met Wiebrich Bakker de bal naar het perk te brengen. Daar wil ik even op wachten. Vandaar dat ik het toch maar even vertel. Saisgeliek is het. En dan leidt ook een keerts in het perk van de Lollemmers. Wat doet die bal? Ja, dat is een zitbal. Dat is een prima zitbal van Wiebrich Bakker. Die er verzwargt dat Hapetoer maar een skierspul komt. Dat is prima opslagwerk ter onderkant van Wiebrich Bakker. Maar Riksblanke en Volker Jilbakker pakken zij een spulvastsprong ten opzichte van de Lollemer, Famkes, Britt Joustra, Lisanne Venema en Jeldo Koopmans. En wij joggen naar Annette de Haan, die de bal naar het perk brengt. Beetje tusseninse bal. Ja, nou rustig maar. Zo is het Jeska, want hij komt er lang net. Hier is een makkelijk botje verzinnen. Het is Trijers kinder eersten in het vadiel van het parcours. Annette de Haan, Jeska Terpstra en Manon Scheepstra. Die het haar favoriete rol ontnauwt. Ik wil het net oerdrillen, maar gast maar 12 vingers in de oor is weer te maken. Ja, en tegelijkertijd als je kijkt naar de tegenstanders wordt het ze ook nog niet heel erg lastig gemaakt. Absoluut. Dus het is een en-en verhaal. Ja. Je mag ook niet anders verwachten. Nee, eens. Maar je kan op zo'n PC ergens een partij hebben, werd het vers zitten, werd het net vol. Dat zucht naar die vrouw van Dron Riep. Ja, daar zag je dat zeker. Die zit helemaal klem in de crème. Hè? Ja, en er is niks minder. Je kaatst eigenlijk alleen maar tegen jezelf. Ja. En je weet dat je het niet mag verliezen. Je weet dat als je je niveau haalt, we hebben het net al gezegd, degelijk kaatsen, als je dat allemaal doet. Die meiden zullen dat heel vaak tegen elkaar gezegd hebben. Maar ja, joh, als het niet wil, wil het niet. Nee. Die dagen heb je. En het is alleen zo zuur als het vandaag is. Ondertussen pleert Annette Haan een zitbal in dit eerst. Daar sjoggen we nog een keer naar. Ja, hij dwaalt ook wat door die bal. Die draait wat voort. Ilse Marije van Been. Debutante op deze PC. Toch een omloop witte te winnen. Maar nou liep het Waterloo. Ik ga te wachten. Zucht ik haar uit. Jan-Willem van Been. Annette Haan. Achterin even ruilen in het perk. Is net een verkeerde gedachte trouwens om het dan even om te zetten. Ilse Marije achterin, Simone Coates ervoor in. Het liet in elk geval een tank keerts. En dan kind Manon Scheepstra weer op maatje voor een opslag. Sintje komt er wat terug hier in Weidem. Het wordt super aangenaam. Zo'n je ze kennen. Manon Scheepstra. In het perk. Nou weer oorsom. Ilse Marije weer voorin. Simona achterin. En daar is Manon bij Heroren. Ja, onderhoors Silze beziekje. Dat is op hemzelf net een gekke gedachte om zo'n platte bal onderhoors te pakken. Dat is mijn woordje. En dat doet ze net. Ilse Marije van Been. Ziet wel gang in, hè, trouwens. Ja, maar ze heeft het moeilijk, hè. Je ziet het net ook al. Ik denk dat ze ook niet helemaal goed staan in het perk. Ik vind dat ze vrij veel ruimte voor zich houdt. Simona zie je echt op de kwaadlijn staan. Ja. Terwijl, Manon kan achterlijn vinden, hoor. Daar hebben we het niet over. Maar het is niet haar favoriete bal. Dat is meer plat voorin tussenin. Dus ik zou Manon veel meer willen uitdagen. Ik zou als voorin ze korter gaan staan en achterin ze ook. En nou, gooi hem er maar overheen dan. Ja. Maar ze geven Manon ook de ruimte om die ballen plat voorin kwijt te kunnen. En dat zie je nu ook weer. Hè. Ze ruilen weer, hè? Maar ook Simona heeft heel veel ruimte. Ja, enorme ruimte, ja. Misschien dat ze inloopt, hè. Ik denk het wel, ja. Ja, ze stapt wel iets in. En die bal die komt weer vloer in. Ja. Nou, dan is het een kwestie van keren. Het stuitje die krijgt net lang genoeg voor Manon Scheepstra om er nog iets van inkwartje van te maken. Ik zal lezen er 2 keertsen. Nou, nagenoeg op lieken ze hichten, zo ik zei. Het zijn net al te grote keertsen. Ze lezen beide voor de middelline. Ja, je wil iets meer steun aan de opslag. Liever wel. En kijkend naar de opslag, hè. Sietske had het net ook al lastig. Ja.
Ja, als de perstribune visite krijgt van oud-PC-keerster en winnaar Dirk Talsma. Oud-voorzitter van Nijenkrieg hier in Weidum. Het wordt wat strammer al hier, maar still going strong, zullen we maar zeggen. Simona Koolstra voor de verdediging van de eerste keert. Ja, die is lekker op. Ja, dat is best op. Ziet er een rare slinger in. Ja, dit is een hele mooie bal. Dus je ziet eigenlijk dat hij over Jeska heen draait, zeg maar. En we zeiden net al, Manon staat vrij diep. Ja, en dan komt ze er niet meer aan. Nee. Ja, je ziet hem hier. Ja, het is heel best op. Ja, best op. Prima. Prima opslagwerk van Simona Koolstra. Jouw het wel. En dan de tweede keer. Daar moet je Sietske Okkema wat op betinken. En dan komt ze achterin bij Manon. Ja, dat is stappen en klappen. Zo is het waar. En zo zit het betoer van Annette Haan bijna riante voorsprong van Fjouwers kennen eerst. Hier komen geen problemen meer voor dit betoer. Ik had eerst net rillen. Ja, en aan de andere kant wordt volledig keerst om de punten. Het is nog zoals Fjouwer in het vadio van de Lollomer vrouw Brit, Lisanne en Jeldo. Zoals Fjouwer, dan hing het mogelijkerwijs voor de tweede keer of zoals de Liekon de Telegraaf. Die kans is absoluut onwijzig. Dan dit wij zien naar deze bal van Sietske Okkema. Plat voorin. Ja. Is hij in? Ja, hij is in. Ja. Best opslaan. Zoals Fjouwer, het eerst is nog net in de pocket bij Petoel van Annette Haan. Nee, mooi zo toch even af te wisselen. En ze moet risico nemen, want dat hebben we gezien. Te mooi is... ja, te mooi is weg. Te mooi is weg. Ja, dus, absoluut. En dus is er nog een mogelijkheid van het parcours van Sietske Okkema om in dit eerst nog enig succes te boeken. Laten we het zien. Weer voor de opslag. Per clear. Alles clear. Concentratie en onrinnen. Sietske Okkema. Bal komt voorin bij, bij Jeska. En die profiteert dankbaar, zou ik bijna zeggen. Lekker op hichten, even lekker rekken. En dan ploft hij in het napje. En dan is het Skinne Fjouwer eerst van de petoer van Annette Haan, Jeska Terpstra en Manon Scheefstra. Doorgasten season soeverein onderwijs naar de hele finale. Ja, en het duur van Annette Haan geeft geen enkel cadeautje weg. Niks. Hè? Nee, dus, aan de opslag zien we geen fout in het perk. Net 1 kwaadslag, maar goed. Nou, ook heel degelijk. Ja, ik mag toch maar weer vertellen dat het aan de orenkant best zoals gelijk is. Britt Joustra, Lisanne Venema en Jeldo Koopmans. En die laatste die regelt een bal over de boppen heen. En dan komen ze weer bij. Dan is het spul om het eerst. En dan is daar de spanning wel weer waarom. We pakken die partij dadelijk op. Ja? Wij zullen dan en Sietske Okkema die het, een beetje te wild. Een beetje te wild. Maar wel probeert. Ja, en dat wel probeert bezocht. Ja, en dat is wel goed. Skinne 12 weer voor de parcours van Annette Haan. Ja, nu zien we wel de wissel. De Simona neemt hem over. Ja, ze neemt hem al over. Ja. Dat is misschien even een verstandige beslissing. Simona Koolstra. Die bal ploft erin. Ja, prima opstaan. Zelfde bal eigenlijk als net. Heel goed. Twagelijk. Zit ik wat een raar slingerke in, hè? Ja, valt plof, net. Ja, plof. Trek Bendelin. Prima. Simona Koolstra. Op een ei. Voorin bij Jeska. Mooi keerts. Prima.
Ja, en dan ziet het toch weer. Sietske mag weer. ja, dit is net oors. Ze mag weer. Jesterijn. Zie je de PC. Invaller. En toch nog lekker keertje hier op zondag. Sietske Okkema clear voor de opslag. Perk zit clear. Ja, Manon Ek. Dan kan het weer worden. Sietske. Plat, te plat denk ik. Ja, want voor. Ondertussen, ik hoor je maar een beetje qua radio, zit ik me steeds op een hichte. Britt Joustra, Lisanne Venema, Jeldo Koopmans. Dat Famkespetour uit Lollum, winnaar van de Famkesbond van dit hier. Zijn Diebrich Bakker, Riks Blanke en Jo Foke Jilbakker. Ze steert spulend eerst achter, maar er is fjouwer voor. Het liep het heel dicht bij elkaar te komen. En ik moet zeggen, de Famkes die slaan er geducht op los. Want hier stellen weer een boppenslag van Jeldo Koopmans. En dat betekent dat die toeren dadelijk naar alle gedachten op Spullen komen zullen. Sietske Okkema dan maar. Ja, die bal die valt eruit. En dan is het toch weer een size in het vaardiel van de parcours van Annette Haan. Ja, jij hebt het herkend. Size in het vaardiel. Skinnefjouwer eerst in het vaardiel van het parcours van Annette Haan. Onderwijs naar de hele finale. Ja, en daar aan de andere kant is de Spullen nou een feit. Dus dat is de zaak er helemaal in liekwicht. Pak hem dadelijk op. We maken eerst deze partij van hoor. Skinnefjouwer eerst, Saistwa, Annette de Haan on de opslag. En keren voor de keert. En het eerste is binnen. Skinnefjouwer weersten. Het wordt toch een beetje een roemloze aftocht voor het parcours van Sietske Okkema, Ilse Marije van Beem en Simone Koolstra. Maar met opgeheven hoofd zou ik zeggen, want het is geen schande om te verliezen van dit uitermate degelijk keertje in de parcours. En ze hadden natuurlijk wel wat meer tegenstand willen bieden. Ja. En tegelijkertijd, ze winnen de eerste omloop. Ik denk dat dat toch wel verrassend was. Ja, je staat met een invalster te kaatsen. Dat is natuurlijk sowieso niet ideaal. Nee. Dus ik denk dat zij wel terugkijken op een prima dag. Denk ik. Dan kan Annette de Haan de bal weer naar het perk brengen. Even zien wat de opstelling is. Ja, Ilse Marije van Beem achterin. Simone Koolstra voorin. Ilse Marije die krijgt hem. Nou, kinderen nog een keertje van Maitje. Dat betekent dat Manon Scheefstra dadelijk weer opslaan mooi. Daar komt het blokje. Oh dan, daar, oké. Dat is prima. Annette Haan, je houdt het even precies om. Ja, shake hands. Blauw positief. En weet dat er hier geen schande gebeurt. Ilse Marije weer achterin. Simone weer voorin. En op de boven. Ze zet de bril nog even goed. Jeska Terpstra. In een loopslag. Manon Scheefstra. Voorin bij Simona. Nou, dat is een uitermate goede keert. Laat ze keurig del. In een hoeken werd net een zinstander te bekennen is. En dus kan die onmerkt worden. De karmaster kiest ervoor om eerst de bal te pakken en dan de keert zo te merken. Dat hier koers om kan. Maar het pakt net zo vol. Dus keert zich er weer direct bij. Skinnefjouwer weersten. Geen punten om de Telegraaf. En 2 keertsen. Dus die punten die komen er. Savolle is wis. Maar Simone Koolstra. Kijken we even naar de kaatsen. We hebben een ja, het is wel iets. Het is net zo'n leuke. De keert al een paar meter van de middenlijn. Nee, en die slaat Simona op. Ja. Dat doet ze plat voorin. Ja, dat doet ze. Maar die komt er goed onder. Hè? Ja.
Als ik coach was geweest, had ik het andersom gedaan. Had ik Simone de dikke kaats op laten slaan. Want dan had je iets meer zekerheid van... hey, deze pakken we in ieder geval met haar opslag. Ja. Zij kiezen ervoor om het andersom te doen. Ja, de eerste heb je nu in ieder geval niet. Nee. En we hebben net gezien dat Sietske toch wel wat moeite heeft met dit perk. Ja, absoluut. En dan kun je ervoor kiezen om de dikke keerts gewoon te pakken. Zo is het. Nou, we zullen zien wat Sietske ook maar docht. Andere kant, Spullengeliek, Twageliek, Wiebrig Bakker versus Britt Joustra. Daar hebben we het om de punten knokt. We komen zo bij de partij uit, want het is het denk ik zil net zo lang met Dwordy. Sietske ook maar in de concentratie. En daar komt ze maar helemaal in. Brengt die bal voorin bij Jeske Terpstra. En Jeske die roept al, die raast al voordat hij uit de wand gaat. Die zegt zo aankomen. Skin of jouwer. Hop. Ja, lekker hoor. Ja, dan is het ook wel mooi werk in voorinsteam. Skin of jouwer, skin of 4 weersten. Zou het een klassieke skinnevief, size worden, begin jaar te vregen. De coach kan tevreden zijn, Peter Talsma. En dat is hij ook, om gezicht te zien. Er zit toch wat een soort van glimlachke. Beetje kremietig glimlachke, laat ik het daarop houden. Simone Koostra slacht op. Achterin bij Manon. Zo. Wat zei de stoot? Lekker in het hoe zo slaan, hè? Ja, dat is het eigenlijk, als je het hebt over genieten. Dan wie dit zo lekker. Dat is wel genieten, hoor. Ja. Nou, Simone Koostra hoort opslag. En zij weet, Manon schreef dat dit al binnen is. Daar komt ze voor. Hij is voor, denk ik. Ja, voor. Dan is het inderdaad een klassieke skinnevief, size. En noteren wij in de hele finale parcours nummer 4. Dat van Annette Haan, Jeska Terpstra en Manon Scheefstra. De felicitaties kent u naar deze traaien. Ilse Marije van Beem is debuteerd op de PC voor vrouwen de 48e editie. En mijn Sietske Okkema en Simone Koostra is hij mij de holle omheeg dit veld verlitten. En dan wordt er dus keert tussen de parcours 5 en 8. Wij zullen zien dat wij de boel verlezen kennen. Dat kennen wij. Want wij zullen Wiebrig Bakker opslaan in de richting van het perk van Lisanne Venema en Jeldo Koopmans. Het is Spullengeliek en size 2 in het vadiel van het parcours van Wiebrig Bakker. Maar het zit alweer heel dicht bij elkaar. En dus zal der Griff nog wel wat mogelijk wijzen in de parcours. Ondertussen komen verzels ook de nummers 10 en Alve in het veld. En dan heb je weer een kanshavend parcours in de kritiesteen. Eigenlijk 2 en zullen we die echt wel wat volgen. Maar dat denk ik, want ja, Roelie Kroondijk, Corrie Kroondijk en Jenny Terpstra. Dat is dan zo'n parcours waarvan je zegt, als ze de guide een beetje te pakken hebben, dan zou het samen kunnen dat ze een prijs winnen of de prijs winnen. Dat dienen ze bij Gleeks in Belsum en dat dienen ze in Hitsum dit seizoen. Maar ze pakten echt nog 2 tweede prijzen. Dus het is absoluut een parcours waar je wel rekken mee houden matten. Louise Krol, Jeannette Winia en Gerde Liekelma aan Nijholt. Ja, het is toch het te kloppen parcours. Ik tel eventjes de eerste prijzen. Ik zeg 6. Ja. Maar daarna is ik net een orenprijs won. Dus wij zijn tot de conclusie komen dat als ze net de eerste worden kennen, hoe ze niks. Nee. Dan geven we een hoes. Nee. Ja, dus ja, dat is natuurlijk duidelijk dat wel het te kloppen parcours is. Laten we eerst even zien naar het parcours van Wiebrig Bakker en dat van Britt Joustra. Want daar is toch wel enige spanning te noteren. Het is size 4 ondertussen in het vadiel van de parcours van Wiebrig Bakker. Het is Spullengeliek. In eerste zit dat alweer dus keurig geliek. En had ik het heel snel even reproduceerd. 3 keer eerst een geliek west. Size geliek west in de eerste. Dus majoren willen, er is wel wat te hellen.
Wiebrugbakker. En dan is het nevens mij nou aan de opslag Brit Joustra die het opslaan had. En die brengt die bal achterin. Kan die oh ja, kan de keer passeerd worden. Jongen. Ja, had je een beetje meer mazzel hebben maar dat stuitje, dan kun je hem nog pakken. Maar dat slag het nou even net in dat budget. Dat het nou 3-12 wordt in het vadiel van de parcours van Wiebrugbakker, Riks Blanke en Foke Jilbakker. Het zit nog als een touwtje onder Coverst. En dat is een reuze spannende partij. En dit stuitje hier ik oorzaak in kennen, maar dat doet het net. En dat betekent dus dat de punten binnen voor het parcours van Wiebrugbakker. En dan moet Brit Joustra weer opslaan. Daar komt ze maar helemaal in. Brengt hem achterin. Nee, die wordt net echt lekker rekken. En even mij, toch Foke Jilbakker. Die gaat kweeën. Het is toch wel een uitermate bijzonder parcours. Brit Joustra, Lisanne Venema, Jeldo Koopmans. Al die nog Famkes. Ze wonnen dit hier de Famkesbond. Ze wonnen vorig jaar de Oud-Meijerspartij. Ja. Het is, en het zijn smaakmakers op deze PC. Dat zijn de mannen van de jongens van Lollum Ekkal Jedder op de Vreulenpartij. Dus Lollum die had een trotte genoegen om de keertjes op dit stuit. Dat is prima. Uitstekend die daar van de Lollumers. Wij zeggen eventjes naar het gezicht van Roelie Kroondijk. Dit nou de bal opslaat. Het wordt even naast jongen. En dan is het veld even een beetje bezet. Ja, nou ken hij wel. Ja, nou ken hij wel. Brit Joustra. Maar een skinner 12 vastsprong via die kweerbal niet krijgt van Foke Jilbakker. Maar de bal naar het perk te brengen. En wat ze nou doet, brengt hem weer achterin. Bij Foke Jil, ja, dit is beter. Die laat er een keurige keerstel ter hichte van de opslaglijnen. Dat is een prima bal. Ja, en ondertussen zien we dat de andere partij gestart is, hè? Gestart, los. Dat noemen ze Tien en Alve. Ja. Dan zitten wij u realiseren dat dit een partij om de finale is. Ja, en nou ja, we zeiden het al even. Het partuur van Louise in principe de grote kans hebben gezien het aantal overwinningen. Maar goed, het partuur van Roelie heeft er ook 2. Dus ik ben wel benieuwd wat deze partij ons gaat brengen. Ja. Wij houden dat ik in de gaten. Ondertussen ben we weer bij de andere partij. En die kan keurig retourneerd. Oh, die kreeg nog een kans. Nog een kans. Dit wordt een triktrak. Ja, en dan vlucht die kweer. Ja, dat is dan even een raar slagje natuurlijk. Want zo steen je eigenlijk op het punt om op Skinner Fjouwer te komen. En dan bent de goede zaken, zal ik maar zeggen. De bal werd een beetje vreemd naar het perk te leppelen. Maar dit, hier in Wezenmatten. Die hier achter... ja, dan krijgt ze nog een kans. Ja, en dan krijgt ze nog een kans en dan is het te wild. Is het te wild. Je ziet ook waar ze hem raakt. Ze raakt hem helemaal verkeerd. Ja. Maar goed, als ze iets meer... of je rustig houdt. Wat rust in het spul houden. Hè? En ze zoekt een hoek, dan is het klaar. Hè? Dus, maar goed, jeugdigheid. Jeugdigheid. Het mag. Ja. Maar goed. Ze mag weer opslaan. Deze die droog. Ek 4 achterin. Nou, wat beult er van hoor. Foke Jilbakker, een keertje. Nou, dat had ik net hoor. Dus toch weer perspectief, zullen we maar zeggen. 3-2, Twaggelik. Het eerste voorsprong is voor de van Wiebrugbakker. Ja, daar maakt hij. De wand wordt dichtsnoerd in het perk van Lisanne Venema en Jeldo Koopmans. En de opslag is voor de orenkant van Foke Jilbakker.
Het is een dikke keert, dus ze kan spreken van wat stiepen. Bal komt achterin. Ja, het geweldig. Helemaal. Je hebt Jeldo Koopmans. Ja, het is niet de eerste, want we zien dat ze al een aantal balletjes er doorheen. Die wist ze er wel doorheen te krijgen. Ja. Dat moet duidelijk wezen. Eigenlijk uit stilstand. Ze gaan niet echt een stap vooruit zetten. Dus niks. Nee, Het stilstand slaan. Prima bal. Prima bal. 4-2. 3-2. Zo is het. En de opslagger is Wiebrich Bakker. Op de moeder hoop zullen we er staan. Presenteren ooit bij uw fijne omroep Keertsen voor Dummies. Hebben we al je van geleerd. En allemaal hebben we er verslag van dan. Ja, het filmpje wordt nog gebruikt. Mijn dochter van 7 die kaatst inmiddels ook. En wij als ouders werden gevraagd om het filmpje te gaan bekijken. Dus het wordt gewoon nog steeds ingezet. Ja, okay. Dit is de opslagbal die ik kweer. Hij stuitte op het touw. Dus zeg maar eventjes. Ik denk dat we dat wat zien kennen van Wiebrich Bakker. Nou, je mag hem vallen zitten. En dan is der. Ja, Rijk het nog correct. Ja, en ze doet het perfect, hè. Dus eigenlijk is die... Ze laat hem vallen omdat ze hem niet kan. Nee, ze kan hem niet. Die Aldo kan hem niet. Dus die moet hem vallen zitten. Ja. Het betekent wel dat ze zoals waar voorsprong hadden. En dat ze dus heel dicht op de 3 eerste gelijk staan. En dat past precies in het beeld van deze partij. Werd de bordjes om en om gaan. Het eerste spul weer voor Wiebrich Bakker. Spul en gelijk. Nou 3-2. De voorbeeld van Bakker. En een 6-2 even te staan. Het zijn de famkes uit Lollum. Het lijkt wel een afdelingsparcours. Heel mooi, hè? Op de vrouw is PC. Prachtig. Wiebrich Bakker. Achterin. Ja, die hier heel 4 voet met een Neves Jeldo Koopmans. Maar dat doet hij net. En dus wordt het 6-4. Want het resultaat is een zitbal. Ja, royaal mis, kunnen we constateren. 6-4. Het eerste is nog net verkeerd. Wiebrich Bakker. Ja, het kan. Brengt hem mooi tussenin. Even doeken naar de bal terug Jeldo Koopmans. En die wil er dan een keertje van te maken. En zo is er echt wel weer de mogelijkheid voor de parcours van Wiebrich Bakker om op Zuid-Gelijk te komen. We zullen het zo zien. Wiebrich Bakker, Fokiel Bakker, respectievelijk Wageningen en Nijmegen. Weiningen zat mijn legendarische voorganger Heinze Bakker altijd placht te zezen. Doet de Rono nog geen onder Friesland weer. In Nijmegen. Maar ze komen van Tersol volgens mij. Dus dat valt alweer een beetje mooi. De dames stappen in het perk. Fokiel Bakker achterin. Riks Blanke voorin. En die weten dat de keerts in principe te passeren is. En dus moet er wat betocht worden. Terug Brit Joustra aan de orenkant. Die hier kleer zit voor haar opslag. Wit ze de keerts te houden, dan is de zaak precies op de helte en volslijn in liekwicht. Brit Joustra. Brengt de bal achterin. En dan kan verkeerd worden. Ja, ik denk van de keertje. Ja, netjes. Nou, dan hebben ze dat keurig oplost. De dames uit Lollum. Maar die zorgen ervoor dat deze partij echt totaal in liekwicht is. Het is strijden eerst en gelijk. En ondertussen zien we in het andere perk dat het partuur van Louise Krol een eerste voorsprong al heeft. Ja. Zij pakt het eerste bordje 6-0. Overtuigend. Die hebben ik noteerd. Roelie Kroondijk, Corrie Kroondijk, Jenny Terpstra. Weten dat ze stevig onder de bak moeten in deze partij. Maar dat wie vooral ik wel bekend. Wij zoeken weer naar Brit Joustra. Die het opslaan had namens de Lolle mevrouw. Die komt achterin bij Fokiel Bakker. Kan retourneerd worden vanuit de boven. Ja, dat doet ze heel goed. Want die bal die gaat oer de valline. En dan is de vastsprong, zij het minimaal
2 puntjes in het voordeel van de parcours van Britt Joustra. Bal achterin, ja, die zit omheeg. En die kan dan keurig retourneerd worden. Terug Jaldo Koopmans. Prima die. En zo is er de minimale vastsprong voor het parcours van Britt Joustra. Dan komt ze weer mooi helemaal in. Met diep achterin. In deze de reis Aldwan. Ja, die kinderreis Aldwan. En dan is het Twageliek. 3 eerst een gelijk Twageliek. Ze zit werkelijk onder een touwtje deze parcours. Jalk hoort helemaal niks daar. Je kan er net een zinnig wordt van zezen welke kant dat het uitvallen zal. Dit is goed. En dan weer opslaan. Het is net oors. Weer achterin. En dan komt hij uit de kist. Nou, dan is Britt Joustra even verlost van haar opslagperikelen. Jaldo Koopmans, mooi opslaan. Namens de Lolle Mevrouwlie. Concentratie. En zij brengt de bal, nee, ik zou zeggen achterin, maar die komt voorin. Ja, en dan is hij echt wel boven. Ja. Riks Blanke pakt de punten voor Happetour. 3 eerst een gelijk, 4-12. Het wachten is op Jaldo Koopmans. Die de tijd neemt voor haar opslag. De rituelen voor een opslager binnen soms wietweidig. Achterin komt die bal. Oh, stap Fokke Hielbakker toch even onder terug. En zo mooi we er een zitbal noteren. Zijn dat dit het perspectief? Ja, die in principe net een nee, dat bal. Even smal. Nee, zeker dat niet. het helemaal onder terug weer is. 3 is een gelijk, 4 gelijk. Spannender kan het net maatje. En dan moet je weer opslaan. Jaldo Koopmans. In het perk Riks Blanke en Fokke Hielbakker. Ja. Hoe je het wenden of keren. Dit is wel een soort van slijtageslag. Hè? Dit alle genoegen terug het parcours van Annette Haan gadeslaan. Want dit kost het een protte spanning, emotie, kracht en conditie. Maar goed, wat zullen we dadelijk zien. Jaldo Koopmans springt die bal voorin. Oeh, die wordt lekker rekken. Ja, die wordt echt lekker rekken terug links Blanke. En dat betekent dat het parcours van Wieberich Bakker een 6-4 vastsprong had. 3 eerst een gelijk en 6-4. Ja, die scoort echt heerlijk door die hoeken heen. Lekker man. Ja, beide parturen hebben het wel na het zin in het perk. Want ze weten de bovenlijn allebei wel te vinden. Ja. Dus ik denk dat het partuur van
Brit het wel prettig vindt eigenlijk. Ja, nou we zullen het zien. Wiebrich Bakker die mij de keerts verdienen. En wat een stiepe on die keerts zij had, dat zal blikken. Maar die keerts is dikker nog. Dit zullen het net al lezen. Want die loopt tussen de opslaglijnen en de boppeline in. Daar komt Wiebrich Bakker met de opslag. Brengt hem achterin. Wat gaat die bal? Wat gaat die bal? Wat gaat die bal? Ja, die gaat kweer. Ja. Jaldo Koopmans. Die stapt eronder, maar kneppelt hem kweer, zo gaat ze. En dat is wat er gebeurt. En zo is de vastsprong weer van het parcours van Wiebrich Bakker. Die het eigenlijk in deze hele partij hield hij maar dat eerst voorsprong had. Het begon maar een spul vastsprong. En dan ging de bordjes om en om. Maar hield hij het parcours uit Lollen, Brit Joustra, Lisanne Venema en Jaldo Koopmans net die voorsprong te pakken krijgen. Het is vrotten en vramen om erbij te blijven. Maar die voorsprong een keer pakken, die heerlijke voorsprong, dat je even ietsje comfortabeler in de partij komt te zitten, is voorlopig nog net wijlijn voor dit parcours. Het is fjouwer om het rijden van het parcours van Wiebrich Bakker. En die mat weer opslaan. En dan komt ze maar herom in. Brengt hem achterin bij Jaldo. Jaldo kindermatig rijdt, maar dan, dat is een misterke. Riks Blanke. Die hier heel wat oors in gedachten. Als deze slag in de lucht. Het is een letterlijke slag in de lucht van Riks Blanke, de Vooringse. Onder de toer van Wiebrich Bakker. Ja, dan moet de keertsaanmerker komen. En daar wordt het blokje dan aan. En dan is Wiebrich Bakker even ontheven van de taak om op te slaan. Echt wel lekker. Dan zullen Jenny Terpstra een bal de wereld uitslaan. In die orenpartij komen we dadelijk even op waarom. We volgen eerst even deze opslagbal van Fouke Hiel Bakker. Nou, zie je opslaan, komt er een bal uit het publiek. Waarom? ja, even nu de concentratie. Even opnieuw beginnen. Fouke Hiel Bakker. Boeten. Ja, we hebben dan misschien even iets te lang tijd nodig gewoon om die bal naar het perk te brengen. Is dat binnen de eerste 12 punten weer voor het parcours van Brit Joustra, Lisanne Venema en Jaldo Koopmans. Ja, en ondertussen zien we bij Louise 6-6 aan de Telegraaf. 6-6 en dan eerst voor het parcours van Louise Krol volgens mij. Ja, en toch wel een cruciale bal, denk ik. Ja, wij zullen even zien. Want ik heb het idee dat de partij die wij dus in principe nou aan het volgen binnen. Nee, die wacht het net. Nee. Want Fouke Hiel Bakker die staat als eerste klaar om op te staan. Nou, pakken we die eerst even mooi. Bij die stand van fjouwer om het rijden voor en het skinnen 2 achter. En die bal die ploft er echt nooit. Dat is een skinnen fjouwer. Zo weer het parcours van Brit Joustra weer aardig in de race lopen in dit eerst. En dan kunnen wij zien naar Louise Krol die de bal naar het perk te brengen zal. Brengt hem achterin bij Jenny Terpstra. Die mikt hem er oerheen hier. Ja, die mikt hem er oerheen. En dat betekent dat de partij tussen Roelie Kroondiek, Corrie Kroondiek, Jenny Terpstra en Louise Krol, Jeanette Winia en Gerda Lieklema Nijholt. En Liekwicht is, het is der, eerst een gelijk. Ja, kijken wat Fouke Hiel nu doet. Ja, 2 ballen. twee ballen ernaast. Ze lijkt toch wel wat moeite te hebben, vind ik, om die bal die kant op te krijgen. Ja, dit doet ze dan wel weer goed, want dit is een zitbal, maar die is onrekker terug de Farins. Ja, nou is het goed of is het... nou, van Lisanne is het niet heel... Dit was geen moeilijke bal. Ik weet niet wat er gebeurt, maar... Nee, dat weet ik ook niet. Nee. Ze rekken het net. Nee, ze raakt hem niet. Ja, goed. Ja. Fouke Hiel moet nu nog een keer. We kunnen het nog even zien. Misschien is ze derde keer heel gelukkig, maar even zien wat ze... Nee, ja, nee, ze slaat er wat heel bij. Ja, komt een rekker de onderkant van de wand. Het is terug Karmaster en skiertje op de goed jongen dat de punten van de overkant binnen. Van deze opslag het is van Fouke Hiel Bakker. Die wordt een ander achter elkaar. Ja, dat komt weer een heel lang waarom in de richting van het perk. Zo bleef er een skieterig keertje van Oer. En Matje toch echt alweer... Ja, stevig onder de bak om de voorsprong in dit eerst te houden. Nou, de eerste keer is een hele dikke, dus dat kun je dan nog weer broeken.
Jelder Koopmans zal die bal opslaan, Matten. Even Oerlis op de boven. Even Sjen. Wand om, wand uit. Waardoor we... Of in het perk uiteraard. Nou. Ja, je hebt eigenlijk maar één opdracht. En dat hij die bal doorheen slaan. Want het is een hele dikke keert. En dus kunnen Britt Joustra en Lisanne Venema beide op de bovenplak nemen. Maar ze lieten eerst eventjes aan de orenkant het betergen als Jeanette Winia de bal naar het perk te brengen. Zodat er straks vrij opslaan wordt. En dat kan al, want hij wordt een keer slaan. En dan kan er nou opslaan weer terug Jeldo Koopmans. Fjouwer om het rij achter, Fjouwer 12 voor, een dikke keert. Je kent de size binnen Harry. En dat is net onbelangrijk in deze strijd, waar het echt om de punten gaat. Oei, Nee, is te mooi. die is te mooi. Ja, die is te mooi en hij is net twee. Ja, die is echt veel te mooi. Wat hier ze in gedachten? Wat ik hier de idee dat ze, eens goed ze opslag, als dat ze inhoudt. Als ze wil een wat. Nou Ze ja, wou wat een boogbaltje Ja. tussenin, Jan. Ja, Dat is net voor mij het idee. Dat denk ik. Al vind ik dan dat hij eigenlijk wel wat meer diepte mag hebben. Ja, dan mag hij meer diepte hebben, Ja, dan mag hij verder het perk in. Dus ja, het lijkt alsof ze iets te voorzichtig opslaat. Ja. Dat ze denkt, nou, een dikke kaats en in is winst. Dan Ja. hebben we hem wel. Maar ja, dat weten we van deze beide perken. Die staan daar graag. En Ja, die, die moet je er graag stingen. die weten de bovenlijn wel te vinden. Dus Ja. Ja. En zo is het perspectief opeens totaal oors. Want zo Weet kun je een anders. 6-2 voorsprong in handen hebben. Wordt het fjouwer gelijk in Leute, dat skieterige keertje. Dat verdienen we maar door Britt Joustra. En die moet dan risico nemen. En dan wordt het een 6 voor de orenkant. Ja. Dan kantelt het op zo'n slagje toch totaal in zijn eerste. Ja, en dat zagen we bij de partij hiervoor ook een keer zo'n moment. Het zijn echt cruciale Ja. ballen. Hè? Dus dan is het ook altijd overweging wie slaat welke kaats op. Ik weet niet in hoeverre daarmee gewisseld wordt of over gesproken wordt. Maar ja, dit zijn van die... Ja, daar kun je wel het kostje eerst. Of in dit geval is het... Hier stek de wat snellere bal van Britt Joustra Ja. kiezen kennen voor zo'n boogbaltje van Jeldo Koopmans. En dan Ja. pakt ze een 6-2 voorsprong. Dat zoek kennen. En is het aanhaken of afhaken? Ja. Want nu hebben ze de 6 tegen. Ja, dat is fjouwer om het rij, zo is fjouwer. En dan kom je toch ze staan gewoon in de fase van de partij dat de punten ongelooflijk duur worden. Britt Joustra. Achterin, nee, het pakt door de Riks Blanke. Ja. Voorin, ja, eroverheen. Ja, dan is fjouwer 4 met rijden. Ja, het lijkt toch alsof de opslager niet voldoende kracht of snelheid meer in die bal kan krijgen. Want ook dit lijkt alsof ze hem toch wat meer tussenin achterin wil. Maar Ja, je ziet dat hij voorin komt er net, hè? Nee, hij Hij- komt er niet en dat zagen we net ook al. Dus ja, wat is dat? Is het spanning? Is het vermoeidheid? Je noemde het net al, het is een slijtageslag. Het Ja. duurt lang. Het zijn volle eersten. Hè? Dus eigenlijk ook Ja. 6-6, 6-4. Ja. Dus zeg het maar, wat is het? Ja. Maar het zijn net jonge meisjes. Jonge famkes. En wij hebben er maar een allemachtig... Ze bent er net al trouwens. We zullen er maar een allemachtig soort plezier naar. Want het is toch een beetje het smaakmakende parcours van deze Fralies PC. Goed, Ja. deze komt wel 4 Die achterin. komt wel wat verder. Ik ken Fokiel Bakker nog wel aardig rijtje Ja. trouwens. En die verdient Ja. achter het kleedje. Ja, er komt een lach op het gezicht. Jij krijgt die lach niet meer van mijn gezicht. Dat is ongeveer het badje wat ze uitstralen. Hij is wel lekker hoor. Hij komt zijn kinderen echt goed onderkomen. Het is Het niet sterk genoeg eigenlijk. Hè? Hij is precies. Hij zou nog even wat Ja. even terugdrukken matten. Zodat Ja. er wat minder vat op krijgt daarachterin. Maar dat vind ik bij beide partijen hoor. Bij beide parturen in dit geval. Daar hebben ze allebei wel moeite mee om voorbij die 6-7 meter te komen. Gert-Anne van der Bos, zeggen wij. Sil net keert ze op de sneur van Bitgem, denk ik. Want er zijn weer wat probleempjes met de voet. Maar de Van IJsma-partij komen de snijs jullie absoluut net om voorbij gaan zitten. Ja, zit hij hier als toeschouwer of heeft hij een andere rol? Mij is even net bekend of hij dat hij coach is. Hij is de coach van Jenny. Ja, en dat is toch ook wel opmerkelijk. Gert-Anne zelf kaatser, dus Ja, zal het niet heel vaak kunnen doen. Dus is het een gelegenheidscoach of ja.
Leuke vraag. Leuke vraag. We zullen Simone op onderzoek iets sturen. Nou, Mooi Marit. Ja, daar vindt even een trekplak die het in het vadio van Gerda Lieklema en Nijholt beslikken wordt. Het is de eerste gelijk in fjouwer gelijk trouwens in die partij. Hier is het 4 met treien in 2 gelijk. En kan het perk Riksplanken, Volken, Jelbakker hebben weer opmaatje. Maar die hoeven helemaal niks te doen, want deze bal die zwaait eruit. En zo heb ik het idee, Fenna, dat deze partij toch een beetje als de wereldberoemde nachtkaars is. En dat is toch opmerkelijk, hè? Want zo zitten we er nog volop in. Ja. 3 eerst tegelijk, aan elkaar gewaagd, elk puntje telt. Ja, dan is het toch een cruciaal eerst met die dikke en kleine kaats die ze, die dikke kaats toch gek weggeven. En ja, nu sta je eigenlijk, ga je richting einde partij. Ja. En dan hebben we het over een paar minuten, volgens mij. Ja, precies. Het gaat heel vlug dan ineens. Dat heeft mij van alles te maken. We hebben die zaken beneemd. Maar het lijkt er nou toch op dat het betoel van Wiebrich Bakker trots Thomasil mij de hele finale. Hoewel, Ja, deze is zeg mooi. nooit. Ja, Dit nou is dan zet ze toch even... Maar dit is het. Hè? Ja, ja. Hier zit risico in. Je komt ook op een punt dat je denkt van ja, nou heb ik eigenlijk net zo volle meer te verliezen. Laat ik het maar bezieken. Maar dit neemt ze maar risico. Die drukt aardig terug. Ja, En dan, dit is een goede bal. Ja. En wat maakt nou dat het nu wel lukt? En ik denk dat het hiervoor wel geprobeerd heeft, maar dat het niet lukte. Ja, wat maakt nou dat het zo is? Ja, dan laten we erop houden dat Brit Jouwstra vooral ook maar een mens is. Zo is het. Ja. Mooi werk. En 6-6 weer aan de andere kant. Dus 6-6 aan de andere kant. Eerst een gelijk, zo gelijk. Maar we zorgen eerst naar deze partij. Brit Jouwstra onder de opslag. Brengt die bal. Weer probeert het weer. Niet ver genoeg. Maar dan heb ik het idee dat Volker Hielbakker er wel vrij makkelijk onder stappen kan. Dat kunnen ze dus echt. Ja, en dan is het Sois Fjouwer. 4 voor mijn treien, Sois Fjouwer. En dan zat dat een keertje het op de deur. Ik zag even naar Louise Krol die de bal naar het perk brengt. Ja. Daar is Jeannette Winia die er verzorgen dat op eerste gelijk en Sois gelijk maar een retourslag het botje naar Happen toe gaat. Het betoel van Louise Krol staat voor met 2 omheen. Maar spul om het eerst zijn Roelie Kroonrijk, Corrie Kroonrijk en Jenny Terpstra, inclusief de coach Gert-Anne van der Bos. En wij volgen de opslag weer van de Famkes uit Lollum. Komt die bal? Zit erin? Ja, zit erin. Hè? Ja, laat hem maar vallen. Toch zo. Sorry, dat ik nooit steeds het zoveel kleer wezen. Het is wel keersen, hè? Het is wel keersen. Even zien wat is de bal precies docht. Even zien, die draait wat naar boeten inderdaad. Dan denk ik, ja, nee, laat maar vallen. Is dat toch wel heel ruim in, hè? Een rom in hier. Ja. 4 voor mijn treien, 6 gelijk. Pak je het bordje, je krijgt naar je energie. Let op. Doe je weer mee? Dat is weer mooi, hè? Maar ik zoek even naar de gezichten die toch echt tekenen van vermoeidheid beginnen te vertonen. En ik zei het al, het betoel van Annette Haas zocht dit werkelijk mooi genoegen onder deze slijtageslag. Wij zoeken naar Brit Jouwstra. 4 met rijden, side gelijk, achterin. Ja, hij zit erin, ja, dit is prachtig opslagwerk. Dit is werkelijk prachtig opslagwerk. Daar werd je denken, ze hebben het uiteindelijk krijgt al hier eventjes net meer. Dan flikt ze dit 2 keer in dit eerst op die staan. Ja, bewonderenswaardig mooi, want er zit best wel risico in. Nou, lid ze trouwens, maar ik zei ze, Fokielbakken erachter in een aardig katje vallen. Ja? Ja, en toch snap ik het wel, want het lukt haar eigenlijk niet om ze echt die kant op. Nee. Dus, en doe het dan maar op 6-6. Nou, ik vind het chapeau, zou ik zeggen, voor de opslagster Brit Jouwstra. Die te verzorgen dat de partij nog net in is en dat de spanning hier toch weer volop onwijzig is in deze partij. Ja, leuk, want het lijkt toch een beetje als een nachtkaarsje. Ja, maar dat gaat hij nou even net. Maar we zullen zien, het zit weer vlak bij elkaar. 4 mevrouw wordt voor het betoer van Wiebrich Bakker. En waar beziekert ze dat achterin? En die bal die valt als een... Ja, die valt als een Ja, en ik weet niet als een goed deer wat een er... mos delzoek. Ja, ik weet niet goed wat er gebeurt. Want zo'n bal hoef je in principe nooit onderhands te slaan. Het is onderkomen toch? Hè? Ja, hij heeft hoogte. Hij heeft niet heel veel snelheid. Even zien wat hij doet. Nee, daar zit die snel niet in. Dus ze stapt eigenlijk net. Hè? Nee, ze schat hem verkeerd in, lijkt het wel. Dus ze denkt dat hij verder komt. En ineens komt ze erachter dat hij veel minder snelheid heeft dan gedacht. Wij zoeken nou een one-woman show van Brit Jouwstra. Ja. Die is heel lang een opslag al. Tot genoegen, maar ik zei ze, want ze doet dat voortreffelijk.
En dan op die leeftijd nog in de Famkes-categorie acterend. En dan hier 3 debutanten uit Lollum. Sa keert ze op de vrouwelijke PC. Nou ja, ik vind het echt meer dan fantastisch. 4 met jou erachter, ze kennen het wel voor. En we gaan door met Britt Joustra. Concentratie. Onder afslag. Komt die bal. Ja, die is wat strakker. En die laat er ik nog eens trouwens. Ja. Twaggelijk. Ja. Het kan net altijd merken wezen. En de spanning neemt natuurlijk nog per slag. Och, zeg even naar dat gebaar. Even dat zwit, even dat shirtje in de molen. Ja, maar ook wel van Iser in stiel wezen. Ze staan er om dit vol te houden. Maar ze bloot maar om die opslag. Ze bloot maar om die opslag. Ze maakt weer Britt Joustra versus Rikst Blanke en Fouke Jil Bakker in het perk. Wat is dit? Even de concentratie kwijt, want er rolt een bal het veld in. Kind terug. Ja, concentreer. En daar komt ze, maar heron in. En dan is hij voorin. Ja. Rikst Blanke die hier wat in gedachten heeft. Ja. Die denkt, dat ik nou een klap jou. Ja. Dan is het een dubbelteller. Ja, toch nog even kijken. Ik denk Even dat de Sjen. Hij zwaait al iets voor het, hè? Ja, hij draait iets voor haar weg. Zwenkt iets naar rechts. Ze heeft een stapje te kort. Ik denk dat ze misschien nog wel iets te gretig was. Ja, het is, de wereld ziet er weer heel anders uit. Ja. 4-4-2 voorsprong nu voor het partuur van Britt. Ja. Dus ja, misschien gaan we toch wel af op die 5 eerste gelijk. Past wel bij deze partij. Het past bij deze partij, absoluut. Het past bij deze partij. En het publiek zit er echt geboeid nooit te zien. Want die zeggen wat deze jonge famkes hier presteren, dat ontgeert het keerspubliek net. Dan komt Britt weer maar heropslag. Dan ben ik nou maar achterin. Die wordt aardig rekken, maar die kan waarom slaan worden, denk ik. Nou, dat hier kan. Maar dat gebeurt dan uiteindelijk net. En dan is het een hele dikke keert. Een paar metertjes var de boppeline. Ergens jerk in mijn heren een enorme zucht van opluchting. Ja. Bij Britt Joustra. Ik heb ze niet geteld. Ik ben er even ik maak even niks van. Heerlijk is dat. Jeldo Koopmans, die was nou. Tja. Nou, shake hands and there we go. Jeldo Koopmans. Zijn Rikst Blanke en Fouke Jil Bakker. Die echt even shake hands door daar in het perk. Even een koor oppeppen, even moed in praten. Het kan alle kanten op in de keertjes witte dat. 4 met Fjouwer voor het petoel Wiebrich Bakker. Fjouwer 2 voor het petoel van Britt Joustra. En de opslagger van Tjinst in dit keer Jeldo Koopmans. En de andere partij bleef even wachten. Daar komt Jeldo, maar heroin brengt hem achterin. Die kan aardig lekker worden. Ja, die is weg, hè? Ja, die is weg, ja. Prima. Mooie bal van Fouke Jil Bakker achteruit dat perkwaai. Rekkert ze die bal vliegend. En daarmee is de stand in punten gelijk. Fjouwer. Ja, en ondertussen zien we bij de andere partij weer evenwicht. Ja, 2 is spulling gelijk. gelijk. Ja, de toer van Roelie Kroondijk komt op Liekers hichten, maar dat van Louise Krol. En wij sjoggen naar Jeldo Koopmans. En wij sjoggen naar Fouke Jil Bakker. Die weet dat ze hem achterin best volgens weg krijgen kennen. We zullen het zien, want daar komt Jeldo maar heron in. En die brengt hem inderdaad achterin. Bal plofferdel. Komt ze net echt heel lekker onder, maar krijgt hem dan toch nog heel behoorlijk in het napje. Ja. En dan lezen er toch 2 hele dikke keersen van. Ja, maar goed. Ik doe geen voorspelling. We zagen net, Fouke Jil had best wel even moeite aan de opslag. Dus... Ja. Dat is weer. Nou ja. Wij moeten dat zien. Het kan alle kanten op. Ja, het kan alle kanten op. Ja. De eerste keer die looit, een meter of 3 of 4 voor de boppen. Dat is echt een hele dikke. Ja, die 2 die looit iets achter het opslagvak. Dus wat dat betreft had het betoer van Wiebrich Bakker. Maar die mooi de 2 opslaan. Of doet ze de eerste? Eens even zien wat er gebeurt. Want eerst jij niet terfstreven opslaan in het orenperk. Zak in dek. Ja, zak in dek. Nou, die krijgt een boppenslag alweer. Nee, het is Wiebrich Bakker die het opslacht. Wiebrich, ja.
Ja, toch even een wisseling een keer. Ja. Hoeveel die, ja, dit is de dikste keert. Dit is kiezen voor de size pakken, hè? Dat vind ik een hele juiste beslissing. Ook. Ja, ken ik het maar niet de weten. eerste 6 pakken en Ja. dan van daaruit weer verder. Ja. Kijken of het lukt. Hij drukt Ja, aardig erop. lukt. Ja, dat lukt. Dit is Ja. een Netjes. tactisch uitstekende set om dit zat te doen. Want zij had wel dat vernien in die opslag. Ja, ze heeft iets meer controle. Wat we net al zeiden, Fokiel had wel wat moeite. Ja. Het is al een poosje geleden dat ze een bal heeft opgeslagen. Maar Ja. En nou had ze en de stiepe van een size fjouwer vastsprong en de stiepe van een dikke keert. absoluut. Dus het Tactisch is uitstekend keert. Ja, ze wordt ook gecoacht, zie ik. Dus het zal, soms komt het vanuit de meiden zelf. Maar ik denk dat in dit geval Oh, de coach hier gesteld Ja, dat denk ik. Ja. Nou, we zullen het zien. Want nou met Fokiel Bakker zien om de keerts te behouden en daarmee de partij te winnen. Want het is wel 4 met fjouwer in size fjouwer. Ja. De Lollemer-famkes staan weer op de deur. Maar ze zijn al eens een keer herrezen, dus je weet het maar nooit. Fokiel Bakker op die staan met die hele dikke keerts achter de hand. Zie wat ze doet. Wat doet die bal? Die miegelt naar het perk dat het is Hansie ervoor clear is. Ja. Ik zou zeggen, als ik publiek weer, ik zou klappen ek voor, en dat kist het applaus jaren. Ik zeker klappen voor de verliezers. Britt Joustra, Lisanne Venema, Jeldo Koopmans. De famkes uit Lollem, die het al succesvol winnen op de Famkesbond. Keert ze hier een prachtige tweede omloop. Maar Wiebrich Bakker, Riks Blanke en Fokiel Bakker, die hebben de kop erbij houden. En wij een geweldige tactische vondst in het laatste eerst. Weten zij de partij naar het tatteloeken. En daarmee pakken zij een hele finale plak. En dat zullen ze dadelijk in de kriet brengen. Het zijn Annette de Haan, Jessica Terpstra en Manon Scheefstra. En ik zei het al, die zullen er wel eens heel gelukkig mee wijzen kunnen. Dat deze slijtageslag plakvoen had. Want ja, het is een langdurige kwestie worden uiteindelijk. Die dan uiteindelijk beslist is in het voordeel van de parcours. Wiebrich Bakker. Dan hebben we het even online dus. Maar de coach nog. De trainingsjack is weer ophellen. Ja, het is succes voor het parcours van Wiebrich Bakker. Die toch in de hele finale zit. Dit is sowieso dus mijn prijs. Dit viel te verlitten zullen. En dat geldt nog net voor de famkes uit Lollen. Maar zo de schijn mij niet bedriegen willen. Dan zou ik zeggen, die kansen komen nog wel. Dat komt nog wel. Ja, Zo is dat. ze hebben natuurlijk een prachtige eerste omloop gekaatst. En ook in deze omloop absoluut kansen. Ja, wij zullen zien of wij de Famkes eventjes zonder microfoon krijgen bij Simone. En dat slagje. Britt Joustra, Lisanne Venema, Jeldo Koopmans. Sarine hier bij u langs. Ik stel voor verder dat wij een lietsbogingje maken voor het prachtige keertje van deze Famkes. Die het nou onderwijs binnen naar de microfoon van Simone Scheffer. En dan zullen ze haar verhaal doen. Het verhaal van een bijzondere PC van Treije Famkes die het nou kleerst in bij Simone. En die het een beetje teleurstelt, misschien ik wil het spul op groen gooien. Frali, ja, wat een bijzondere partij wie dit al. Want je hier nog kansen. Ja, nou ja, we zijn al blij dat we hier sowieso in de tweede omloop stoen. En nou ja, we hebben ons Kroep even wat dichterbij me trouwens. Je mag net zoals Kruten wezen. Je bent heel goed keert. Ja, hartstikke leuk met Strijnkeerst. En ja, ik denk dat wij gewoon tevreden mooi wezen. Oh, dit klinkt toch net als heel teleursteld. Ja, ik ben wel heel teleurgesteld, ja. Ik denk dat wij makkelijk de halve finale in principe hier heel kunnen. In dit grove geweld van de grote vrouwen. Ja, hier mee woont, denk ik. Ja. En waar? Want je moest niet altijd wel bijkomen, steeds maar in deze partij. De kanteling ziet er nog even in. Ik dacht, nou komen ze toch nog. Ja, op het begin starten we wat sloom en daarna toen ging het wel. En nou ja, ik kies zelf ook een paar opslag missen, zodat die wel wat... Maar er moest dus nogal wat opslaan. Ja, ik weet net van mijn hek wel haast wel eerst een opslaan of zo. Maar ik ben wel tevreden. Wel, maar ja, jammer van het tweede omloop. Doop is net tevreden. Ik zeg het ik echt hoor die. Maar kist ik gruts wezen? Je hebt nog zandtakkomst. Ja, ik denk dat nou een paar dagen dat het dan wel tevreden is, maar het is nou nog één balen. Het is nou nog even balen voor die. Ja, absoluut. Ja, je wilt derde prijs, je misschien in zitten. Nou ja, het ziet er even net in. Het hier ik oorskin, maar wie het krijgt net.
Nee, nou ja, ik vind het hartstikke leuk dat ik hier maar deze 2 famkes maar steen al op zo'n leeftijd. En ik denk dat wij als parcours hartstikke trots mogen zijn dat wij hier sowieso de 12 omloop hellen. Zij is het, geniet je er toch van. Dankjewel. Nou, dit is het jonge famkes parcours dat je toch in het grove geweld van de vrouwen heel goed steende bleun. Er zit nog grif een hele mooie toekomst in, denk ik, Geert en Venna. Ja, dat denken wij eerlijk zijn. Maar ik weet wel, als je sporter binnen en een keer nog zo jong wezen, als je het gevoel hebben van verdikken met we hier er toch misschien wel meer uit herkennen, dan is dat gevoel wat eerst overheerst. En dat is de prima instelling van een sportvrouw. Achterna zullen ze in Sahirdelik wel denken van we hebben toch wel misschien een hele bijzondere partij keerst. We hebben het publiek op het puntje van de stoel gekregen. We hebben gepresteerd naar het beste kunnen. En dan komt het besef en wat hebben we nog een lange tijd om echt succes te hebben. Dat gezegd hebbende kennen wij ons jochtje op Roelie Kroondijk. Die op Spullengeliek en Sais Fjouwer de bal naar het perk brengt. Dat voor indocht bij Jeannette Winia. En daarmee, het is echt weer een 312 voorsprong pakt. Ja, dit is echt een heel leuk. We hebben natuurlijk nu net wat zijdelings kunnen volgen. Maar we zagen natuurlijk aan de standen al een paar keer 6-6 dat ze aan elkaar gewaagd zijn. En dit is eigenlijk het eerste... het vuurwerk kaatsen. Ja. Dat we nu een beetje gaan zien. Dan ga je nou het powerkeertsen, zal ik maar zeggen. Ja, powerkeertsen, want dat is wat we nou zitten te zien. Het is de partij tussen de nummers 10 en Alve. Bij een list van 12 partoeren weet je dat dit gaat om de premie of neert. Een finale plak of neert. En het is 3-2 in het vadio van Roelie Kroondijk. Corrie Kroondijk en Jenny Terpstra zijn de grote favorieten. Louise Krol, Jeannette Winia en Gerde Liekelema aan Nijholt. Die natuurlijk nog volle meer belangen heeft als al die oren bij oerwinning op deze partij. Want dan voegt ze haar in een rietje. Werd mijn boervrouw Eck als eerste het genoegen smaaitje mocht om dat in ontvangst te nemen. Namens de Wimpel. Dan heb je fjouwer klassiekers op je namenskreunen. En dan ben je tot de hele grutten. En ik zeg dat maar eventjes best bij best, omdat ik dat wel vind. Trouwens, dat moet ik toch wel even weten. Want dan Helles neffens mij in 2008 al dat klaverlijke fjouwer, dat wimpelke. Maar die herst in 2010 pas kregen. Ja, dat duurde even. Want het was nog niet. Hier is dus de prijs eerst en toen is de prijs uitgevonden eigenlijk. Ja, maar het zei ze. Ja, leuk toch? Ja, dat is toch fantastisch, ja. Hij heeft al wat omzwervingen gemaakt en hij moet wel weer wat gepoetst worden. Maar inmiddels heeft hij een mooi plekje in de kamer. Dat zoek ik zeggen, Venno. Want jouw die prijs, ik snap dat je niet al die bekertjes is op het bewaren, maar bezet die op een goede plak bij die tussen. Ja. Oké, dan kunnen we weer omkeren naar dat wat de actualiteit is. 3-2 in het voordeel van het parcours van Roelie Kroondijk. Skinnefjouwer in het voordeel van het parcours van Louise Krol. En het is Roelie Kroondijk die de bal opslaan had. En die komt er voorin bij Jeannette Winia. Wordt even een beetje slordig keert, of eigenlijk net keert. Terug Jenny Terpstra en dan komt der de keert te lezen. Ja, en wat wel opvallend is, want niet Jeannette slaat deze bal uit, maar Gerde. Dus ze hebben al een wissel gemaakt. Een wisselpak. Ja. Ik zie even naar wat oors te zijn, even naar wat naam. Maar het zal dat deze, wel, ze gaat nou weer om in de voorin. Het gaat nu wel weer terug, dus we hebben het natuurlijk niet helemaal goed kunnen volgen. Dus... Wij pakken het op. Dit is de andere Kroondijk. Corrie. Nee, dit is Jenny. Dit is maar we hier in de beeld van Corrie. Ja. En Jenny slaagt op. Jenny slaat op. Ja, dus en Jeannette slaagt uit. Zo is het. En die slaagt boven. Ja. Ik heb het idee dat wij weer op dezelfde golflengte zitten verder. Weer. Dat is helemaal goed, Famke. Mooi man. Nou, dan is het Samas kinderswijs, hè? Dat is natuurlijk wel weer vrij makkelijk. Ja. Oké. Dat betekent dat die keerts die ik in beschreven heb, slaan terug Jeannette Winia. Even een beetje net keert terug Jenny Terpstra. Niet nou verdienen worden, maar terug de opslager van het parcours, Louise Krol. Ze had perkspeelder West, ze is opslager geworden. Ja, en ze heeft al wel vaker de switch gemaakt. Ja. Zij won de PC als opslager, volgens mij. Alweer een poosje geleden. Vorig jaar stond ze nog als voorin. Ze sloeg ze eigenlijk helemaal niet op. Nee. En nou doet ze verbest. Brengt de bal in voorin. Die kan nog aardig retourneerd worden. Terug Liekelema en Nijholt. Ja, dat doet ze toch wel heel goed. Want die willen wel aardig rekken trouwens. Hè, die bal terug Corrie Kroondijk. Er zit wel gang in. Maar dan is het onderhoors een prima retourslag van Gerde Liekelema aan Nijholt. Ze komt van het Heiderskip. Ze weer lid van de Pripper. Ze keert snel van Makkem. En dit doet ze prachtig. Onderhoors een snoepdoek erbij. Ja, en dan wie er nog kans. Hè? Ja. Nou, wie er nog kans. Ja. Voor Corrie Kroondijk, maar die pakt ze net.
Hetgeen betekent dat wij hier op de helft van de partij zitten in de zaak. Hier in Liekwicht is. Het is strijden eerst in de league. En dit is Louise Krol. Uit Rinsum eerst Sint-Wurg. Vroeger van Ier. Ja. Mooi baltje tussenin. Kinderkrek pakt weer het Jenny Terpstra. En dat werd een keertje. Ja, het is toch, hoe maar we het zeggen, een beetje wel de favoriet in een geduchte outsider. Hè? Zo maar we het toch wel zeggen. Hè? Ja. Ja, en dat blijkt ook wel uit de stand. En hoe de wedstrijd tot nu toe verloopt met toch een aantal spannende eerste. Ja, absoluut. En Jeanette Winia, die kleert dit voor de opslag, de vermeeste opslag. Daar komt de bal voorin bij Corrie Kroondijk. Die haalt de bovennet. En dan kan Gerda Lieklema-Nijholt op een nij retourneren. De keers komt een meter of 12 achter de middenlijn te lezen. Best een behoorlijke keers. Dus Kipper Ruilie. Het is 5 minuten nog jou of jou dan. Als je hem krijgt inschakelen op de televisie. Dan je zit te zien naar de strijd om de premie of niet op de Frolies PC, de 48e editie. De winnaar van deze partij staat in de finale. Hij gaat tussen Roelie Kroondijk, Corrie Kroondijk en Jenny Terpstra. En Louise Krol, Jeanette Winia en Gerda Lieklema-Nijholt. In de stand is volslaan in Liekwicht. Maar er komt no verhoring in als Jenny Terpstra de bal naar het perk brengt. Hem helemaal achterin gooit naar Gerda Lieklema-Nijholt. En die kan de keers net passeren, want daar staat Roelie Kroondijk met 2 handjes te keren. En dus binnen de eerste punten in het Sande eerst van het parcours van Kroondijk. Ja, dat is balen. Ja, ze baalt er behoorlijk van. En snap ik, het is een kleine kaart. Dus die wil je gewoon pakken. Ja. Nou, maar weer concentreren. 14 eerste prijzen was in dit seizoen al. Gerda Lieklema-Nijholt. De wenning in het Heidenskip is werkelijk volslijn bedolven onder Kroonsen. En nou moet er opslaan bij het Roelie Kroondijk. Die brengt die bal mooi tussenin. Ja, heel best. Ja. Dat is een heel best opslagwerk, hè. Heel best opslagwerk van Roelie Kroondijk. Woesh, even door de heup. Lekker. Ja. Precies tussenin. Ja. Heerlijk, hoor. Het binnen wel famkes, hè? De Kroondijkjes. Het is toch ook wel een prachtig gezicht om die keersen te zien. Ja, en het verbaast me eigenlijk hoe lang ze alweer meedoen. Ja. Want ze zijn altijd wat onzichtbaar en tegelijkertijd als je ze ziet kaatsen. Roelie is zonder PC al. Ja. Corrie de 5e PC al. Jenny de 9e PC al. Ja, dus het zijn ook geen groentjes. Ze lopen ook al even mee. Maar ja. We hebben ze nog niet echt zien. Ze hebben nog niet... Nee, ze hebben nog niks achter hun namen staan. Dat bedoel ik. Ze hebben wel eens legendarische partijen keerst op deze PC trouwens. Toen hier ze de kans hebben ze wat ik op de knibbels. Nou doen ze weg goed mooi. Maar voorlopig hebben ze 4 puntjes voorsprong. Je gunt het ze wel. Dat is een beetje wat ik bedoel te zeggen. Hè. Ze zitten altijd wat in het grijze gebied. Ja, precies. Ze doen wel mee. Af en toe hoor je weer wat van ze en dan... maar we zien het nog niet terug in de lijst. Ze hebben best wel een aardig seizoen met 2 eerste prijzen en 2 tweede prijzen. Maar grote prijs als we het hebben over de PC. Juist, die ontbreekt. Wel, de palmares achterin naar Gerda Lieklema-Nijholt. Wat doet die? Ja, die staat boven. Tink om die peelvanken. Corrie Kroondijk, gast in een kweerpeel, hoor. Maar deze keer ze net pakken. Ja, dit houdt eventjes wat lucht. Ja, kom op, zo zei ze. Ja, er zit wel spanning in dat partuur, valt mij op, hoor. Maar dan wist het zelf. En dan wist zelf ook een paar keer echt favoriet was. Dan wist dat de druk oors is als het in de underdog-positie zit. Ja, sowieso die underdog-positie is, dat is anders kaatsen. Ik mocht altijd in de favoriete partuur zitten. Ja. Dus ik ken dat gevoel wat minder goed. Maar ik benoemde het van de week ook nog even tegen iemand. Ik hoorde een aantal ook van de favoriete partuur zeggen... We willen vooral gaan genieten. Ja, daar geloof ik niet zo in. Het genieten komt pas achteraf. Want je hebt vandaag maar 1 missie. En dat is gewoon zorgen dat je doet wat je... Ja. Als je het hele seizoen veel wint, vaak met de prijs naar huis gaat... dan wil je dat op de PC ook. Want als je PC kan je seizoen maken en breken. Want zo is het. Ja, en dat genieten komt inderdaad... Dat genieten komt pas als het gelukt is. En ik denk dat we dat bij deze dames ook heel erg zien. Ze genieten wel van een mooie slag, maar het versier is gelijk weer op de volgende bal. Ja. Want dat genieten heb je niet zoveel aan. Je moet zorgen dat je... Je moet winnen. Ja, de klus klaren.
Winnen, zei Jillet Anema bij zijn reetreders van zijn ploeg. Winnen. En dat is wat Louise Krol natuurlijk ook wel ongelooflijk in haar het en uitstrielt. Hè? Ja, en dat vind ik dus bij al deze 3 meiden. Ja, ja, deze keer kan net passeerd worden door Corrie Kroondijk. Zodat dat... ja, is toch wel een kans hoor. Ja, volledig liekwicht nou, veel liek. En dan ga je nog een dikke keers achter de hand. Zo keers dan eerst toch echt weer kantelt. Hè? Je bent er nooit eerder als uit het bordje binnen hadden. Jeanette Winia. Op erboven. Clear voor de opslag. Jenny Terpstra. Concentratie bij Jeanette Winia. Brengt die bal voorin. Ja, is te mooi. Ja, die is te mooi hoor. Corrie Kroondijk. Lekker eronder. Ja. Hele dikke keers, maar hij is te mooi. Ja, hij is te voorzichtig. We zoeken hem nog een keer waarom. Even zien, maar ik denk dat hij precies op hecht is. Ja, je ziet eigenlijk dat ze inhoudt. Zeg eens, pap. Ja, dus links. te voorzichtig. Lekker linkerhandje eronder, heerlijk. Ja. Ik vind het wel een stoer gezicht. Astronautenbril erbij. Oké, daar komt Louise Krol weer. Die rekkert ze weg goed trouwens. Maar die keer retourneerd worden door Gerda Liekelma en Nijholt. En nog eens een keer retourneerd worden. En dan keer terug Louise Krol. Nou, Leuteren toch een keertje. Nou, Middelien. Ja, Middeline. Tja. Ja, best. Ja, best. Pakt ze goed hoor. En dit is ook heel mooi. Goed, ja, hoor. dit is eigenlijk... Daar komt ze aardig onder. Hier zit ze goed bij, wel grappig hè. Jenny als achterin zit die deze bal pakt. Goed, maar die goed naar voren te komt toch. Is echt een risico trouwens dat je dat doet. Maar nou, staat wel in de gaten. Die komt niet deze koer nooit heen waarom. Nee. Hè? Keurig die in. Trij is een gelijk zoals fjouwer. Wij zitten in 2 prachtige partijen op de Fraulies PC. Dat moeten we constateren, maar in protespanning en keert ze om de punten. Daar komt Roelie Kroondijk, maar herorin. Voorin bij Gerda Liekelma en Nijholt. Ja, eventjes omwisselt in het perk. Hè. Even om. Ek weer tactisch uitermate goed gedaan. En dan pakt ze hem ek. En dat is haar kwaliteit vanzelfs. Want dan wit ze actische pak. Dan hebben we kans op het eerst. Trij is een gelijk, size gelijk. Ah, ze komt er wel lekker onder trouwens. Ja, jongen, dat je dan op een knibbel die bal toch naar boven hongens pakken kan. Hè? Dat is knap. Nou, ik zie iets van die bril in die vliegtuig. Ja. Dat is ook wel wat. Ja, ze doet zichzelf ook pijn. Ja. Kramp. Pijn. Wat is het? Lies. Nee. Weet ik. Nou. Oei. Dit docht even ergens zeer. Ja, en dat doet ook zeer omdat je hem niet hebt. Ja, zeker. Dat maakt de pijn even extra. Ja, want het is 6 en een redelijke kaats. Ja. Trij is een gelijk in een keert ter hichte van de middelline. En de opslager die het eerst aan beurt is, Roelie Kroondijk. Dit is Jeanette Winia. En die zit achterin. En die krijgt de bal echt, maar die liet hem vallen. Oh, op touw. Ja. En die is boeten. Ja, hij is boeten. Oh, jongens. Ja, de karmaster is onverbiddelijk en dagelijk gedecideerd en terecht. En daarmee pakt het parcours van Louise Krol de fjouwer om het rij vast. Maar we zullen zien dat we hem in de finale nog even, of in de herhaling nog even goed beschenken. Hij is wel met risico opslaan trouwens, hè? Ja, eigenlijk doet ze het perfect. Ja. Want Jeanette kon deze echt niet. Echt net. In de opluchting is ik mooi bakken van haar gezicht door te scheppen. Ja, absoluut. Want dit is een uitermate tricky verhaal. Ja, zal uit, dat is Gert-Anne van der Bos. Dit met leden ogen onsjocht. Maar als opslager, als geen oor weet, goed zakkenbal soms vallen kunnen. Ja. Maar cruciaal is het wel. Want, Jouw om het rij achter voor Roelie Kroondijk. Weer opslaan. Gewoon weer opslaan. Voorin naar Gerda Liekelma en Nijholt. Bal is kweer. Eerste punten binnen voor het parcours van Kroondijk. Goed herstel. Prima. De wisseling in het perk liet het mij structureel te wezen. Ja. Nou ja, Jeanette is ook achterin geweest. Ja, natuurlijk. Dat is geen enkel probleem. Daar komt Roelie Kroondijk. Weer voorin bij Gerda. Ja, Gerda die laat in het hoekje. Daar is de wenige mensen.
jou is het toch echt wel weer een sterk signaal af, is het net? Ja, we hebben natuurlijk het begin van de wedstrijd wat gemist. Dus dat heb ik niet heel goed. Ik kan er niet zo heel veel van zeggen. Maar ja, je ziet wel dat Gerda, die hoef je niet... Die hoeft niet onder te fieteren. Nee. Nee, dat is duidelijk. Ook hoe ze door het veld rent. Ja. Het is, Ja, dat is mooi hoor. Rudy Kroondijk werd. Mooi de opslag. Oh, dat is een misser. Ja. Nou komen we in een uitermate tricky fase voor het parcours van Kroondijk. Maar we constateren. Ja, dit voelt niet lekker. Je hebt 6-4 voorsprong Kaats midlijn. Ja. Nou ja, dan voel je die 4 eerste. Voel je... Ja. Is weer wisselt in Die voel je al. Dus Ja. nou, dat Jeanette Ja, maar dat hangt dus af van de opslagen. Dus bij Jenny gaan ze wel weer zo om. Ja. Dat is te mooi. Nou ja, ze maken er een uitermate goede keers van, Jeanette Winia. Ja, nou, ze staat bijna met het verkeerde been voor. Dus Ja, dat ze is stiet eigenlijk helemaal verkeerd. Hè? Ja. Het was niet een gekke bal, maar ze staat niet helemaal lekker. Nou ja, nu mag... Zeg, even zien, assisteert. Ja, hier is Ja, nee, bijna dus zo hebben we dat net leerd. Nee, dus even een inschatting. Ja. Nou ja, prima keert. Prima kaart. Fjouwer om het rijden, fjouwer 2 in het vadiel van het parcours. Louise Krol. En kijken wat Roelie... of ze er weer wat overheen is. Ja. Gaan kijken. Ja, best op. Best op, ja. Prima opslagbal. Ja, het blokje moet er nog wel even bij. Ja, daar maar. Ja, is goed. Flutkeerts. Ja, een dikke en een kleine. Ja. En Louise pakt de eerste. Wat je hield, zo gauw mogelijk op die size te komen. Want als je dan is size van. Nou, we zullen het zien, want ze heeft net zijn volle tijd nodig. Louise Krol, snelle bal voorin. Ja, dit is haar bal. Voorin, onderhand. Ja, prima opslag. Prima opslagbal. Corrie Kroondijk. Ja, en slim, tactisch. Ja, goed. Goed man. Dit is Louise haar bal, dus die sla je niet zo heel makkelijk... Nee. Niet heel makkelijk boven. Want zij beheerst die platte bal heel goed. Hij stekt een beetje nog op bij het laatste handje. Dat is prima. Ja, Jeanette heeft weer de andere wat meer tussenin achterin. Hè? Ja. Dus dat zal ze nu ook doen. Gerda blijft op de boven, dus ik verwacht dat ze komt achterin. Jenny gaat zoeken. Ja, die gaat Jenny zieken. Jeanette Winia, ze docht het al als Jouke de Boer wie van Wieren hoor. Maar die bal die gaat, ja en nou komt Gerda. Jou mij maar op deze hichte. Ik dank u vriendelijk en beleefd. Jongen, wat een heerlijke klap is dat. Hè? Wat een suprematie straal je dan uit. Want dan is ik net maar de gedachte dat je er nog bij kent. Maar ze docht het echt op de Jouke de Boer wie van Wieren manier. Heel heeg achterin bij Jenny Terpstra. En dan weet je dat je de eerste in, poef. Ja, en daar komt die oerkreet er even achterom. En dat gezicht, dat is een mooie beweging. Prachtig mooi die. Ja, en ook even het lachje, want die mis ik nog wel een beetje. In er mag iets ontspanning in hoor. Er mag iets ontspanning in, maar dit doet ze fantastisch. Louise Krol, slag weer op. Ja, jongens, hebben ze nou zijn ze bij de strot nou hoor. Dat cruciale eerst. Het klinkt wat raar, maar het is... het is wel zo. Ja. En dat zul je dan echt weer in de gezichten aan de andere kant, hè? Ja, dit is wel goed opslaan trouwens, te zeggen, tussen deze bal. Prachtig. Ja, en de voorring is niet heel lang. Nee, niet heel lang. En ik vreeg me al hoe fit, want er is nou ja, klinkt dat onder het lopen. Ik ben net sim, ik zei. Nou, deze valt boeten. Ja. Er wordt sketten op een beer, maar je maakt de hoed net verkeerd voordat hij leidt. Hè? Dus we moeten maar eventjes bij de feiten blijven. 4 met rijden. Prima voorsprong voor het parcours van Krol, maar het is twaggeliek. Louise Krol. Voorin. Ja. Jeanette. Jeanette. Corrie Kroondijk. Nou, zo maakt het Corrie Kroondijk er nog een hele mooie keer van. Ja. En zo kan die daar onwerk worden. Prima. Ik zeg dat de oren betoeren haar ek melden. Ik zie het betoer van Wiebrecht Bakker alweer op het veld verschijnen. Je zoon zei ze pak je rust. Nee, door. Door? Oh, ja hoor. Oké, door.
prima. Nou is er kijken op Venna. Wij zullen Jeanette winnen, ja. Onder de tweede opslag. Achterin. Nou, Jenny Terpstra, dan moet ik even zeggen. Ja, nee, hij komt net boven, maar hij is niet boven. Het is een prima keerts. Een prima keerts van Jenny Terpstra. Je hebt zeggen wat ik zeg, een skiertjochter wijzen. En we hebben werkelijk geen idee wat hij bedoelt. Maar er moet even iemand van de reglementencommissie aan te pas komen om iets van advies te aan. Ja, maar ik weet niet wat de bedoeling is. Nou, laten we maar even het spul volgen. Of is er toch iets waar iets van reglementenkennis om te pas komt? Ik weet het even net. Ik moet even zien, er is iets aan de hand. Er is een blok. Oh, er moet nog een blokje bij die keertdeel gezet worden. Nou, dat zal het probleem niet wezen. Nee, er is wat anders aan de hand. Er is wat aan de hand. Want er wordt kennelijk reglementenkennis vregen. Want dat is Jaap Adema. Hij is vroeger weer die skiertjochter. En hij staat nou te lezen met de arbitrage van Joert de Daai. Hij is lid van de reglementencommissie. Hij kent al die regeltjes van binnen en van buiten, zal ik maar zeggen. Maar ondertussen wordt er nou toch gewoon teruggekeerd. Want ik zie nou dat er gewoon afslaan wordt. Al komt voorin bij Gerda Liekelma Nijholt. En is dan... Ja, nee, dan is het te let, ja. Dan is het te let, Corrie Kroondijk. Die doet bol, maar weet dat ze eigenlijk achter de keer sluit. En dan roelt die bal echt nog verder. Ik zie nou de skiertjochter iets zezentje in Manon Scheepstra. Ik heb toch het idee... ja, ik denk dat ze te laat zijn. Ja, dat ze te let binnen. Ze binnen oproepen waarschijnlijk en te let verschijnt. Ja, daar lijkt het op. Ik heb niet het idee dat de paniek hier op een ongelofelijke manier thuis lag. Dus dat zal ik wel weer een beetje afvallen. Nou, wij weten het net. We zullen het dadelijk even vregen. Want Jaap Adema die zit hier vlak achter mij. Vregen Jaap en Simonas wordt er een... Die bal is voor... Iets verwarrende situatie. Nou, ik vond het ook een twijfelachtige call van de keurmeester. Hij reageert niet echt. Niet echt overtuigend, wel? Nou, zeker niet. Het lijkt wel alsof hij meer reageert op Jeanette dan op wat hij zelf gezien heeft. Ja, ik ben dit al bij het... Jeanette Wies nog een keer. Zij kunnen geen challenge aanvragen, maar wij kunnen nog wel even kijken misschien. Ja, dat weet je niet. Hè? Ja, zeker kunnen wij kijken. Nou, we doeken inschermen nu. Die bal... Ja, hij stuit op touw. Hij is voor. Hij stuit op touw. Ze wie een toilet, hè? Oh. Nou, Petour van Annette Haan, Jeske Terpstra, Manon Scheepstra bent toilet op het veld verschijnt. En jouw blauw, geel of rood? Nee, van het alles niks. Ze wil het bij een... Ja, gele kaart. Nou ja, daar loopt een keer direct met wekker van, joh. Ik heb geen idee wat de gele kaart eigenlijk is. Hetzelfde met voetbal, joh. Je moet zeker sjouwen van die dingen samen. Oh, dat gebeurt pas wat. Nee, gebeurt niks. Nou. Rick Minnesma die kregen in Dokkum sneuren een gele kaart van de skiertjochter. Omdat hij nogal wat commentaar hier... En wij zullen ondertussen dat de partij daarmee uit is. In alle verwarring rond het Orenpartour dat te let komt, wordt er gewoon een eind aan deze partij maken. 3-5 en 2-6 is het. 3-5, 2-6. In het partour van Louise Krol, met Jeanette Winia en Gerda Liekelma aan Nijholt. Pakt een stingend nummer. En daarmee een finale plak op de 48e editie van de Fralies PC. Dat gezegd hebbende, kunnen wij even zien of er wat richting uw microfoon en camera komt bij Simone. Maar die moet eventjes wat spullen bij elkaar pakken. Roelie Kroondijk, Corrie Kroondijk en Jenny Terpstra. Ik ben benieuwd of Corrie Kroondijk echt fit het veld verliet. Want we zeggen toch enige twijfel over... Het keren bij een bal, dat hij toch van het ze wat blesseert, is er iets wat zeer doet. Maar we zullen het dadelijk jaren kennen. Ja, en ondertussen toch nog weer topoverleg hier voor ons. Weer topoverleg. Ja, nou ja, had je nou besloten helemaal geen gele kaart, dan kun je hem nou ook niet meer aan natuurlijk. Hè? Ja, even zien. Oh, wacht eventjes. Ik heb het idee dat het commentaar door de dames Kroondijk en Terpstra wordt geweigerd. Daar vinden wij echt wat van. Ja. Daar vinden wij echt wat van.
Want in goede en slechte tijden. Ja, dat hoort erbij, ja. Dit hoort erbij. Ja. Och, Fenna, ik kan me nog herinneren dat ik een maar op. microfoon onder de neus drukte. Is er nog trauma's van? Nee, niet meer. Nee hoor. Maar de dierste het wel. Ja. De Hesmiet de Wurtsteen. Dus wij gaan even naar Simone, die dan maar even deze partij oerrijtje kind met Marit Seinstra. Ja, want zij is de werkelijke zaakkundige op dit moment. De dames wonen net even voor de camera verschijnen. Dan is er grote teleurstelling, Marit. Ja, en logisch natuurlijk, want ze hier een kans. Er komt een strijd waarvoor. En ja, dat cruciale moment op strijd zoals gelijk die bal gaat op het touw. En dan just ik dat, dat ze het even kwijt binnen en dat het heel gauw 4-3 wordt. En eigenlijk dat ze haast de partij verlenen. En daar baal ze heel van, want ze wisten dat er een kans was om ze eruit te slaan. Ja. Het was wel een spannende partij. Ja, zeker. Een hele mooie partij. Beide kanten koert op. Roelie sloeg heel best op. Maar goed, we hebben dit hier om Pekersjoen. Wanneer Gerde dan voorin gaat, want Jeanette, die rekken ze net echt lekker. En wanneer Gerde dan gewoon voorin gaat, die krijgt wat een beter voorin slagje. Die gaat wat rode knibbels en die kiezen nog wat voor haar rek. Die werd trouwens, Roelie weer moeite krijgt die met z'n droeg in brengen. Slaat wat Gerde boeten, maakt het wat meer foutjes. Ja, en dat heeft een beetje de kopkost van dat Gerde eigenlijk voorin komt. Ja. Maar ja, het is, je hebt geen voorkeur natuurlijk. Maar het is voor deze vrouw natuurlijk wel een hutgelach. Wen het? Nee, klopt. En ze hebben dit hier wel 2 keer boen. Maar goed, ze hebben nog nooit van Gerde inderdaad. En Louise en Jeanette winnen in. En nou roek je een kans en je denkt, En ze zien ook achteraf wat denken, hier die bal zit, dan staan we voor jou 3 voor. En is er een hele horen partij. Maar ja, dat is nou net alles. Ja, het krachtsverschil is net gigantisch. Nee, en soms qua uitslag misschien wel. Die directe... Ja, maar het is ook geen ondervinding, want die vrouw die heeft nog ondervinding. Ja, klopt. Alleen de directe punten die soms Jeanette en vooral Gerde pakken. Maar hun uitslag, dat zij toch het naar hun taal loeken. Maar goed, voor de rest, wie het gongt hartstikke gelijk op. En Roelie sloeg echt best op. En Jenny had echt een paar lekker rekken. Ze sloegen hun dikke keertsen wel. Ja, en dan is het gewoon keertsen. En dan is keertsen pakken, keertsen verdedigen. En dan is het misschien welke kant het opvalt. Ja, dan nog even die orenpartij, Marit. Die jonge vrouw. Ja. Wat vond je ervan? Ja, die jonge vrouw die door een uitkantietje bij mij. Voor mij is ze 16, denk ik. Zoontje misschien, maar het zijn nog famkes en zij winnen eigenlijk als oudingspartour alles bij de famkes. En zij kunnen hier prima mooi doen. Zij kunnen de eerste klas winnen, zij kunnen leuk mooi draaien op een hoofdklasse. Nog net winnen natuurlijk, een prijsje wordt lastig, maar zij hier echt de tweede prijs of winnen kunnen. En Jeldouw en Brit zijn echt wel de talenten voor de toekomst. En Lisanne die doet echt heel best en ze heeft goed dienen. En ik denk dat het krijgt wat oors hier doen, dan hier ze die man tweede prijsje gaan. Maar Wiebrich en Vokiel en Riks die pakten het krek wat erop en die winnen dat dan toch. Misschien ik maar een stukje ervaring, een stukje wat je wat vaker doen en wat meer omlopen draait misschien op een hoofdklas en eerste klas dat je het dan toch krijgt nooit daar loeken. Ja, nou die jonge vrouwen die hebben nog een hele takkomst voor haar. Precies, dat komt wel goed. Let eens even naar die hele finale. Zij staan al een beetje in te slaan. Ja. Die hebben nog gedaan. Zeker. En Jere kreeg iets over een waskoring. Ze niet te let op het veld. Volgens mij geen paniek. Dus ja. Nee, ze zijn lekker ontrekken en strekken. Het zal wel losgaan. Ja, het zal wel losgaan. Wat kun je hiervan verwachten, Marit? Ja, wat kun je van verwachten? Ja, ik denk toch dat het parcours van Annette Haan hier vrij gemakkelijk oerheen met gaan. En dat doen ze als zij gewoon lekker keertsen, hun ding doggen. Weinig fouten maken, dan met zij gewoon terug in de rogling. Maar wie weet, ik kunnen Wiebrich en haar parcours hier boven hunzelf uitstijgen. En wie weet, kunnen ze het hun nog moeilijk maken. Maar dan moet je wel behoorlijk boven jezelf uitstijgen. Dan moet je echt alle treien 4 boven jezelf uitstijgen, voor je het nou van het parcours van. Ja, het straalt wel zelfvertrouwen uit. Ja, en zij het nog net heel moeilijk horen. Dus ik denk dat zij ook wel vertrouwen heeft. Misschien krijgt zij ook wel wat vertrouwen naar het zin van de orenpartij krijgen. Van oké, er zijn wel kansen in de toer van Gerd en zo. Ze willen natuurlijk net te 4 voor het zin. Maar goed, zij zijn natuurlijk geretig om die finale te pakken. En ze hebben de generale woen en zij weten dat de kansen lezen. Dus zij komen hier echt net voor een tweede prijs. Het is de krans of niks. Nee, maar als we een beetje reëel binnen, kunnen we eigenlijk wel de finale verwachten die we al verwachten.
Dat denk ik wel. Daar ik wel eerlijk moeten wezen. Maar goed, je weet het nooit met keertsen voor hetzelfde. Ja, gewoon ze de volle boeten. Het bloed keertsen steeds. Ja, het bloed maar ik verwacht het net. Ja, als we het nou eens even over ontnota hebben, wat viest van het niveau? Ja, mooi. Tuurlijk, daar ben ik een paar partoeren die net zien wat ze kennen. En dan heb ik het ook partoer van Iris Veldman natuurlijk persoonlijk favoriet. Maar helaas, partoer van Andrea Kroes ken ik beter. Partoer van Amarante Groot, die ken beter. Die hier wat meer chins dan Bierenkin. Manon samen, dat heeft ik net die. Voor de rest vind ik dat iedereen wel leuk skates zit. En we zullen nog bovenslagen, we zullen mooie opslaggeweld. En tussen speel ik, dan ben ik wel een paar mooie tricktracks waarom te zien. Dus over het algemeen hartstikke leuk. En bijvoorbeeld het parcours van Ilse, Marije en Simona en Sietske, ja. Simone wie het hartstikke best vond ik. En ik heb hun het begin van het seizoen net zien, maar de laatste drie partijen zij hunzelf echt wel zin litten. En dat zie je hier. En dat is ik wel mooi dat ze dat hier zin litten. Ja, daar heeft ze toen Simona Kootstra, zuske van Hendrik Kootstra. Soms bij het keertje zul je vaak wel dat er dan één even van het parcours boppen uitstekt en de rest wel meisleurt. Zus dat Joet? Nou, dat wie Joet bijvoorbeeld, Simona. Nou ja, dat is heb ik het meer zien. Nou ja, bij Louise, Jeanette en Gerda toch in de laatste partij dat Gerda wel de betere is. Maar nog net dat hij er nog zelf zo bovenuit steekt. Die doet nog wel maar zijn traaien. En voor de rest, nee, nog net heel vol wie er bovenuit steekt. Ik bij het parcours van Brit, Lisanne en Jelder, die dient het alle traaien leuk. Ja. Nou ja, bij Annette, Jeska. Die winnen gewoon, ja, en daar zit ik fleur in eigenlijk. Ja, dat is mooi om te zien. Dat is mooi om te zien. Nee, wat Vena kreeg ik wel terecht zei. Bij het parcours van Louise zul je dan eigenlijk geen fleur. Alleen maar spanning. En dat komt misschien omdat het zo spannend weer, maar daar zit soms net... Zit dat je echt in de waai op zo'n moment? Ja, voor sommigen maken het echt beter. Maar goed, je moet het genieten kunnen. En het is net alleen maar genieten, maar het is wel... dat je een mooi bal slaan, je lacht even naar je parcours daar. En dat mist bij hun soms wel. En bij het parcours van inderdaad, van die famkes van Lollums, just dat wel erg. En die vieren maar zijn trein. En die die zijn, in elk geval Brit zei, ja, ik ben al 10 gegrutst dat we hier staan. Ja, maar die zei, nou, wie een oor wie nog best wel teleurstelt. En dat is ik logisch. Ja. Nou, het is spietig dat we het verliezende parcours krijgen net even onder het wut gaan. Nee. Maar we gaan nou naar die hele finale, want die ziet, denk ik, haast op het punt... van begin. Ze stinkleer. Het laatste overleggen we nou die en dan gaan we los. Wat mag nou de tactiek van Wiebrich worden? Ja, zo weinig mogelijk fouten en altijd de keerts lezen. Dus dat betekent gewoon Annette van de bal. Als die lekker in een rol zit, Annette, gelijk van de bal, helemaal Manon. Maar het zal voor hun echt wezen. Zij moeten het net per se hebben van hun directe punt. Dus dat betekent keertsen pakken en keertsen voorbij slaan. Het heel simpel houden. Dan zal het een lange drege partij worden. Maar ja, zal zij het winnen matten van zijn favoriet parcours. Dus we zullen zien wat zij in te brengen. Annette doet de hand omheen en ze gaan los. Ze gaan los. Dankjewel Marita. Anders praten we weer verder. Yes. Ik skekel weer terug naar Geert van Thun en Venna Zijnstra. Want als de gewoon omheen gaat, dan weet je dat de partij losgaat. Sanet de Haan brengt de bal voor het eerst in beweging in deze hele finale op de 48e editie van de Vrouwliespartij. De editie 2024 die dus verrassingen snellitten had met het verlies van het parcours van Iris Veldman. Die dus verrassingen opsmuten had met het prachtige keertje van de famkes van Lollum, Brit, Lisanne en Jeldo. Maar dit hoelt je het wend of keer u uiteindelijk net hele grote verrassings in uitslagen ter stand gebracht had. En dus zullen wij Annette Haan, Jeska Terpstra en Manon Scheefstra hier in de hele finale staan. Zijn Wiebrich Bakker, Riks Blanke en Folke Jill Bakker. En weten we dat het parcours van Louise Krol, Jeanette Winia en Gerde Lieklema aan Nijholt het absolute topparcours. Ondertussen de eerste finalist is hier in Weiden. Er is een keerslijn, dat betekent dat Annette Haan van de bal is. En dat er opslijn weer mooi terug Manon Scheefstra. En die brengt hem ergens in het perk. Maar als er nou een fotograaf vlak voor mijn neus denkt, dan zie ik dat net. Maar gok ik dat maar een beetje. Dat kent mij het schelen. Ik kan gewoon stingen. Wel eens vaker. En ik had het idee dat er een keerslijn is, Venna. Ja, oké. Nou, dan ben ik 2 keertjes en die had ik net zien. Maar dat maakt er niks uit. Het is 0-0, 0-0. En de punten die zullen nou onder de Telegraaf komen. En er is even een oerlis daar in het perk. Maar Jeska Terpstra en Manon Scheefstra. Dit is de coach, Peter Tolsma.
Hier heb ik successen met het betoel van Teke Triemster, Gert-Anne van der Bos en Daniel Iziger en letter Orenmaten erbij. En hij is nu de coach van het betoel van Annette de Haan. En daar komt de eerste opslagbal van de orenkant. En dat is Wiebrich Bakker die het hem naar het perk daar brengt. En die bal die is boeten. En dat betekent dat de eerste punten in het vaardiel onder Telegraaf komen voor het betoel van Annette de Haan. Het was de keerts, even ziekje. Ik net al te grut, dat reerde blokje zit er bij Wiebrich Bakker. Nou, dat is net een al te grutte keerts. En die mag nou verdedigen worden terug Foke Hiel Bakker. Kleren onder opslag in het perk. Jeska Terpstra, Manon Scheefstra in die volgorde. En Foke Hiel die zult de bal toch net al te gemakkelijk naar het perk te brengen moeten. Want het is net een al te grutte keerts. We zullen het zien. Komt zo allemaal helemaal in. Naar achteren. Dat is wat ik eigenlijk bedoelde. Ja, net te makkelijk naar het perk te brengen. Ik denk dat het... verwacht ik... voordat we gingen even nadenken. Wat verwacht ik? Ik denk dat ze het aan opslag gewoon heel moeilijk krijgen. Dit natuurlijk. Wiebrich Bakker en Foke Hiel. We zagen net eigenlijk al dat ze wel moeite hadden. En dat ook het perk van Lisanne en Jelde al wel raad wist met de ballen. Nou ja, dan heb je Manon en Jeska nu tegenover je. Ja. Dus ik denk dat zij met name wat te licht zijn aan de opslag om het dit partuur van Annette de Haan echt moeilijk te maken. Ja, dat vrees ik eerlijk zijn ik wel. Nou, we zullen het zien. Wiebrich Bakker onder de opslag brengt die bal weer. Jip achterin naar Manon Scheefstra. Ja, netjes. Ja, die hangt even achterover en die weet dan dat er neven net meer zit als dit. En dan is het hek. Dan is dat het hek. Geen gekke dingen, geen kuren. Nee, dat zie je eigenlijk wat ze tot nu toe de hele dag doen. Hè. Dus ze maken eigenlijk geen fouten. Ze weten nou met deze kaart en onze opslag is het misschien ook nog wel genoeg. Ik neem geen risico. Ja, zo is het. En die keerts is Slijn. Het is de Skinnefjouwer in het vaardier van het betoer van Annette Haan. En de tweede opslagger is de dame die nou kleer zit. Foke Hiel Bakker. Dit is het gespannen gezicht van Jeska Terpstra. Die sjocht hoe de bal naar het perk daar bracht werd. Waar komt hij achterin? Ja, Geert Vaalboeten denk ik. Ja, dat is een skinner size voor het betoer van Annette Haan. Nou, dan is dat een vrij simpele skinner size vastsprong. We sjuggen die keers. We hebben dat wat een beetje onjoen. Die diepe bal achterin. Kleer honderdje nog in keer slaan. Loopt tussen voor de middellijnen in. En dan weet je dat je in Annette Haan altijd nog weer een opslager hebben die dat misschien nog wel forceren kan. We zullen het zien. Even zien. Beide maten naar voren. Jeska Terpstra, Manon Scheefstra en Annette Haan onder de opslag. Er is wel oerlis met de arbitrage. Nou, met Nieuwe Brandsma. Maar van de skietjochters tabiezingen zal ik maar zeggen. Nou, het zal al hier zo wezen. Wij weten het net. Daar komt Annette Haan. Mooi haar in. Platte bal, snelle bal voorin. Ja. Prima dien. Ja, Riks Blanke die helpt wel uit, maar is tamelijk let. De bal hier wel aardig gang. Prima opslagwerk trouwens van Annette Haan. In het eerste bordje hing het in het vaardiel van de favorieten Annette Haan, Jeska Terpstra en Manon Scheefstra. En dan moet je net op een ei opslaan. Uiteraard. Bij een eerste voorsprong. Geen punten, geen keertsen. En daar komt ze. Annette Haan uit Sint-Anne. Ja, prima opslagbal. Die Soestraden wordt heen, hè? Ja, het is ook even schakelen weer voor ze. Hier zit wel degelijk... Je zit even een andere gang in. Ja, dit is wel wat anders dan wat ze net moesten verwerken. Ja, maar hij wiekt wel goed opslaan, hè? Ja, hij is stijf hoog eigenlijk, hè? Heeg, hè? Ja. Ja, dan mag je maar even nog lezen. Riks Blanke, Foke Hiel Bakker en Annette Haan. Wederom. Eerst voor, Skinner 12 voor. En daar komt ze weer. Brengt hem nou achter. Ja, die sleurt ze wat. Die skeurt ze wat. Scorrt ze wat te bot over de heup. Ja, je ziet dat zij altijd al wel erg rechts aanloopt ook. Ja, hè? Dus het is ook wel een beetje haar. Je ziet ook dat ze met haar benen eigenlijk
Ja, en dan komt het minder opgooien heel precies. En het idee dat de slotregiet al... dus eigenlijk heeft zij altijd wel de bal van rechts naar links eigenlijk, om het zo maar te zeggen. Ook die draai er een beetje in. Ja. En deze is dan net wat te veel nog. Maar goed. Dat is een mooi werk. Dat heeft ze wel heel erg. Ze helpt ze behoorlijk door de heup. Ja, ze wil hem echt over die heup halen. Ja. En nu deze bal zagen we net ook mooi. Hè? Hij lijkt vanuit de opslag bekeken naar de linkerkant. Maar hij draait toch weer even terug. Ja, deze zijn prima op. Ja, dit is best opslagwerk van Annette Haan. Absoluut. Ik moet zeggen dat zij tot nu toe ook een hele aardige PC kaatst. Absoluut, een uitermate gedegen PC kiest hij. Doet zij mij Manon stelde, die zei van ik heb Annette erbij. Dat ik denk, is dat de gewenste opslager wel? Wist ja, nou ja, je hebt Roelie hebben we net gezien. Heeft ook een mooie opslag in huis. Nou ja, goed, Louise en Jeannette, maar misschien zitten die wel aan elkaar gekoppeld. Maar ja, wij weten niet welke telefoontjes er gepleegd zijn. Misschien is er nog wel een verzoek geweest. Ik denk het eerlijk zijn wel. Of Jeannette of Louise, dat ze bedankt hebben voor de eer. Dus we weten natuurlijk ook niet goed welke gesprekken er allemaal plaatsgevonden hebben. En ja, als je dan kijkt, dan is denk ik... Maar zij doet het perfect. Tot nu toe... Zij doet het heel goed. Ze keert naar vermogen. Ze slaagt echt goed op. En ze kan echt... hoe zeg ik het zeggen? Ze kan in het keert ze van het parcours heen. Dus dat ze... Ja, zij doet een stapje terug als het nodig is. Juist. Maar goed, ik moet wel zeggen, als we kijken naar de tegenstanders die zij tot nu toe hebben gehad, hebben in de perken waar ze tegen... tegen opgeslagen heeft. Ze hebben ook nog niet, zijn nog niet getest. De ware test komt in de finale. Die komt in de finale. Dus ik ben, goed, dat wordt nieuwsgierig. Ja. Daar rennen we net op vooruit, want die maakt eerst Helly. Dit is Manon Scheepstra. Die hebben achterin. Nou ja, weer een saai voorsprong. Ik heb het idee dat dit net een partijweuring is waar wij op het puntje van de stoel verschijnen zullen. Nee. Qua spanning. Nee, dit niveauverschil is gewoon enorm. Is vrij groot. We zagen net in die vorige omlopen waarbij het partuur van Wiebrich-Bakker hartstikke mooi oppakt. Maar tegen een ontzettend jong partuur. Dat was heel erg aan elkaar gewaagd. Ik snap ook wel dat er een aantal, met name Yildau, leek behoorlijk teleurgesteld en terecht. Want hier zat toch wel wat meer in. Ja, maar die twee parturen waren enorm aan elkaar gewaagd. Maar het is gewoon van een hele andere orde dan het partuur van Annette Haan. Ja. En dat is oké. Maar zij gaan het partuur van Annette Haan niet heel moeilijk maken. Nee, denk ik. We zullen het zien. Het verschil te groot voor. Wiebrich-Bakker, die maakt het beziekje onder de opslag. Bij een eerst achter en 6-2 achter. Ja, dat wordt heel op achterin. Dat zegt dan onderin wat ze een beetje omkomen. Hij zit erin. Ja, heel knap. Hij ploft er precies in, ja. Zo is Jouwer. Prima opslag. Mooi is dit. Ja, en dit zijn voor deze meiden natuurlijk... zij leren hier alleen maar van. Jazeker. Dus dat is een model, hè? Ja. Ja, prachtig. Dus zij kunnen nu vrij uit. Zij weten zelf ook wel dat dat de kans dat dit gaat lukken niet zo groot is. Maar zij staan wel op het podium hoor, aan het einde van de dag. Zo is het. En zij winnen door hiervan te leren eigenlijk, hè? Ja, absoluut. Deze is wat strakker. Komt toch achterin bij Manon. Nou, keert justjes van de middellijnen. Zoals je al vastsprong, maar de opslag van Annette Haan mat het mogelijk wezen om het tweede boordje binnen te hellen. Nou even een bemoedigend klapje van Wiebrich in de richting van haar perkmaten Rechtsblanke en Fokiel Bakker. Jeska. Ik had mooi zo'n astronautenbril op. Ja, dat is toch wel wat nieuws. Ja, dat is de mode. Ik weet het niet. Denk ik. Vreeg je mij niks om mode. Nou ja, als je kijkt naar de lucht, de zon is niet echt... Ik komt er net bal plat voorin. Ja, best op. Ja, best op. Ja, absoluut best op. En zij is het een skinspul. En is eigenlijk dat je al wat slaan. Dus dit doet ze wel heel goed. En die bal die draait ik wat. Ja, dat was toch zij in de hij draait wat weg. Hij draait steeds van rechts naar links. Hè? Ja, je ziet dat Rix daar niet goed op anticipeert. Want ze stapt eigenlijk van de bal af naar links. Terwijl je weet dat Annette de bal meer
Die naar rechts in haar, naar haar rechterhand toe kaatst. Dus ze zou misschien helpt het om een stapje naar rechts te doen. Maar in ieder geval een stap meer, zeggen wij dan altijd. Een stap extra zetten, zodat ze eigenlijk die draai een beetje voor is. Nou, dat komt zo weer. Ja, deze die valt eruit. De eerste 2 punten van het bedoel van Wiebrich Bakker. En zou eerder toch weer een begin maken in het eerst. Zullen we maar zeggen. Wij zoeken naar Fokke Jol Bakker. En dan net de Haan. Die het opslaan had. En dat nodig. Ja, en een lekker del uit. Mooi zitbal. Ja, zij kunnen dit soort potjes natuurlijk heerlijk gebruiken om ook een beetje te experimenteren. Van wat lukt? Ja, wat lukt? Hoe voelt het? Hoe voelt het? Hoe zit ik in de race? Wat dwar ik? Ja, het is altijd lekker om zo'n omloop te kaatsen en voor jezelf een beetje af te tasten van er zit toch wat minder druk op de ketel. Dus als hij dan een keer misgaat, nou ja goed, daar komen we wel overheen. Dus het lijkt ook dat Annette dat wel een beetje aan het doen is. Hè? Ze wisselt ze veel varieert af. Heel ze erg. Varieert heel erg. Ja. Ze is er weer achterin. Ja, en die wil er ook weer in hingen. Ja, ze heeft de druk raar op. Ja. De opslagen uit zijn tannen. Ja, en prima, hè? Ik zei dat de opslag het moeilijk zou krijgen. Maar we zien eigenlijk ook gewoon dat het Perk moeite heeft om deze ballen te verwerken. Ja. Ja, maar het zei het al. Eigenlijk is de tactiek die zij moeten gaan hanteren schaatsen leggen. En ik denk ook echt wel dat ze dat proberen. Maar dat proberen ze absoluut. Maar het mag ook lukken, hè? Nou, dit dan. Ja, dit zit ze lekker achter, hoor. Prima. Ja. Nou, mooi retourslagje nog van Jeska Terpstra. En ze komt er een keer te lezen ter hichte van de middenlijn. Een meterke erachter. Simon Minnesma rechts in beeld. En Manon Scheepstra aan de opslag. We zien wat hij ervan bakt. Achterin, Jip achterin. Ja. En zo pak je toch echt eigenlijk weer kinderlijk eenvoudig een soort van vastsprong. En steer je op het punt om dit trein eerst te pakken. En dan is het eigenlijk wel kat in bakkie, hè? Kijk eens. Ja, en ook zij is aan het... Zij doet hetzelfde, hè? Ze doet eigenlijk ze is aan het experimenteren. Ja, zeker. Want dit is niet... dit is absoluut net haar bal. Nee, en dat gaan we zo meteen in de finale zien. Dit is voor haar ook gewoon om even te voelen van... hoe zit het in mijn lijf vandaag en wat lukt en wat kan ik zo meteen doen? Jessica Terpstra. In opperste concentratie. In afwachting van de bal van Wiebrich Bakker. Oh, die is best opslaan trouwens. Ja, best op Wiebrich. Keurig. Keert behouden. Ze liep nog in dit eerst. Wit zoals jou. Prima opslagwerk. Ja, daar kom je ook net bij onder. Goed hier. Prima. Maar ze maakt weer. Wiebrich Bakker. Spul achter. Zij fjouwer achter. Jip achter. Oh, die zwaait ongeveer een perk uit. Ja, en dan is zo'n hele lekkere bal niet krijg ik weer voldoen. En met het treien kunnen eersten in het vaardeel van het parcours van Annette Haan, Jessica Terpstra en Manon Scheepstra. En liek het deze hele finale net dat op te leveren wat het objectieve publiek ervan hopen hier, namelijk spanning en sensatie. Het zit er net in. Gedegen uitkeert ze en op naar de finale.
Wiebrich Bakker. Achterin. Moest even rekken. Terug naar on. Maar Jeanette is aardig het perk komen. Nou, Keers kreeg net grut. Dus voor de middenlijn. Maar mooi de opslag die ze achterhoorn hebben. Kan het volmannen werden. Wiebrich is even clear. Dat mooi fokkie op. Daar komt ze. Achterin. Ja. Manon. Ja, ik heb wel aardig onderkomen. Maar ik is ook, die is uitermate goed retour. Ja, van Riksblanke. Lekker eronder. En er een nog iets keerts van Maatjent als de eerste. Het scheelt net een protte. Maar die keert zijn havers een beetje hetzelfde grutte. Even zijn nog naar deze opslagbal. Maar die komt achterin. Ja, dit is wel een bal voor Manon. Ja, zeker wel. Ja. Pak de hoogte niet. Nee, pak de hoogte net. Het is inderdaad, wie wil een Manonbal? Ja, die slingeren er ja, even in. nou, En ik denk dan, dat de meeste achterin ze deze bal wel lekker vinden. Ja, denk ik wel. Nou. Ja, toch 2 kleinere kaatsen. Ja. Zo dit dan in dit eerst het perspectief bieden kennen. Werd op Holpowitz. Ik zie dat Annette Haan de eerste opslag. Ja. En die brengt hem plat voorin, maar hij is wel boeten. Ja. Ja, hij is boeten. Het is kinder 12 voor de toer van Wiebrich Bakker. Die is binnen. Dan moet Manon beziekje om de tweede keer te houden. Ja, ze is er weer. Achterin, Jip achterin, ja, valt er weer naast. Volker Bakker hoeft even niks te doen. Nou, dan pakken ze toch die 2 keertsen. Mooi help van de afdeling opslag van de andere kant, zal ik maar zeggen. Net maar waarop staan, denk ik, ja. Deze wisseling hier ik echt net helemaal. Nee, snapte ik ook niet. Het is een 12 van die flutkeertjes. Ja, het zit heel dicht bij elkaar en het is een schoon eerst. Hè? We hebben nog geen punt aan de telegraaf. Ja. Dus nee, weet ik ook niet wat daarachter zit. Nee. Komt dan net de Haan. Voorin. Moet aardig lekker terug Riksblanke, maar die keer waarom. Ja, retourneert worden prima. Door Jeska Terpstra. Keurig. Fjouwtwaal. Hop. Ja. Ferme slag. En dan moet je net de haal. Trijsk in de eerste voor, Fjouwtwa achter. Ginkeertsen in het veld. Ja. We kunnen constateren verder dat deze bal voor is. Ja. En dan zei ze van, ik ben er ook helemaal klaar maar even. Ja. Nou, doet het maar even, Manon. Ja, en is het nodig? Maar wat is dat dan? Ja, wat doet het met het vertrouwen van Annette? Ja, misschien al signaal niks. Het zelf volgens mij. Ja, of, maar ja, goed. Het signaal kwam net van Manon, laat ik het goed interpreteren. Maar ik weet het echt net zeker. Nou, en die slacht op. Dat is duidelijk. Bal voorin. Dat is het. Oh, is een keertje. Ja, hij komt er correct uit, hè? Ja, hij komt er correct uit. Ik zeg hem. Der, het witte blokje. Dit
Maar dat mij niet meer in deze tijd van gezondheidsperikelen. Neemden wij vroeger de keerts maar de lengte van een sigaret. Ja. Nou, veel groter zal het niet zijn. Nee. Toch nog perspectief weer voor de duur van de net natuurlijk. Absoluut. Want als een pak zit zelf, dan moet je maar weer. Hè? Wiebert Bakker. Verzinnalist, zoals die bij Bommel zezen. Nou, dat mag ze zeker. Onze bordje binnen Harry op de Salietse Keerts. We zullen het zien. Wiebert Bakker rond de opslag. Bal die komt er, nee. Dat is Jeska, die valt in het schot, zo'n je zezen kennen. Ja, het lijkt alsof ze ook heel bewust de hoek zoekt, toch? Ja. Want ze wil gewoon... Ze wil gewoon die kaarts pakken, 6-4. Ja, 6-4. Ja, en dan weet je toch, in Sampdoria, het bordje nog net binnen. Wiebert mooi werk. Linkshandige opslager, Wiebert Bakker. Uit Wageningen. Ja, uit Tersel. Daar komt ze. Achterin bij... Nee, man. Die rek is totaal verkeerd. En dan is het wat er bij u zal hier in beeld verschijnt. 3-1 aan de Telegraaf. Zinnen begint wat een rol te spelen, misschien achterin het perk zo kennen. Keep het zo nou en dan hier even over het veld in. Maar Wiebert Bakker brengt de bal plat voorin bij Jeske Terpstra. En die maakt er een keers van. Ja, lijkt het. Lietskeertje. Als nou het perk zocht, Saffel verdwijnt er net over de bovenlijn eigenlijk. Hè? Nee, eigenlijk helemaal niet. Het is een beetje ingetogen keertje of zo. Ja. Volkiel Bakker. Achterin. Manon, ja, die mag wel rekken. Nou, daar was hij. Ja. Ik denk, laat ik eens even een opmerking plaatsen. Ja. Dat wel, krijgen ze dan wel om eren van de spatten. Deze is mooi, want ze moest wel even rekken. Ja? Hij drukte nog wel wat terug. Ja, zij had natuurlijk geweldig lengte in daarachter. Dat is prachtig natuurlijk. Ja, nou eigenlijk is er wat vroeg nog. Zeg je? Nou, ze loopt hem nog iets te ver door. Ja, ik nog, ja. Maar ze haalt hem achter zich wel. Ja. Sterk genoeg. Skinner 12. Volkiel op nee, dan maar voorin. Jeske Terpstra direct in achterom. Ja. Nou, zo'n mooie een opmerking dat het... Nee, dat is meer salsa. Skinner Fjouwer. Jeske Terpstra. En Volkiel Bakker. Is voor. Dat is voor. Ja. Skinner size. Ja, zo. Pakt dit eerst wel weer even heel inzichtig uit. Hè? Opslag mist er 2 uur achter de boekeline. Krijg om hier Skinner size. Dat inspiratie zo heel de kinderen dat de keers net al te grut is. Maar of dat echt een inspiratiebron vormt, daar ben ik net heel bewust van. Het is maar nog Scheefster die hem afslaat. Ja, het slaat hem wel op. Ja, ik begreep dat eerlijk zijn. Nee, ik snap dat ook niet. De tactische logica er eerlijk zijn net van. Nee, je hebt een ruim voorsprong in dit eerste. En ze slacht er goed op. En dan net, ja, die zat net even 2-3 keer zoeken. Maar ja. Nee, dat weet ik ook niet wat hierachter zit. Nee.
Maar Manon die pleert hem zodanig dat de keerswol behouden wordt. En daarmee een fjouwerom in je vastsprong om de Telegraaf komt. Voor het betoer van Annette de Haan. En dan mag ik veronderstellen dat Annette de Haan ook gewoon de opslag weer oppakt. Dat is ook goed op trouwens. Ja, niet eens volle bak om het zo maar te zeggen. Nee, absoluut niet volle bak. Nee, ja, het kan ook bewust zijn hè, dat ze ziet dat daar ruimte is. Dat ze denkt iets minder snelheid. Dan duikt hij over de voorinse heen. En dan, dat is het volgens mij. Volgens mij was dat het ook. Dus wel bewust. Nou, kijken of Annette hem weer kan oppakken. Ja. Fjouwerom hier in het vaduel van Annette Haan, Jessica Terpstra en Manon Scheefstra. Mooi. Annette Haan weer aan de opslag. Ja, die gaat er wel weer uit. Ja, het is altijd Fields een beetje... had toch waarschijnlijk net wist genoeg. Want ze nou, joeg toch de bal... was er eigenlijk niks aan de hand. Want we hadden het er nog even over. Ze sloeg fantastisch op. Eigenlijk een prima PC tot nu toe. Weinig fouten. Ze scoorden in deze omloop een aantal punten. Even wat woorden van Peter Talsma er nog achterom. Even rustig. Nou ja, ze wisselen wel. Ze kiezen daarvoor. Eerst met die kaatsen. Hè, de kanon 1 pakt. En, Zij joeg zelf een keer de bal oer. Dus dat... Ja, wat zit daarachter? Toch het vertrouwen in zichzelf misschien ook wel niet zo. Is niet optimaal waarschijnlijk. Nou, dit is goed. Ja. Nou, en eigenlijk zagen we dit tot het vorige... Eerst zeg maar zagen we dit de hele tijd van haar. Ja. Dus geen reden tot paniek zou je zeggen. Nee, absoluut niet. Maar het is juist wel onder de manier waarop deze slag even viert wordt in het parcours. Dat ze toch al hier even iets hebben van dit echt. Ja. Even shit. Ze leert even op Jessica. Pam. Ja. En even naar Manon. Boom. Ja. Annette Haan. Die zwaait er weer uit. Ja, dit is wel voorafgaand ook wel wat we van Annette weten. Dat ze kan heel goed opslaan, maar ze is ook wisselvallig. En dat is wat in dit parcours dit seizoen ook al wel vaker aan de hand geweest is. Dat zij toch wat te veel fouten maakt aan de opslag. En het lijkt dat ze daar dus ook heel alert op zijn. Want je ziet dus ook dat eigenlijk na 2-3 ballen, er is nog niet zoveel aan de hand, dat er al wel gewisseld wordt. En pakt hem weer. Ja, terwijl kijkend naar de stand, kijkend naar het perspectief, namelijk die finale plek, zou je ook kunnen denken van we laten het toch nog even... We jou ze vertrouwen. Het vertrouwen, zodat we hadden het eerder in deze wedstrijd nog over experimenteren. Ze waren wat aan het proberen om een beetje gevoel erbij te krijgen, maar ja. Ja, maar ik... Zeg het maar het gaat in het kopje zitten. Daar ben ik wel van overtuigd. Ja, dit zeker. Voel je wel. Dit vind je niet heel lekker dat je in een halve finale tegen een lichte tegenstander zeg maar, toch de bal moet overgeven een aantal keer. Ja. En met het oog op de finale, Ja, maar dat wist ik. Dat is wel wat er achterbij komt. Moest in de finale maar constanter wezen. Zeker. Want dit bleef het onbestraft waarschijnlijk. Ja, hier wel. Maar dan niet. Hoe gaat Annette nu, met welk gevoel gaat ze de finale in zo meteen? Nou, wel met het gevoel van ik ben 2-3 keer van opslag afgehaald. Ja, precies. Of ik heb hem zelf overgegeven. Ja. Maar in ieder geval, ik kon niet als eerste opslager zeg maar, de wedstrijd uitkaatsen. Nee. Dus daar komt wel wat twijfel in te zitten. Ja. En je zult zien dat als ze die finale eenmaal kaatst en er liggen 2 ballen naast het perk, dat ze wel gaat denken van daar gaat hij weer. Ja, daar gaat hij weer. Ja. En wat moet ik doen? Ga ik hem overgeven? Ga ik nog door? Ja, nou, ik denk en die gesprekken in je hoofd wil je eigenlijk niet. Nee, liever niet. Nee. En ik denk dat Manon Scheefstra dan tamelijk rigoureus is van kom maar op. Ja, kom maar hier. Ja, en dat is mooi. En tegelijkertijd kan het een valkuil zijn. Want je wil natuurlijk je teamgenoten ook in hun kracht houden. Ja. Want die heb je wel nodig. Want ze zal hoe dan ook moeten opslaan. Ja. Wiebrich-Bakker. Achterin. Oeh, die stuit het nog raar. Ja, ze heeft hem correct op tiet. Dus ik denk dat er een raar effect in die bal zit. Zo'n terugdraai effect. En dat hij nog correct op voorbij de kaas keert draaien kan. Zie je, dan pakt ze hem. Ja, tik tegen het been aan lijkt het. Dat effectje, zet die. Ja. Maar ze heeft het zelf in de gaten, dus ze pakt ogenblikkelijk op. Ja, toch 6-2. Ja, toch 6-2, ja.
Ja, 3 bal is voor, hè? Ja. Fokke Hiel Bakker. Nou ja, het wie ik een lietskeertje. Je moest hem er wel weer wat op weg. Maar zij is het eerst nog altijd net in de knip. Wieberg Bakker dan. Fjouwer hierachter, zij is fjouwer voor. Kiezen het verschil wat lietsformatie. Bal komt achterin. Nee, weer buiten uit. Oeh. 6-6. Nou weer het size, ja. Dan maakt je zelfs ik wil je wat dreig, hè? Ja, ze baalt er echt van. Dat keer de gezichtsuitdrukking is duidelijk. Maar ze mag gewoon wel. Wieberg Bakker. Daar komt ze. Brengt die bal heel heeg achterin. Ja, best Manon, op, hoor. ja, hij drukt ik terug, maar Manon die heel het aardig uit. Nou is het de ja, maar hier Riksblanke hier meer in zitten. Absoluut. Ze die het net verkeerd, onderhoorns pakken, net ingewikkelde slagen en toch net right zien. Nee. Zo, ze moeten echt achteruit stappen, hè? En dit is toch een uitgelezen kans. Ja, Goeie hand eronder. Ze zit er goed onder in principe. Ja, en een goede stuit. Ja. Beter kun je hem niet ontvangen. Maar de afronding was niet... nee, de afronding was niet scherp. Niet scherp. Ja, nou heb je een dikke kaart. Ja, Manon die slaat precies. Manon die zal hem wel opslaan, denk ja. ik. Want die weet wel hoe ze dit soort dingen oppakken, Mat. Nou, we gaan het zien. Even Oerlis, Wieberg Bakker, het veld in. Voorin Riksblanke, achterin Fokke Hiel Bakker. Althans, ik neem aan dat dat de normale opstelling wordt. Ja, dat wordt het. En aan de opslag Manon Scheefstra. In de concentratie. Ja. Daar komt Manon. Voorin, ja, dat is bingo. Ja, die doet... Oh. Nou. Dit is bingo, ja. Ja, nog een kans. Nou, zeker. Verschrikkelijk. Ja, ze lacht zelf ook. Ja, van opluchting. Van opluchting, ja. Goeiedag zeggen. Wat even een raar balletje. Zeg eens, poep. Toink. Ah, ze heeft hem wel. Ja, ze heeft hem goed, hè? Ja, ze heeft hem goed. Ja, ze heeft die beweging. Ja, wie is er heel dichtbij. Ja. Nou. Ja, en toch weer het opmerkelijke. Dan komt deze lach, ja. Ja, de lach van ontspanning. Ja. Kijkend naar dit punt zie je toch dat Manon deze opslaat. Ze blijft opslaan, ja, hè? ze blijft opslaan. Dus. Ja. Oh. Ja, die kies er nog. Nou. Annette Haan. Ja, die zit erin. Ja, die zit erin. Ja. Poeh. En nog maar één baltje, hoor. Een stroeperkoer de line. Ja, best op. Best op. Ja, best op. Dan ben de eerste 12 punten ook alweer voor Annette Haan. Vierwelmien, Skinnertwa, dat alles in het voordeel van deze opslager. En net de Haan. En dat is goed. Nee. Toch even. Kan ze maar het eerste stuitje pakken, maar dit is prima zo.
Ja, 2 kleine... Ja, Lietse keertje. Relatief. Betrekkelijk Lietse. Nou ja, deze is iets verder, maar... Nou, 2 voorsprong. De eerste, ja. Fokiel Bakker voor de verdediging van de eerste keerts op 4 miljoen voor en Skinner 12 voor aan de andere kant. Daar komt ze maar Herron in. Ja, die komt er net. Ja, die redt het bij lange nog net. Skinner Fjouwer. En dan dat Lietse keertje nog. Dus je zou haast veronderstellen dat het parcours van Wiebert Bakker op de deur komt te staan. Nou, dit is een slag. Maar verschillend zijn. Daar komt ze maar herover in. Ah, mooi tussenin. Ja, best op. Ja, mooi tussenin. Ja. Ja? Ja. Keurig. Keurig opslaan. Manon bleef even staan. Ja. Ik denk dat ze toch verwachten dat hij, wat ze net ook een paar keer gedaan heeft, hoog achterin zou kiezen. Rix die stond op de boven, dus even blijven staan. Prima. Nou, maar ze weg. Wiebert Bakker. Ja, nou, dat zit wel heel erg op. Ja, dit verwachten Manon natuurlijk zo net. Dus dat doet ze heel netjes, Wiebert. Want zij speelt een beetje met Manon. Hè? Dus ja, ze maakt het even... heel leuk. Brengt ze even wat in vertwijfeling. Ja. Het is wel mooi om te zien. Dit was de opslager. Fokiel Bakker. Mooi de bal. Voorin. Jeske Terpstra. Die is wat een knapperke. Ja, die had het anders in gedacht. Ja, zeker weten. Die moet die size wel pakken. Ja. Maar nou wil het een keertje op middenlijnen. Nou. Nog wat inspiratie. Mooi zien draaien. Het zoek ik samen kennen. Als je ze beide pakken, hij schuift wel voor. Hè? Annette Haan pakt de eerste keerts. De liedste van de 12. Beide maten voor de keerts. Riksblanke, Fokiel Bakker in het perk. En aan de opslag dus Annette de Haan. Bal die staat. Ja, kan. Nou, is het. Ja, kan. Overtuigend. Mooi. Overtuigend. Absoluut. 4 miljoen, 12. Op het dier. Het parcours van Wiebert Bakker, Riksblanke en Fokiel Bakker. Zij zullen genoegen nemen matten. Maar dat dus misschien mooi genoegen. Een tweede plak. Ja. En Manon slaat hem zelf op. Dus ze moeten je veronderstellen dat ze dit nog uitmaatje kennen. Manon Scheepstra voor een plak in de finale van de 48e PC. Plaats voorin, ja, bingo. Zitbal, het is ook nog een prima zitbal. 4 miljoen, 12. Dat is wat er achter deze partij komt te staan. Sorry. En het parcours van Annette Haan. Gaat de finale in. Keertje dadelijk. Sint-Louise Krol, Jeannette Winia en Gerde Liekerma aan Nijholt. Het is de finale. Zat hij toch een protomeesken op Varhoorn al uitrekkende weer. Ik jou daar, ik direct die meisje. 20 minuten skoft. Zeggen wij van Fijkje Toering. De voorzitter van deze dag. De opvolger van Jan Suijerveld. Dit is de dag in
zeker verbaal in prima banen liet. En wij zullen zien of wij Wiebrich, Rikst en Foke Jil voor de camera en de microfoon van Simone Scheffer krijgen kunnen. Dat zal grif slag in, neem ik aan. Want ik denk dat de frustratie net zo heek is. Even zien of dat slag het. Ja, dat moet even natuurlijk. Ik even een commentaar worden aan ons radiocollega Helco Broersma. Maar dan binnen er altijd nog twee die het naar Simone kennen. En dat binnen Rikst Blanke en Foke Jil Bakker die haar kant in komen. En dan ben wij bereid naar het verhaal uiteraard van is er verliezers die het misschien helemaal geen verliezers vieren. Maar die zeggen van nou ja, op basis van goed de dag verroen is en wat we als het standaard zien komen binnen, kan het wel eens wijzen dat we er heel tevreden mee binnen. Maar we hoeven net lang meer te wachten op dat antwoord. Want zij verschijnen nu aan de tafel bij Simone en Marit. Ja, Rikst en Fokiel. Ja, hoe maar we hier nou op waarom zijn? Ik denk heel tevreden eigenlijk. Ja, we hebben denk ik alles eruit hellen wat erin ziet. En de laatste partij weer wat snel. Maar ja, ik ben debutant. Dus ik ben heel blij met de tweede prijs eigenlijk. Ja, er binnen meer debutanten die dat net hellen als wel. Precies, ja. Maar goed, je gaat toch mijn oorgevoel erin? Of hing je hem van tevoren al een beetje van nou ja... Deze laatste omloop bedoel je? Ja. Nou ja, je hoopt natuurlijk dat je zelf wat kunnen laten zien. Je weet dat zij heel goed keert. Ze hebben de generale ik woon. En we hebben net zo vaak ze keert. Het zijn wat snellere ballen dan normaal. Maar helaas, het ging net echt naar verwachting. De laatste omloop, de eerste twee omlopen wil je hebben. Het ging net naar verwachting, want wat hing je in de holle? Nou, gewoon lekker van ons uitslaan, lekker keertje en sjenlitten wat we kennen. Maar voor mijn gevoel heb ik dat zelf net echt dingen. Deze omloop dan, ja. Deze omloop. Want Marit, wat vind je van ze? Nou, ik vond Rick zo eens lekker uitslaan. Ik had dit hier net super volle show, maar het ging echt wel best, vond ik. Bedankt, Marit. Ja. Ja, want ja, je gaat Dob is debutant. Hoe mooi, wat voor idee ga je dan hierheen? Ja, ik vond het vooral de eerste omloop wel een beetje spannend natuurlijk. Maar ja, we binnen er lekker inkomen. En ik wist, ik heb al volle omlopen met Rikst en Wiebrich keert. En het ging hartstikke goed. Je ziet een stijgende leiding. Dus ja, ik hier wel vertrouwen in hier. Ja. Maar het jouwt wel extra spanning. Ja, ik ben vorig jaar debutant. Toen had ik wel een heel soort spanning. Maar dit hier voelt mij. Maar we hebben gewoon lekker als je trein keert. En we zeggen wel hoe het kwam. En een mooie tweede prijs. Dus. Hoe dreig is het om dat parcours te verslaan, Marit, voor zulke jonge vrouwen? Sorry, nog niet. Hoe dreig is het om zo'n totaal ervaren parcours te verslaan? Ja, heel dreig. En zoals Foke al zei, ik denk dat zij net vaak in hun kids. Ik weet net hoe. Seizoen. Dit weer de eerste keer dit seizoen. En je hebt wel op de eerste klas toen, denk ik. Heel soort partijen, ja. We Dus... hebben 2 keer op de hoofdklasse. En hoe groot is dat verschil van niveau dan? Nou, het wie eerst voor mijn gevoel heel groot, maar nou de laatste paar wedstrijden wordt het volgens mij steeds wel wat minder en binnen steeds meer kanshebbers. Dus het wordt wel steeds spannender. Steeds wel bij de generale. Toen win ik best wel volle eerste klaspatoeren die best wel goed dient zien, de hoofdklaspatoeren. Dus wat dat betreft ook wel leuk, denk ik. Ja. Nou ja, die eerste keer, die tweede, hoeveel jaren kunnen er nog komen? Nou, ik hoop een heel soort. Lokwenske, maar een tweede prijs. Ja. Gefeliciteerd. Ja, Marit, als we er even zeggen, het is ingewikkeld. Voor, wat ik begreep, dat er best wel een verschil tussen zijn eerste klas en haardklas is. Ja, en zij ben die bal ik net wend. En dat is altijd wel. Bijvoorbeeld, ik maar Ilse Tuninga vorige jaren. Als dat als eerste klas de variant is en dan krijg je die bal om de heer. En dan denk je echt, dat gebeurt meer. En dat zie bijvoorbeeld ik voor die famkers van uit Lollen bij, als zij het zien San partout matten, terwijl ze nog famkers partout binnen. Ja, dat is gewoon krek wat te gek. Daar krijg je wat meer ervaring nodig, krijg even wat ouder om daar zin opgewassen te wezen. Ja, als we nou, er wordt wel een hele soort praat hoe het vooral is kids. Vorige jaar een heel dal en dan hadden er een paar hele goeie op. Dat niveau, de breedte, hoe is dat er nou? Ja,
hoe zeg ik dat nou? Ik ben natuurlijk gestopt en iedereen voor mij te jong en het is een zonde. En dat is denk ik bij heel volle van u geweest. Ja, ik denk dat de tijd verhoort ik wat. Er is zo volle en wij gaan net al je zo steken terug tot uw 40ste. En dat ik wel een beetje bij de tijd van Sint-Wurg. Vooral ben die 16, 17, 18 ben, die weten wat het is om eindelijk eens weer op stap te kunnen. En er wordt net meer zo volle dienen van de sport. De kist Sint-Wurg fitness op die eigen tijd. En dat is een beetje meer ik van deze tijd. Dat je maar door wat je zelf willen, wanneer en alles kan. Ja, een team vreegt discipline. Ja, en je moet 2 keer in de week trainen. En je moet altijd wel vaker steen. Je moet ding in de mooiste periode van het jaar in de zomer. Mooie feestjes en een vakantieperiode. Maar wel altijd 2 keer in de week trainen. En in het weekend moest je 1 of 2 keer de wezen. En ik kies net vaak de feestjes op ziekie. Nee, toch heb ik het idee dat de Molly langer trok in als dat vooral jij erop hadden. Klopt. Hoe kan dat? Waar ben je hem? Ja, waar ben je? Waarom kan Molly dat wel langer terug? Waarom kennen die dat wel? Dat is waarschijnlijk net wie. Maar soms denk ik wel eens dat de vrouw... Ik krijg wat minder om jou en krijg wat meer oording belangrijk vinden dan de Molly. Bij de Molly, het is altijd maar het keertje. En dan denk ik soms, was er net eens wat Ze ben wat inziedig, die Molly. Ja, de dag is wat oors als dat keertje. Ik is wat langer op vakantie, maar het bloot altijd wat hetzelfde. Ja, maar dat is misschien wel een beetje een topsport benadering. Ja. Van als je op de top meidwaan bleef kennen, was het ook een kind hierst. Ja, klopt. En Sasjuggen zeiden misschien meer, Martijn was je er meer in een leuke sport. We zijn mooi opgegroeid en het is leuk. En voor u wie het ik, voor mij is het dan belangrijk. Al mijn vriendinnen stopten er haast mooi. Dat voor mij steeds minder leuk, wie steeds meer opladen. En als je dan alles woen hebt, wat er te winnen valt eigenlijk, de mooiste partijen, dan word je ook wel eens weten hoe het is zonder keertje. En ik denk dat de man dat minder heeft, tenzij ze, ben hè. Zij hebben een mooie analyse hier, hoe het verschil tussen Molly's keertjes en vrouwelijks keertjes. Dus man, toch eens wat oors als keertjes. Maar aan de andere kant, ik zei, dat terug komt dat, als vrouwen hield ik maar jong ophouden, dan komt dat niveau ik net volle heen. Klopt, nee, en ik denk wat het belangrijkste is vooral ik nog, wij zijn nou wel jong, maar ik denk dat het nog belangrijker is dat de jonge dames van 16, 17, 18 trok in markeert. Want daar bloot een hoop hing je. Die stoppen vooral. Ja, dat we dat wat motiveren kunnen. Het is sowieso maar keertje wel, dat ben golfbewegingen natuurlijk. Ja, klopt. En dat je als je jeugdkeertje binnen, dat je alle weekend en die ouders ik. Ja, en altijd dat op een paard. En het knapste is ik nog van de patouren die net elk weekend wat winnen. Ja, bloot dan maar eens elk weekend keertje. Het mooiste is als er natuurlijk wel eens een krans gepakt of een 12 treden. Maar zo elke keer weer de eerste of 12 om de huismast. Ja, laat die dan elk weekend maar weer op om de wet te steen. Ja, dus heel veel respect voor die dames en heren die dat elk weekend doen. En die het zo'n spultje vinden. Die dat toch elk weekend weer steen. Terwijl ze net altijd een prijs winnen. Dat vind ik, daar heb ik heel veel respect voor. Wees nou eerlijk. Mist het ik? Nee. En ik ben net van degene die het verhaaltje van Ilse in het PC-boekje lezen. Als we een euro krijgen voor iedereen die vreegt of je met ik missen. Nou, dan zo'n mooi boordje kunnen keerpje. Dus dat hebben wij iedereen vreugd. Dus om de havenklap mis je met ik zelfs in de winter al. Dan denk jij in de winter. Ik net wist mij horen dingen beter. Maar goed, nee, ik mis het net. Ik geniet volop van deze simmer en dat is ik heel mooi. Natuurlijk vind ik het leuk om eens een potje te keertje. Een minuteskeer ben ik even inval. Nou, heb ik heel lekker keertje. En dan denk ik alweer, dit is wie mijn favoriete partij ik altijd. Het is mooi. Maar ik heb dan ook heel tevreden mee als ik gisteren steen. En nou heb ik weer een orenfunctie als coach. En hier is ik hartstikke leuk om mooi te maken. En sneu toevallig steen Iels en ik wel weer een op een list. Molly Sanne Skarringen, want haar maat met op vakantie. Nou, dan vinden wij het heel mooi om een mooi te wandelen. Dan heb ik er echt wel zin in. Voort wel een krans in mijn huis? Nou, dat is waar ik net te zeggen. Nee? We zijn net in training. Maar hoe makkelijk is het om in het niveau van mij te gaan? Ja, sommigen hebben meer training nodig en sommigen, wat ik in Minneske hier, toen ben ik vanuit mijn werk, heb ik mijn kleding doen en ik stapte het veld op. En ik heb lekker varien ontspannen, net een keertje, zonder druk. Hier achterin vind ik dan wel wat lastiger naar voren, vanwege de timing die is nodig is daar. En ik merkte wel mijn afdeling, dat heb ik nog wel in dit hier dien. Dat ik die timing wat mis. Het ritme. En dat je gewoon net lekker die bal rekje wezen hebben en vaker kweer. Dat soort dingetjes. Dat heeft toch die training. Bist er
Ja, ik kom zelf lekker in en dat heeft nou net. Dus, maar goed, het kan wel helpen dat je er zonder druk staat en heel onbevangen. En alleen nog maar plezier heen keert. En dan kan het soms ook goed uitpakken. En ik denk dat je er nog net eens een hier uitlezen dat ik mis net gelijk. Of het is net dat ik in iets net bij keertje kan. Het zou zeggen. Dat verleer je net samen. Ja. En ik ben nog fit genoeg om je mooi te doen. Ja, zeker. Maar dat was net mooi, dus best hier voor de analyse. Ja. Wij hebben de finale die het van tevoren al verwachten weer. Tussen dat parcours van Louise Krol en Annette Haan. Ja, zeg het er maar. Ja, ik vind het heel lastig. Er binnen een peer die me op het veld vregen. Wat denkst? Ik weet het echt net. Waar zit de kracht van het parcours van Krol, Winia en Liek Lemane? Ja, dan zei ze Gerde. Het is mooi dat zij wisselen in het perk. Ik denk dat bij Jeska Manon, dat kind dat ik heb, vooral Manon sterk voor in. Dan moest eerst maar zo winnen. Dan begint het oren toen misschien meer te tillen. Maar ja, Gerde heeft zijn slagkracht en die heeft dit hier zitten dat zij echt goed is dit hier. Ik vind dat ze echt stappen maken dit hier. En waar zit hun zwakte? Nou, voor wat ik nou zoen heb, ja. Hun opslag, dat zijn wat mooiere baltjes. Daar zit net een hele rare draai. Bij Annette, die kan echt wel rare ballen op een linkerhand, Jan, of wat doekballen. En het had Louise en Jeanette door het algemeen net. Jeanette had wel een mooie jib achterin bal. Maar goed, die kan ik wel eens boeten gaan. Ja. Wat wif, ja. En dan het orenparcours, waar zit daar de grote kracht? Ja, ik denk de motor Manon. Die met jou direct niet meer houden. Er stiet wel in, hè? Er stiet in. Het is echt wel zo, de beste van de beste dameskids van al. Maar ze had ik wel de uitstraling. Ja, en grimietig en zij wil gewoon winnen. Maar goed, en het mooie bij hun is, ja, maar ik heb Manon Verien, die kan dat nemen, die kan de opslag nemen. En dat kan het orenparcours ik wel, maar Manon heeft dan misschien krijgt wat kracht. En ik denk dat het echt een beetje is wie maakt het de meeste directe punten en wie maakt het de minste fouten. Ja. Nou ja, en net hier er wat uit. Ja, maar dan pakt Manon dat hoer en dat gaat vaak ik wel goed. Nou ja, Jeska en Manon hebben wel zin dat ze beide. Ik directe punt pak ik in het perk. Alleen nog die met er wat om denken dat ze net te volle misses hebben, een kweerslagen of misslagen. Hè. Dat Jeska natuurlijk wat tussendoor, maar goed, dat kind Jeanette en Gerde er ik tussendoor. Dus het is gewoon de minste fout. Dat was gewoon net steeds waar het over. Nee, ik zoek het echt niet. Je wist het echt net. Nee. Denk je dat het een gelijk opgaande finale was? Dat denk ik wel, ja. En ik denk wel dat wanneer Jeanette, Gerd en Louise er doorheen binnen, dat ze dan ik neem weer uit handen jammer en dat ze er dan wel doorheen gaan. Maar ik denk dat het wel aardig gelijk op gaat. Ja. Wij wacht je dat hoor, Marit. Dank je wel voor die kundige commentaar. Yes. En een mooie finale daar wensen. Dat hoop ik, voor iedereen hier. Ja. We doen even een blik hoe het viel en dan hoop je ik keer Faikje Touring nog even voor de microfoon te krijgen. Dus kan ik haar voelen. En volgens mij is ze op het punt om hier een meedeling op het veld te doen. Dat de spelers het veld opkomen, Matten? Nee, ik zou de winnaars van 24 jaar Lien een blomke aan en de winnaars van de NK, Famkes. En we gaan vanmorgen vergeten om het parcours van voren hier een blomde aan. Dus daar wonen we ik nog even aandacht voor. Dan houden wij het net super lang, Faikje. Maar dit is een prachtige keertsdag. Het waar zit mooi. Het is net te warm, net te koud. Nee, het is geweldig. Vanmorgen, juster weer en toen gingen we een dikke bui om een uur of jou 5 of zo. Nou, dan is het toch een beetje van hoort dat filtert. Want in hoeken is het altijd een beetje twijfelachtig. Maar vanmorgen liep het aardig. We hebben een beetje spetters gehad. Maar vrij gauw kwam het sinds er wat terug en wie het mooi. Heb je genoten van deze dag? Ja, ik vond het een mooie keerterij. Ik vind het altijd prachtig om te zien dat die jonge famkes zo strijden. Hè? Dat zijn mooie partijen in de tweede omloop. Ja, ik geniet er hartstikke van. We hebben een mooie tarrier, denk ik altijd, naar deze dag. Maar een hele ploeg mensen uit Weidenboy. Dat vind ik al hartstikke leuk. En als het Safir is, dan dat is wel heel bijzonder, vind ik. Het is de 48e editie. Ik zeg dat je hem grote plannen hebt voor 2 jaar. En dat je hem er nou al oproepen voor doet.
Ja, wij willen, nevens us is de historie van vrouwelijk schaatsen net zo hele bot fastlijn. En we hebben 24 jaar lien, of de 24ste keer, hebben ik een boekje maken. En we zijn, nou, dat willen we de 50ste keer ik. Maar dan doen we 50 keer vrouwelijk PC. Maar we willen het breder loeken dat we de historie van vrouwelijk schaatsen erin verwerken. Want ja, ik heb nou een stukje schoen op Omroep Friesland dat in Jontje 15 eigenlijk al het vrouwelijk schaatsen wat begonnen is. Van de oorlog heb ik begrepen weer het vrouwelijk sport best heel, nou ja, wel belangrijk. Maar daarna is dat verloren op een of andere manier. Maar wij willen dat nog wel in vastleggen. En in het Keertsmuseum had ik meer. In het Keertsmuseum heb ik al met Bram Bonneman hartstikke aardig peteerd gehad. We zijn van, misschien is het leuk om die 50ste keer daar een tentoonstelling te houden en, van het vrouwelijkskeertsen. En dat er hele simmer, nou ja, bezoen werken. Dus dat, ja, we zullen geen werken met de KNKB, met het museum en met Nijkrieg om daar echt wat van te maken. Vrouwen meer in de picture. Precies, daar strijd ik al heel lang voor. Er zijn een aantal vrouwen die moeten no in de picture terug die zet worden. Dus ik wens je daar een succes mee. Ja, Feitje Touring. Hoe 2 jaar dan is het 50 jaar vrouwelijks PC. Dus mensen die daar wat nog ontdekking hebben, foto's of wat dan ik maar, die kunnen dat vanzelfs melden. Wij wachten op de finale als die vrouwen, er staan heel soort blonden trouwens, dus het zal misschien nog wel even worden. Maar we wachten op de finale tussen het proef van Louise Kroltz en dat van Annette de Haan. Een proef en Scheepstra. Zo niet op het veld komen rollen. Ik heb een paar ballen niet slaan en dan beginnen wij maar de finale. Dus graag op het veld verschijnen. Dank u wel. En dan willen we nog even aandacht besteden aan onze gasten. Die hier de hele dag west binnen. De vrouw die 24 jaar lien hier de PC woont. Dat zijn de vrouwen die dat vorig jaar ik hier staan. Want ze hebben dat 4 eigenlijk al woon. En die vrouwen wil ik heel graag even naar voren gaan. Gianna Buna, zeg ik nou. Riske Hazenberg en Afke Hielkema. Graag even naar voren. Hier wil ik je hem graag gaan. En heel fijn dat je er binnen. Een blomke van je, wiggelen zult even hoor Jan. Ik zou zeggen een groot applaus voor deze winnaars van 24 jaar lien. Ja, hier staat de Afke Hielkema, de winnares van 24 jaar lien. Hoe viel dat, Afke? Nou, we zijn het correct nog ga je knippen met de vingers en hier ben ik 24 jaar verder. Maar ja, toen week ik 20 en dan 24 dan ben je op. Dus ja, nee, maar het is prachtig om hier weer te wezen. Ja? Sowieso, ja. Ah, goed, hij is toch wel vaker hier weer west bij de PC? Zeker wel, maar het is altijd mooi. Dit is zo'n mooie entourage voor het vrouwelijk schaatsen en het echt hartstikke mooi deel zet. Nou, je bent er de hele dag bij. Dat vind ik top. Want hier krijg ik mijn Feitje Touring dat ik hoor. Hoe 2 jaar is het 50 jaar vrouwelijk PC. Ja. Dan moet er wat meer in de picture komen. Het Keertsmuseum Big Leagues het helemaal net zo volle. Hoe zit dat nou? Dat
toch wat achterbleef bij dat Mollyskaatsen. Nou, als ik zie naar hier en hoe ik de opmars van de Jongvammenpartij, de Oudmaaierspartij. Dus het wordt echt wel goed deel zetten. En ik in het museum is er aandacht voor die winnaars. Ik heb er zelf spulsteen. Er ben ik nog meer oud-kids die de spulsteen hebben. Dus ja, heel soort vergelijkje, dat vind ik altijd wat zonde. Want er gebeurt best wel een heel soort. En verenigingen pakken het hartstikke goed op. Dus nee, ik ben wel heel content en mooi, ja. Ik kreeg trouwens mijn Marit Seinstra nog even over het feit dat vooral hier uit het algemeen, ik lees hier een volle jonger weer ophouden met keertsen als Molly. Ja, zij zei wij als vrouw hebben meer dingen, wij hebben een bredere blik. Is dat zo? Een bredere blik, ja. Meer dingen om te doen. Ja, nou ja, wist, als je al heel jong begonnen bent, en dat is mijn Marit denk ik zo. En dan ben je 30 en misschien soms nog wel wat jonger. Ja, dan is er inderdaad, ik wil meer. En ja, die agenda is gewoon hartstikke vol. Dus daar wil ik best wel een soort van je vregen. En viert ik net, de toppers die studeren, die hebben sociaal leven, het keertsen erbij. Is het oor zoals in die tijd? Nee, want toen viert ik er ook, maar als er een soort winst te wordt verroer, krijg ik een heel soort weg van waarom. Maar het is wel de periode in een jeugdig leven. Daar is gewoon een heel soort dorst en dat een heel soort voor die vregen wordt. En die tijd komt net weg. Dus ja, ik denk dat als wij de kalender echt mooi naar onderen brengen kunnen, ja, dat wij daar wel winst. Dat soort keertsen goed waren. Denk ik wel. Ja, denk ik wel. Dan zoen er meer langer trok in. Denk ik wel. Denk ik wel. Ja. Ja, daar moet onwerken worden dan, hè? Ja, laten we dat wel, hè? Ja. Wat vies van de dag van Joert en de verwachte finale? Nou, dat is wel de verwachte finale. En ik hoop dat dat een mooi klapstik wordt op de dag zelf. Ik ben er van oers 2 en ja, wat ik gezien heb, is dat het heel breed is. Hè? In niveau. Er zijn wat mindere partoeren, er zit een hele grote groep hingen ertussen en 2 spotten eruit. En die staan nou haast in de finale. Wij hopen op een spetter in de finale. Dit wie dat dan? Ja. Hoe wie die van 24 in Lien eigenlijk? 4,2. Net spetter in. Nou ja, ik weet niet meer hoe de eerste verroem binnen, maar het wie 4,2, laat ik het zo zeggen. Dus ja. Dankjewel Afke en geniet je van de finale. Dank. Afke Hielkema, de winnaar van 24 hier Lien. Intussen is het eerste parcours al het waande met het inwinnen. Het oren nog net. Zo'n de keersters hier staan gewoon naar de bestuurskind te komen willen voor het Fries volkslied.
Mooi. Mag ik de harmonie verziekje om het Fries volkslied te spelen? Nou, dan geven we de finale van de 48e editie van de Frolies PC. De editie van 2024. Het is de finale met elke die dit een beetje doel had doorkeerd. Ze wel wat op rekken hier. Op zijn meest op hopen hier. Het binnen de twee toeren die ongelwegen binnen nimmer wij haast doen. Waarbij het eerste in de toer Louise Krol, Jeanette Winia en Gerda Liekema aan Nijholt succesvoller West hebben in het aanroende seizoen. Als de zinstander Annette de Haan, Jeske Terpstra en Manon Scheefstra. Maar dit is dan uiteindelijk wel de finale waarvan je hoopt dat die commercieel. Het is een geroutineerde finale, maar we zeggen van betoefde PC-keertjes. En had je hem denken, als Jent naar de beelden, wat zoek ik nou toch voor aparte kleur shirts? Heb ik die al vaker gezien? Nee, maar het is zo dat bij de toeren een rede shirt keertje. Maar omwille van de duidelijkheid en de televisie, zal ik maar zeggen, is het verkeerd om het parcours van Annette Haan, Jeska Terpstra en Manon Scheefstra te hullen in prachtige peerske shirts. Zodat je hem in alle gevallen, wat dat onbelangrijk, net in verwarring rijdt kunnen. Het parcours van Louise Krol, Jeanette Winia, Gerda Liekema en Nijholt. Ja, Louise Krol keert Stuart haar jongen de PC. Ze had hem één keer won, dat die is in 2017. Ze had ik 3 keer een tweede prijs won. Als ze liek is als Johan Okkenga, de oud PC-winnaar, die zei altijd tweede prijzen, win kloterige prijzen. Dus Louise Krol zal hem graag winnen willen. Jeanette Winia, ja, dat is toch een palmaresje hoor. Echt de jongen de PC voor Jeanette. 2017, 18 en jongetje wisten de partij te winnen. 2021 een tweede prijs en 2023 een tweede prijs. En Gerda Liekema aan Nijholt, dat is de Benjamin in dit verhaal. Zij keert staat via de PC en ze won vorig jaar een tweede prijs. En dan de zinstanders, maar Annette de Haan, 6e prijs, 6e PC dit hier. 2 keer een tweede prijs, vorig jaar in de finale. Sneuvelen, maar Louise Krol dus, pakte ze de tweede prijs. Jeska Terpstra keert ik al haar zonder PC. Zij kwam in 2022 en 23 daar een tweede prijs. En dan komen we bij de absolute koningin van deze finale. Werd het gaat om overwinningen op de PC. Want Manon Scheefstra wist de Frolies PC maar liefst zo'n keer te winnen. En 3 keer daar koningin kroon te worden. Maar horen we
Er zit wel wat ondervinding op het veld. Er zit wel wat klasse op het veld. En wij tiedigen op een prachtige PC-finale. Die misschien had je sjoggen naar de laatste partijen op deze dag. Nou ja, echt wel weer wat goed maatje matten in Kinnen, Zoenen. Wij zeggen natuurlijk maar genoegen naar de partij tussen Wiebrich Bakker en de jonge vrouw van Lollem. Dat is een partij die je dan even omheen tilt. Maar voor de rest is het in de tweede omloop een tamelijk inziedig gebeuren West. Werd net al te volle spanning, je ziet het. Dat hield ik zeker van de hele finale. Dus die finale zou het nog wel wat goed maatje kennen. Ja, en dan Matje Zezen, waar het dan de favoriet is. Fenna, ja, ik ben altijd een beetje twijfelierig om favorieten aan te wijzen in een finale. Want dan zul je toch de klasse wel stingen. Maar wat denk je al? Ja, dit is wel een lastige. Dat vond lastig, hè? Ja. Voorafgaand aan de dag van vandaag al is het moeilijk om te zeggen... Hey, op basis van het aantal overwinningen is het partuur van Louise Krol is favoriet. Ja. Maar goed, ze hebben afgelopen zondag nog tegen elkaar gekaatst. Toen won het partuur van Annette Haan, maar lag het heel dicht bij elkaar. Dat is eigenlijk ook wel het hele seizoen al aan de orde. Dat als ze elkaar tegenkomen, dat het eigenlijk altijd een spannende wedstrijd is. En het nooit zo is dat er één partij echt te bovenliggend is. Dus ja, we weten gewoon het hele seizoen al dat ze enorm aan elkaar gewaagd zijn. Ja, dus de PC is een dag apart. Ja. Kijkend naar de dag van vandaag zien we dat het partuur van Louise Krol heeft 2 omlopen hoeven te kaatsen. Hè? Ja. Maar daarin wel 1 outsider getroffen, namelijk het partuur van Kroondijk. Nou, daar gingen ze toch redelijk goed doorheen. 5-3, best overtuigend, denk ik. Wel een aantal keer 6-4, 6-6. Maar hey, dat mag in zo'n partij, hoort eigenlijk ook in zo'n partij. Ja, kijkend naar het partuur van Annette Haan. Ja, die hebben niet echt tegenstanders gehad die heel erg zwaar voor ze waren. Dus dat is nog niet een hele goede. En tegelijkertijd zagen we Annette toch net wel een beetje worstelen aan die opslag. Ja, hoe dan ook, wij nemen dit een open finale, een ierpunt finale tussen deze 2 partoeren. De eerste bal is opslaan terug Louise Krol. En de eerste keerts is daarmee X-line. Die wordt onmerkt. Het is net een grote keerts. Er zitten wel wat randjes aan deze finale natuurlijk. Dat moeten we constateren. Want ja, er is in het verliezen, ook in het vrouwenkeertsen wel eens wat gebeurd waarvan je steeds, dat verdient het net de schoonheidsprijs. Wij zullen er net een 4 op rondgriepen. Maar ik weet zeker dat de vrouw die het nou opslacht, Jeanette Winia, meer en meer als gebrand is om die zinstander daar achter in het perk in dat peerse shirt Manon Scheefstra te verslaan. Dat had redenen die wij verder onbesprutseleden. Maar het is in alle gevallen wel een aspect in deze finale waarin meer onderhoorn is als alleen het winnen willen. Maar dat zou het nog wel een extra dimensie aan kennen. Het is natuurlijk voor Gerda Lieklema en Nijholt een hele belangrijke finale. Want zo ze hem winnen, dan zou zij de Wimpel winnen. De Wimpel. Die werd je die fjouwer klassiekers weten te winnen. En daarmee je tot een selectief richtje keersters jaren zo'n om precies te wijzen. Zij zullen de zonde wijzen die Wimpel dan krijgt. En nou het Fenna zijn een hele protagoon in haar carrière. Maar die ene prijs, die Wimpel, die staat prominent in de woonkamer. Ja, sinds kort. Ja, dat betekent niet dat hij eerder niet van waarde was. Dat was hij zeker. Maar je moet soms ook even een mooi plekje daarvoor vinden. Ja. En, ja, hoe ouder je wordt, hoe meer je terugkijkt. Soms ook wel op de dingen die je allemaal gedaan hebt. Dus dat speelt misschien ook nog wel mee. Ja, die Wimpel, dat is toch een hele bijzondere. En dat is, ik weet zeker dat het wel in Gerda haar kopje zit hoor nu. Want ze is wel echt heel dichtbij. Absoluut. Er is de eerste keer verkeerd. En die is gewoon naar het parcours van Louise Krol. En wij sjoggen naar Annette Haan. Die de tweede keer verdienen niet mee. Of is het de eerste nog maar? Nee, het is de eerste nog maar. Ja, dan even al ik mij pratende. Nou, is dat een aardige actie daar van Jeske Terpstra? Ik dacht het wel. Met een katachtige reactie wit zij die bal van die hele lietse keer te krijgen. Zeg, dit is de opslag van Annette Haan. Dit is Jeanette Winia die hem uitslacht. En dit is maar een snoekdoekje. Het pakken van de bal in de eerste stuit en daarmee de 2 punten. En ja, dit zijt eigenlijk wel, denk ik, op welk niveau en met welke intensiteit deze finale keerst willen zien. Ja, en dat willen we ook wel zien. Heel graag zelfs. Wij zoeken naar Manon Scheefstra, die het nou opslaan mooi. Ja, dat is een hele dikke keerts. Die lijkt tussen de opslagline en de boppelline in. En die mij zijn al verdedigen. Of dit ik inhoud dat Manon Scheefstra de hele finale de voor beste opslag nemen zal, dat maar we hem maar even al wacht.
actie. Maar deze bal die komt net in het perk, die is voor. En dat betekent dat er een fjouwer vastsprong is voor het patoel van Krol. En je jaren en je vielen dat deze finale meer is dan zomaar een finale. Ja. Dat merk je aan het publiek, dat merk je ook aan de reacties van de keertjes al. Hè? Ja, en dat is ook van Manon weet ik dat ze dat natuurlijk ook wel hebben allemaal gezien hier. Die kan dat spel ook wel spelen, die laat ze ook wel horen. En tot nu toe erg stil geweest, maar hey, 5-1, 5-0 winnen. Het is ook nog niet echt nodig geweest, maar het patuur van Louise is er in ieder geval wel mee begonnen. Die laat zich wel horen. Absoluut. Dan kan Annette de Haan nou de bal naar het perk daar brengen. Bij die fjouwer even staan. Wat doch die bal, die waait kweer, denk ik. Ja, die waait kweer. En dan is het 6-2 in het vaardeel van het patoer van Louise Krol. En dan... dan sta je toch op het randje om het eerste bordje binnen te hebben. Dat zou een vrij vlot bordje wezen kunnen. Annette de Haan docht wel de verbergste opslag. Ik ben benijd. Ja, ik ook. Hoe snel als Manon ingrijpt als dat net helemaal of helemaal net nooit zingeert. Ja? Nee, ze zal er niet te lang mee wachten. Denk ik echt net. Annette de Haan, 6-2 achter. In het eerst van de finale van de Vrouwelijke PC 2024. Concentratie is daar. Voorin Jeanette Winia, achterin Gerda Liekelma-Nijholt. En die krijgt de bal en die kan hem aardig rijden. Maar dan, Jeske Terpstra, die denkt, ik pak die bal zonder stuit in de vlecht dus. Onderhands om hem te retourneren. Maar dan stuit die bal correct onder haar trog. Ja, en dan is het een bolbeslag. Ja, het is kiezen eigenlijk wat ze dus niet doet. Dus het is of je kiest ervoor om hem in één keer. Dat had gekund. Hè? Dat zie je. En dan wordt het een soort dropkick die mist werd. Ja, of je moet kiezen en wachten dat je die stuit, dat je echt op die stuit kunt wachten. Ja. Dat doet ze niet. Dus ze kiest voor die dropkick. Nou, dat zijn hele moeilijke ballen. En dat gaat nu ook niet goed. Nee. En dus is het eerste bordje een feit. Dat is van het patoel van Louise Krol. En dan moet Annette Haan werd opslaan. En daar zit ze alweer klaar voor. Bal komt plat voorin. Ja, is best opslaan. Als je net Winia mist, dan kan Gerda Liekelma en Nijholt die bal wel slaan. Mooi stuitje. En dan is er het retourneren van Jeske Terpstra. En al wel mooi het stuitje. Ja, zodat wel mooi. Ja, dat is keurig. En zo... juist dat we hier denk ik wel een aantal keertjes op werk hebben. Want hoe heeft ze net om hoor? Nee, volgens mij niet hoor. Oké. Nee, ja, dat doet ze goed. Ze laat hem met mooi hoekje daar trouwens. Keurig, en dat is bewust hè? Ja, zij wil ook bewust. Niet terug. Annette moet van de bal af. Ja. Kleine kaats. Ja, en dan kan Manon opslaan. Dat is duidelijk. Gerda Liekelma-Nijholt. Het talent uit het heidenschip. 14 eerste prijzen, als het mij net mist. De dominante keerster van dit seizoen. Maar deze wat er nog even bij. En dan zeg ik 6 even. En dan kan je net denken dat het makkelijk is. Maar dit is wel lekker, ja. Jeanette Winia. Die haalt even lekker uit. Ja, en sjucht dan naar het beleven van die slag. En sjucht naar het beleven van die slag. Ja, het dript er werkelijk over. Ze rekken hem trouwens fantastisch. Het is heerlijk. En dan even naar voren komen. En even roep en even razen. En even die lach op het gezicht. Ja, daar was hij. Mooi, hè? Toch even die ontspanning misschien. Maar je moet het even zo slagelijk vieren, hè? Ja, dat moet je gewoon doen. Dat is belangrijk. Ja, en daarin kunnen we wel zeggen dat de start voor het patuur van Louise is. Want dat heb ik nog niet aan de kant van Annette de Haan gezien. Nee. Die zijn echt nog wel een beetje aan het worstelen en aan het zoeken. Zo is het. Manon Scheefstra, weer mooi de opslag. Weer voorin naar Jeanette Winia. Die is eventjes wat kwatter nou. Er komt al iets keertje te lezen. Ja, die keertsen die jouwen dan ook wel weer perspectief van de andere kant. Ja, want het bent wel betrekkelijk lietse keertjes. Dus er moet qua opslag wel weer het nederige verroersteld worden. Dat zal als eerste Jeanette Winia dan denk ik. Maar ze kunnen het ook oorlitten aan Louise Krol. Nou, die keersen ben qua Grutte al jaren hetzelfde. Dus dat maakt het net zo verschrikkelijk vol u. Daar hoe je geen tactische dingen voor u te vinden, denk ik. Dus ik denk dat het gewoon bloed zat het weer. Dat Jeanette Winia deze bal wel opslaan zal. Even oerlis op de boven. Ja, toch Louise. Toch wel, hè? Ja, je zegt het oerlis dan. Ja. Nou ja. Ja. Die nooit zo lang wacht het opslaan. Daar komt zomaar heron in. Brengt hem achterin bij Manon. Manon die helpt uit. Maar hoe helpt hij uit? En waar komt die bal? Die is kweer, hè? Ja, je ziet dat wel hoor. Manon heeft toch echt nog wel wat moeite om vorm te vinden. Ze is, we hebben de vorige partij ook gezien. Deze ook. Manon in goede doen. Daar zijn deze ballen gewoon echt vertrokken. Ja. En nu zie je dat ze net een stapje tekort. Ze raakt hem niet helemaal lekker. Net bij de opslag dikke kaats voor. Net werd hij van haar weggeslagen. Ja, Manon moet nog wel een beetje in haar rol komen, vind ik. Die moet groeien, ja.
Jeanette Winia voor de tweede keer bij deze stand van een eerste in Skinner Fjouwer. Weer Heger op achterin. Nou, Manon, nou, deze pakt ze. Ja, raakt ze ook en litten we niet erop houden heel dat ze erg mooi lekker. del heeft. Ja. Nou, ik denk wel dat dit was wel wat ze wilde doen. Ja. Iets minder overtuigend dan Oké. Nou, in het koppie. Dat is prima. Ja. Maar dit is wel een knokker natuurlijk. Hè? Dus Keijer uit Ljouw, die is direct net verslaan. En die weet wat waarom knokken is. Louise Krol voor de opslag. Die snelle opslag. Die daar heeft ze het perk toch aardig mooi onder druk. Ja. Ik vind dat zij... zij slaagt wat daar vliegend op. Ja. Heel goed. En Werdershuis voor 12 vastsprong. Ja, dit gaat nog wel... Dit gaat crescendo. Hup. Pom. Ja, en dan Master moet onderkomen kunnen. Ze ben gauw bij die. Louise Krol. Een eerst voor, Sais 12 voor. En weer opslaan. Daar komt ze. Tilt ze hem iets meer. Ja, deze is weg, denk ik. Nee, die is net weg. Maar wel waar. Daar nou wel kweer. Ja. Ze had hem geweldig eigenlijk. Ja, heel knap. Want ik had niet gedacht dat ze er nog bij kon. En het is wel een volleybalster, maar ze doet geen werk aan het net. Nee. Dus als Libro... ze springt. Dit doet ze wel goed. Ja. Maar hij is kweer, dus de punten weer van de andere kant. Ja. En dus is het... 6-4. Zoals voor jou. Ja, ze lacht er zelf op. Het eerste is nog net verkeerd. Louise Krol weer. Tilt hem bij naar Manon. Ja, die is kweer. Nou is de eerste wel verkeerd. Ja, het is toch opmerkelijk dit. Want je ziet dat Manon moeite heeft. En Louise zoekt daar ook wel op. Dus waar we eerder zeiden... joh, Manon moet je een beetje omkaatsen, zeg maar. Maar dat doet ze net. Ze tilt hem er nou bewust in, hè? Ja, eigenlijk wel. Maar je ziet, Manon heeft haar voetenwerk gewoon niet goed voor elkaar. Nee. Dat zie je al een paar keer. Ja. Ze komt niet goed onder die bal. Nee. En er zit een coach... die nogal wat lulk weer op de organisatie doet zien Petour bestraft worden zo voor het toilet komen. Dat heeft hij ook wel een keer pittige woorden sprutsen. Nou, ja. Die wij net jet hebben, dus ik mag daar verder niks van zeggen. Maar echt heel gezellig wie het ook net. Oh. Nee. Nou, dan is hier de keert. Maar wat geweest is geweest. Zou je dat? Daar mag we net weer om zeuren. Dan wie ik nog iets mooi wantenkeuring. En vooral je net bij de wantenkeuring best. En dan moeten ze nog weer waarom komen. En dan hier ze nog langer voor het west. Toen hebben ze zoiets, nou die keuring dan maar zitten. Geef maar nooit veel, want daar zit zich op in te wachten. Zoiets. Nou goed. Wat het wurg is. Een skierspul in het vadiel van de Petour van Louise Krol. Geen punten onder de Telegraaf. En de eerste keer sluit er dus mooi Jeanette Winia opslaan. En dat doet ze weer in de richting van Manon Scheefstra. Ja, die scheurt aardig het hoekje terug. Ja, die is net, die helpt ze net. Nee. En daarmee binnen de eerste punten in dit eerst voor het Petour van Annette Haan. En dan moet je net weer opstaan. Daar komt hij. Komt ze, ik zeg het. Bij Jeske Terpstra voorin. Maar dit is wel voor Gerda Liek. Ja, die is bingo. Ja, jongens. Dit ben wel klappen, hè? Ja. Dit ben mentale klappen. Dit is... machtsvertoon is dit. Nou ja, en Gerda, dat hebben we vandaag de hele dag al wel gezien. Die is en snel op de boven. Nou, we hebben net gezien dat ze ook nog een stukje omhoog kan komen. Dus daar ben je niet snel vanaf. Als je dit bam. Ja, en ze kiest er ook gewoon voor om het punt te maken. Hè. Ze kan ook denk ik leggen hem in de hoek 2 kaarten wissel, maar dat doet ze niet. Ze maakt het een statement. Ja, ik ben hier de baas. Ja. Dat. En we zijn niet bang om nog een keer op te slaan. Ja. En dat moet je net Winia dan nou ik maar weet dan. Voorin bij Jeske Terpstra. Nou, die is wel weg. Ik denk dat die wel vertrokken is. Ja, die is weg. Ja. Nou, dat is toch enig vuurwerk mooi te constateren, hè, van beide kanten. Ja, ik denk dat we nu wel even zien het verschil in niveau tussen... wat we zien hebben en wat we nou zien. Precies. Ja, daar ben ik het wel niet eens. En dan moet je net Winia weer opslaan. Speel voor, 4-2 achter. Dat is de situatie. En daar komt ze mooi herover in. Voorin bij Jeske Terpstra weer. Ik maak het er al een keer van. Nou, we hebben 2 keertsen die het redelijk van dezelfde grutte binnen. Zo'n beetje ter hichte van de middenlijnen.
Ja, het is het parcours van Annette Hamat eigenlijk onze bijbloeien. Dit moet je echt wel pakken, hè? Ja, ja. Want treien. Nou, dat voelt niet lekker. Dat viel denk ik goed, hoor. Nee, dat voelt niet lekker. Dit voelt al niet lekker, zo'n start. Maar goed, 2-1, dan... ja. Dan ben je er weer. Dan ben je er Ja, weer. dan ben je er weer. Ja, 3 is de achterstand, wat echt heel hard werken. Ja. Sofie is er net. Wij zullen het slag voor slag volgen. Manon voor de Keerts. Annette de eerste. Annette slaagt de eerste op. En Jeska die staat op de boven. Concentratie. Weer brengt ze de bal. Ja, Boeten. Ja. Zo voert ze de druk op haar eigen parcours toch. Ja. Uiteraard ongewild, maar toch op, hè? Manon voor de tweede keertje. Spul achter Fjouwer gelijk. Jeanette Winia. Daar komt Manon, maar nog in. Nou, Jeanette, je rekt hem aardig, maar net goed genoeg voor boven. En dan... Ja. Oei. Hij is waarom tot voor de keertje van Jeska. Dus ze pakt de size. Maar niet overtuigend. En ik denk dat dat een beetje het verhaal is tot nu toe van het parcours van Annette aan. Het gaat allemaal net en deze gaat dan net goed. Ja. Moest ook wel, want ze kon in principe nog een stap zetten. Ja, Louise weer dichtbij, hè? Ja. Hier komt hij. Sjoe. Ja, ze had hem nog lekker. Hij draait door haar rug er gewoon heen. Maar hij is binnen. 6 Fjouwer. Ja, en Manon die houdt de opslag. Dat dacht ik wel, hè? Ja. Dat zal ook niet meer anders worden, denk ik. Ik denk het eerlijk zijn net. Nee. Manon Scheefstra. Maar die spul echt staan en 6 Fjouwer vastsprong. Wat kan zij forceren? Manon Scheefstra. Plat voorin naar Jeanette Winia. Ja, die maakt er een geweldig dikke keers van. Die staat echt op scherp, ja? Ja, allemaal vind ik, hoor. Alle jebbel, die koppen ik even zin. Mooi, man. Ja, zij hebben natuurlijk in de omloop hiervoor moesten ze wel even op scherp. En het verhaal heeft altijd twee kanten. Dus het lot van Annette en de manier waarop zij naar de finale zijn gekomen, ja, dat is toch relatief makkelijk. Ja. En het parcours van Louise moest in de omloop hiervoor wel even alle hands aan dek. Ja, soms is het ook lekker. Ook geweest, hè? Ja, het is ook lekker. Kijk, voor Annette begint het eigenlijk pas nu, hè? Ja. En zij, Manon Scheefstra, wit als geen oor, dat ze nou eigenlijk dat pakken maat. Dat ze een klap uitdelen maat. Letterlijk en figuurlijk. Ja, ze moeten aanhaken, dat weet ze. Dat voelt ze. En dat hebben ze in het parcours ook nodig om het gevoel te krijgen. En het vertrouwen van, wij zijn in staat om van dit parcours te winnen vandaag. Ja. Ik denk dat Manon voorin stapt. Ja, Manon voorin. Ja, het is toch even om Louise te laten denken. Ja. Doe maar even wat anders. Ja, nou we zullen het zien, maar die wacht het nooit zo lang. Daar komt Louise maar heron in. Brengt voorin bij Manon. Ja, die is Steve Heeg. Die is prima opslag. Ja, knap hoor. Want prima opslag. Ja, ze laat zich niet van de wijs brengen. Nee. En tot nu toe is dit eigenlijk haar bal geweest. Voorin, tussenin. En dat houdt ze aan. Manon is langer, maar we zien het hier. Ja, Manon kan er niet bij. Nee. Dus hij moet springen. Ja, dan moet hij echt in je nap vallen. Daar moet hij echt heel goed erin komen. Ja, dan moet hij in je nap vallen. En dat lukt wel, maar dat is een moeilijke bal. Het is zoals gelijk. 6-6. Manon blijft voorin. Toch een dingetje. Ja, Manon voorin. Jeske Terpstra achterin. Ja, dit zegt wel alles over hoe het parcours op Manon leunt. Ja, absoluut. Daar komt Louise mooi heron in. Brengt hem achterin bij Jeske Terpstra. Nou. Ja. Ja, prima werk weer van Louise. Zij slaagt fantastisch op. Tussenin,
Ze laat zich niet van de wijs brengen door het feit dat Manon voorin stapt. Totaal net. Het doet altijd wat in je hoofd. Je gaat er altijd even denken van, oh ja, wat ga ik nu doen? Zeker, en het is echt een... ja, er zit ik wel wat voor in. Hè? Ja, ook al heeft ze nog niet helemaal haar slag te pakken, maar ja... Het zet je altijd aan het denken, maar dat doet ze heel goed. En allemaal Manon of Litserton nee, ze laten toch aan Annette al. Oh, oké. Ja, dat is ook opvallend. Ja. Ja, ze zijn aan het zoeken. Daar. Zoeken. Ja. Nog even een paar wutjes. Ja, het is ook geen hele dikke kaart. Nee, joh. Nee, het is ingewikkeld voor Annette Haan, ja, om dit te verdedigen. En dat weet ze. Annette Haan uit Sint-Anne. Ze zal hem tussenin proberen te brengen. Dat denk ik wel, ja. Ja, dat denk ik wel. Ik denk, hij staat echt op de kwaadlijn. Ja. Ze gooit hem erachter. En hij zit erin. Hij zit erin? Nee, hij is boeten. Nee, wat doet hij nou? Oh. Hij zit erin, toch? Ja, zeker. Hij biest wat vreemd bij die stok, maar hij bedoelt dat hij naar voren biest. Het is een zitbal van Annette Haan. Dat is hoe die jongen wordt. En nou zitten we zien of dat klopt. Want ze... Nou, het is wat ongecontroleerd. Nou, volgens mij boeten, hoor. Volgens mij ligt hij erachter. Volgens mij ligt hij erachter. Of niet dan? Tja, hij biest in. Maar dit is net volgens mij... Ik wil hem nog wel eens zien. Ik weet niet of dat mogelijk is. Dat weet ik ook niet. Nee, maar ik ben niet van nou, als we het hierop af, dan ligt hij erachter volgens mij. Hij lijkt erachter. Ik ben er ook wel wist van dat hij kweer weer. Dit is een raar slagje. Dubieuze slag? Dubieuze slag. Maar heel belangrijk om nog een finale van te maken. Ze jek je wel hoor nou. Nou, dit is geen discussie onmogelijk. Maar, jongen. En toch gingen ze niet in. Daardoor ben ik een beetje in verwarring. Want je ziet eigenlijk de partuur van Louise niet echt protesteren. Oh, daar komt hij nog een keer. Nee, dat is deze. En dat deze. Ja, dit is hem. Och, kijk eens nog wat langzamer. We worden op een wenken bediend, Fenna. En dus publiek, hè. Hé, we zien met die del ploft. Nou. Ja. Zeg het maar. Zeg het maar. Wacht even. We gaan nog een keer terug. Ja. Het is zeer tricky. Ja, ik zou toch zeggen dat hij erachter ligt. Ja. Goed. Nou, 2 omheen. Met dank aan uw snoeste arbeiders in de regiewagen. Dankjewel. En ja, het doet ik wel weer wat. Het is Twaggeliek nou. Spulend de eerste in Twaggeliek. Op hier zit het ook dan weer gewoon heel dicht bij elkaar. Want dit is dan weer een prima zitbal van Annette Haan. Ja, als je net kiest niet, dus ze springt, maar ze slaat niet. Nee, slaat net. Dan maak je het voor je achterin ze wel echt heel uitdagend om er nog wat van te maken. Ja. Best op. Jeanette Winia. En Annette Haan. Spullend eerst achter Twaggeliek. Nou, die kinderreis lang in het maatje. Dan moet Jeske naar voren komen. En dat doet ze heel goed. Netjes. Ja, dat doet ze heel goed. Dat komt net de meest bij een keurig. Prima retourslag. Ja, en ik denk ook tactisch. Ja, dus, goed. Dan kan Annette van de bal af. Helft wat druk bij Annette waai. Hè? Die kan nou, de verdeelst het wat. Hè? Ja. Manon Scheefstra. In de wetenschap dat het Twaggeliek is en Spullenteer. Dat je dicht bij elkaar staat. Dat de eerste keer Liets is. Dat kun je in de meer te komen. In de rest van dit eerst. Maar dan moet je eerst dit zelf goed doen. Daar komt Manon Meijeron in. Achterin. Ja, en Boeten. Ja. Fjouwer voor de parcours van Louise Krol.
wat wil zij graag winnen. Het straalt erover. Jeanette Winia. Meer als ooit was ze deze PC naar het ook. Maar deze chinstrom. Dat hing het boven deze finale. Manon Scheefstra. 4-2 achter, spul op de eerste achter. En de bal keurig voorin. Maar die pakt ze heel goed. Ja, heel mooi. Ja. Die pakt ze heel goed. Prima keerwerk. Hij heeft er toch 12 iets keer van mee weten te forceren. Maar Jeska en zij. Dus dan luidt er weer een opdracht bij de andere kant. Die heeft ze goed in het tussenspel. Want die ben snel bij die dan, hè? Het stuitje. Ja, en hij staat wat onder haar lichaam eigenlijk. Hè? Ja. Dus ze kan hem niet mooi voor zich pakken. Ja, dus ik denk dat ze het maximale doet. Ja. Kijk, Jeanette slaat op. Jeanette Winia staat op. Nou, ik verwacht dat hij in het nekje van Manon komt. Dat hebben we vaker gezien. Ja, dat was toch goed verwacht. Hop. Juist. Ja. Dus. Oeh. Die had ze goed hoor. Dit jongen, het fikt er bijna als ook steeds het fanatisme. Het is prachtig om te zien. Ja, en dit is gewoon heel goed, hè? Dus het heeft wel geweldig. Ja, het werkt vaker. Kijk, dat kan Jeanette kan hem in principe met vrije hand kan ze hem hoog achterin brengen. Ja, dat zijn ongelofelijke rukballen om te verwerken. Ja. Er is ik denk niet één achterin ze die dat een leuke bal vindt. Nee, dan binnen tien best in het Mali's en fan uit toen wie is dan aan het dienst geboren. Nee. We zeggen we dat alle weekend partijen achter elkaar gebeuren. Ja, nee. Dit is boeten. Je ziet het bij de man helemaal niet meer volgens mij. Maar hier met name Jeanette. Hè, ja, ik vind het een geweldig middel hoor. De kist, We hadden hier Afke Kuipers hebben we nog gehad. Afke? Ja, die kon het. Ja, die kon het. Die koert ek, hè? Ja, die kon het een hele dag als moest. Ja, die koert een hele dag. Ja. Nou, je was er mooi klaar mee als je er tegen moest. ja. Louise Krol. Die had een hele orenbal. Dat zullen we zien. Gooi hem al achterin. Jeska. Nee. Ja, Gerda Liekenema. Nee, Halt. Gerda, die krijgt hem net echt lekker. Nee. Net echt zat ze bedoeld hier. Want die 6 die hangt. Op zo'n shower was hem wel van zilver, hè? Ja, dat was ook van plan. Ja. Op het laatste moment schat hem niet helemaal goed in. Schat ze hem even verkeerd in, ja. Ja, dat was wel een kans. Ja. Annette slaat hem op. Daar komt ze. Annette Haan. Hij is buiten. Ja, hij is buiten. Het is 3-1. Ja. Het verschilt toch weer een spul. Is Sarindi er toch wel eigenlijk wel heel nadrukkelijk achterom weer? Ja, vind ik ook. Ik vind dat de partij van Louise is echt de bovenliggende partij. Ja, die zijn ook echt met z'n drieën aan het kaatsen. Ja. Dus Louise die maakt haar plekje meer dan schoon als een opslag. Gerda is nog wat, met haar raken klappen is nog wat onzichtbaarder. Krijgt nog niet zo heel veel ballen ook. Dat is het ook. Hè. Overleg met de coach trouwens. Ja. Zij zijn wel aan het zoeken aan de andere kant. Hè. Ja. Je ziet, ik vind het echt teamwork aan de kant van Louise Krol. Waarbij ze allemaal hun rol heel mooi oppakken. En aan de kant van Annette zien we toch dat het anders is. Annette is zoekende, Manon is zoekende. Jeske zit ook niet echt heel lekker in haar rol. Ze zijn gewisseld in het perk. Ze hebben aan de opslag al gewisseld. Ja. Ja, ik denk de partij van Louise voelt zich wel lekker zo. Annette Haan bij 3-1 achter. Die is weg hoor. Die is weg. Ja. Die zit onvoorstelbaar op scherp. Ja, ze voelen het. Je ziet het ze voelen het. Ze voelen het je ziet het echt aan de partij van Jeanette ook. Ze voelen eigenlijk wel dat ze hem, dat ze zo'n beetje bij de strot hebben, zeg maar. Ze acteren als roofdieren. Ze roeken bloed en ze pakken het. Ja. Skinner 2. 3-1 Skinner 2. Annette Haan.
Weer voorin bij Jeanette. Die gaat weer. Die gaat weer. Ja. Hij gaat weer eruit hinnen. En dan is het een skin of jou. Dit ben klappen hier. Dit ben echt klappen. En dat zeg maar eens naar de lichaamstaal van Annette Haan. Ja, je ziet het hele lichaam gaat erin. Hè? Ja. Jeanette is ook niet de meest technische kaats, zeg Nee, maar. maar Dit is gewoon het is een heel live wat ze gebruikt. 120%. Ja. Echt. Nou, mag Manon het die proberen? Probeer die, ja. Weer voorin. Die pakt ze waarom? Ja, dan heeft ze al iets verkeerd. Nou ja, dan is ze weer van de bal hoor. En dan moet er net weer. Ja. Blokje erbij. Kom maar kaatsaanmerker. Kom maar. Ja. Deze. En dan net de Haan. Concentratie. Daar komt ze. Hij is goed op. Best op. Ja. Louise. Ja, hier is kans om hem nog een ruis te Jan. Maar die pakt ze net. Ja. Dan hebben we het keertjes die dan weer perspectief bieden. Om het doel van Annette Haan. Ja, zit ze dichtbij hè. Heel dicht. Ja, ik zeg. Ja. Ja, met deze stand op het scorebord lag je erop. Ja, lag je erom. Andersom. En een bal zijn gestegen. Ja. Oké, Jessica voorin. Ja. En Manon achterin. En Louise Krol aan de opslag. En daar komt ze mooi haar bal. Achterin naar Manon. Manon rekt hem aardig. Daar is denk ik net herinneren omhoog. Nee, ik is vierde. Prima uitslijn. Terug Manon Scheepstra. 4-2. Ja, die heeft ze lekker. In zo'n hoeken, daar komt ze net weer bij. Jeanette Winia. We weten het wel, denk ik, hè? Ik denk het wel, hè? Niet altijd de kaats. Nee. Hier naar boven. Nee, ze doet het door. Ja, dit is heel knap, hè? Want ik bedoel, wat wij denken, denkt Manon ook. Ik krijg hem, en dan krijg je ik krijg hem op de kwaad, dus ik blijf staan. Ja. Ja, en dan is dit hoe je het moet bespelen. Tussenin. Ja. En dan komt ze er niet bij. Dat komt er net bij, hè? Nee, nou ja, nee. Ze wacht net iets te lang. Ja. Nou, 3 om 1, 6-2. Het begint op een voorsprong te lieken in, hè? Zitbal van Louise Krol. Ja. Zitbal van Louise Krol op 6-2. En dat maakt het verschil tot 3 eerst. En het is 4 om 1. Ja, best op. Hij zit er ook best in. Best op, hoor. Kijk, vuistje omhoog. Ja, even roppen, even razen. Even jerlitten. Ja. En wat doe je dan? Dat is even de vraag. Bal bij je houden. Ja, je probeert het te doorbreken natuurlijk. En ik bedoel, alles wat ze konden doen hebben ze al gedaan. Ze hebben gewisseld in het perk. Ja. Geen resultaat. Ze hebben de wissel aan de opslag al gedaan een paar keer. Nou, resultaat. Ook nog niet echt resultaat. Dus nee. ja. Maar terug naar de basis zou ik zeggen. Ja. Maar deze... Ja, maar dit is het niet. Ze voelen het ook wel. Je ziet ook al aan Manon, die zit heel erg in zichzelf ook. Hè. Ze is echt aan het bedenken hoe ze dit kan doorbreken. Ja, maar ze kan zelf haar stempel ook niet op de wedstrijd drukken. Ze krijgt de druk er echt niet op. Nee, zowel aan de opslag als in het perk. Nee. Hè. Niet even een lekkere bovenslag die echt even hier eruit vliegt. Of de opslag even, het verschil kunnen maken. En zeg maar naar dit gezicht. Dit is het gezicht van een bieter of van een winnaar. Ja, en dat is ook, ik bedoel, het loopt ook, hè? Ja. Dus dat voelen zij ook. Jeanette, mooie afslag. Hup. Oh, nou die keert ze. Ja, prima. Ja, prima. Dan keert voor de middellijnen. Kijk, en het perk loopt ook wel, hè, aan de kant van Louise.
zoals u net al zei, de Gedde heeft weinig ballen gehad. Maar nou ja, jij noemde het al de dame van dit seizoen, hè, 14 kansen. Dus dat zal onderdeel zijn van het plan, denk ik. Nou, die zie ik je net al te vaak vrijwillig oplinken bij. Hè? Nee, dus die heeft nog weinig te doen, om het zo maar te zeggen. Ja. Maar Jeanette is zo gebrand dat hij in die records ook wel. Jawel. Dus het is een zwiere missie voor het parcours van Annette Haan. Ja, dat denk ik wel. En die moet opslaan. Ja, dat liet ze keertje. Het is niks. Gerda Lieklema Nijholt. Annette de Haan. Daar komt ze. Waar brengt ze deze bal? Achterin bij Gerda. Oh, die rekken doen totaal net. Die is kweer. Oh, die is kweer, ja. Misschien het 12. Die is binnen. Zullen ze wel denken. Aan de andere kant. Deze kant dus. Pieter Tolsma, de coach, nog wat willen, ja. Jeanette Winia. Manon schreef terug. Prachtige beelden van twee grote opponenten. Manon. Gooit hem achterin. Dan Gerda. Ja, die komt ze via net. Komt er niet. Dit is echt lekker van JSK hoor. Dit is een lekker van JSK. Ek even zo'n bal er wel achterlezen. Mooi uitzoeking. Instappen. Goed slaan. Technisch goed. Prima. Tje. Pam. Mooi 3 pasje erbij. Keurig. Ja. Skinnenfjouwer voor het parcours van Annette Haan. En het is zo cliché als cliché maar wijze keer. Maar dat nou echt wel gebeuren. Want dan ben je weg. Ja. Ja, dan is het 5-1 en dan wordt het wel een heel eind weg. Ja, dan wordt het een heel probleem. Dus zijn matten dit bootje pakken, wil ze nog partij aan. Fjouwer om hier achter, Skinnenfjouwer voor. Annette Haan. Ja, die verprutst het dan. Dan is het Fjouwer 2. Ja, en het is ook wel... hij ligt ook wel een paar meter voor, hè? Dus, hij was heel erg voor. Louise. En dit is Annette. En Manon slaagt op. Spanning neemt af. Kijk op het gezicht van Manon schreef. Denk de bal. Iets van de hege kant. Nou, Jeanette had wat anders in gedachten. Dat denk ik. Die wilde wel even laten weten dat ze er is vandaag. Ja, dat wil ze steeds. Ja. Maar dat wordt een keertje. Ja. Maar goed, Annette moet weer. Ja. Dus het is ook een prima kaart natuurlijk voor ja, zeker. Manon is weer van de bal af. Ja. Niks mis mee, zou ik zeggen. Annette Haan. Gerda. Nou, daar komt ze. Ja, die is veeg. Nou, 2 keer ze rond om de middellijnen. Dat ken ik echt alle kanten niet. Maar het is toch dat de opslag aan de kant van Louise Krol wat meer vertrouwen jouwt in het pakken van die punten aan de andere kant. Hè? Absoluut. En ook de opslag is goed aan de kant van Louise, maar het perken van Manon en Jeske is nog niet... Het is nog niet optimaal. Wat stroperig. Ja, wat stroperig, ja. Nou.
Jeanette Winia. Ja, tussenin. Echt hier? Ja, die is weg. Die is weg. Oh, die rekt ze wel lekker. Ja, Ja, dit is daar lekker. stapt ze heerlijk in. Daar stapt ze heerlijk in. Nou, Ja, dat dit, toch... dit is hoe we Manon kennen, zeg maar. Ja, dit is Tenminste, inderdaad ja. even Jarrelitten. Ja. Ja. Ja, dus hier stapt ze goed in. Ze laat hem een beetje zakken. Ja, laat hem, ja. maar Maar dat ja. beheerst zij wel. Hè? Ja, zeker. Zij Ja, kan ja. dat wel. Zakje litten en dan toch die handen er lekker onder krijgen. Ja. Nou ja, dit zijn Manon haar ballen. Ja. En zoals we al zeiden, dit is hoe we haar kennen. Maar nou, eigenlijk zien we hem nu voor het eerst vandaag. Ja. Dat is echt even lekker. Louise al. Die gooit er nog hier achter ons. Ja, het is fjouwer nummer 12. Ja. Ja, het is toch fjouwer nummer 12. Betjut dit een scheur in het bastion? Wij weten het nog net zeker. Maar Nou, het is in elk ieder geval de aansluiting. In er die is wel zin. wat ondersteuning. Ja. Ja. En het gat is er nog steeds. Maar nou ja, zoals we al zeiden, als het 5-1 wordt, dan... Nee, dan ben je weg hoor. ja, nou, het scheelt niet eens veel, denk ik wel. Nee, het is niet zo vol hier. Nee. Louise wat werk staan. Fjouwer nummer 12 voor. We beginnen aan het volgende eerst. Sander eerst. Oh, dat is echt boeten. Ja, nou laten we het ook even horen, hè. Manon en Jeska. Dus, Ja, dat mag ik. Want Ja. dat je als Grieze Moes nou op veel stinken, dan je mag je ook wel jaren litten. Nou, het is voor het eerst dat ze Ja. wat geluid maken. Dat is weer. Louise Krol wacht tot het perk klaar staat. Dat staat het nou. Mooi Manon Scheefstra voorin. Maar die krijgt hem, hè. Die gaat naar Jeska Telstra. Ja, die die gaat er staat heen, weg. hè. Ja, die gaat er heen, hè. En zo pakken ze dan toch even een skinne fjouwer in dit eerst. Ja, en ik weet niet... Volgens mij wisselen ze nu ook. Ik kan niet, volgens mij de vorige bal stond Manon nog gewoon achterin. Ja, zeker. Dus ze zetten de druk ook even heel bewust. Dit is werk van Tosma, denk ik. Die als coach hierachter zit. Maar neem ik gezegd hoor. heeft, hey, wissel maar even. Ja, Ja. dan is dit wat je wil. Hè? Dat Ja. Jeska die bal van achteruit wegslaat. Ja, dit is tactisch. Manon die stapt nu weer achterin het perk. Ja. Maar Jeanette slaat hem Jeanette ook op. staat op. Die gooit hem voorin. Oeh, die zit weer. Ja. Pok. Die hebben we hier op het tent vallen. Ja. Er komt toch iets meer Ja, er komt wat. beleving in. Hè? Nou, Iets ja, meer ze- van street. ja. Hè? Iets meer van kom op, wat zullen we beleven. Ja, ze raakt hem wel lekker, man. Ja, ja. Ja. Jeanette Winia. En Manon. Hij brengt zijn voorin bij Jeska weer. Telstra. Ja, ja. Platte bal voorin. Nou ja. Ja, dus toch goed werk hoor van Jeanette. Ze staan 4-0 achter in het eerste. Neemt hem over. Neemt Ze hem pakt over, het hè? eerste Ze pakt puntje. wel een punt. Ja, Ja, 4-2. zeker. Nou, kleine kaats, maar Ja. in ieder geval behoorlijk voor de middenlijn. Dus nou heb je toch weer perspectief in dit eerste. Jazeker. Kijken of Louise of die het weer kan oppakken. Manon die staat wel weer voorin. Dus. Ja. Ja, Als je door de weer boet- ernaast. Ja, Louise is het kwijt. Louise is het even kwijt. Louise is het even kwijt. Ja, scoort Hollandek eventjes. Die baalt als een driewegstekker. Dat mag duidelijk wezen. En dan begint het zin om te kletsen. Dat is wat Jeanette nou doet. Maar zo is het waar. En dan denk ik dat Manon deze keer het zelf verdedigen zal. Dat denk ik ook, ja. Manon pakt hem. Ja. Ja, zo zie je maar. Je hebt soms even 1 of 2 slagen nodig om weer dat gevoel te krijgen. Nou, dat is wat er gebeurt. is Manon wat er 1 weg, Jeska 1 weg. En dan denk je, hé, Louise wat van slag aan de andere Louise, kant. ja, 3-4 missen ze aan de opslag. Tot nu toe eigenlijk nog helemaal niks. En nu Nee. een paar op, achter elkaar. Ja, dan voel je ineens weer ruimte. En dan denk je, hé, Ja. het kan nog. Fjouwer om het 12 6. En Manon verdedigt de keerts. Die brengt hem voorin bij Jeanette. En dan moet Jeska daar slaan. Ja, dat doet ze net. Dat doet ze net. Want het is Gerda Liekleman Nijholt als een duveltje uit een dwaske. Ja. Uit dat achterperk komen. Ja, Want hij hij heeft er verwacht niks je te had direct zoeken net. Hè? eigenlijk. Nee. Ze maakt er helemaal net wijs eigenlijk, toch? Nee, ik denk dat Jeanette ligt op de grond. Ja, shit, er komt zo'n, er komt zo'n. En Jeska die denkt derde de hoek vrij. Nee, dat ben ik. Ja. Zegt Gerda Liekleman. Ja, dat is knap. Ja, in principe hoort ze er niet te staan. Maar, Absoluut net. Dus, leest het spelletje goed. Kan wel aardig uit. Ja, leuk. Manon.
Fjouwer om het waar achter. 6 fjouwers. Ja, had ze hem toch in de handen hoor. Jeske. Zeker, zeker. Jeske hier in de handen. Manon, mooie afslag. Achterin. Ja, zit. Ja, zit Het is een zitbal. Dan is het toch fjouwer om het draaien. Ja. Sjuch naar de lichaamstaal. Sjuch naar het fanatisme wat nou ontstaat. Nou gebeurt er iets. Het is fjouwer om het draaien. Ja, lang niet. Ruim. Kom op, man. Ja, mooi. Ze knokken haar er weer in, hè? Manon Scheefstra. Plat voorin. Gert de Maait stuitje. Ja, best opslaan trouwens, ja. Ja, en heel goed dat Gerrit hier nog een kaart van weet te maken. Nou ben je van Manon af, om het zo maar te zeggen. Die is even klaar. Ja, en de fouten van Louise net hebben we eerder bij Annette gezien. Dus de opslagen zijn we aan het wiebelen. Ja. Dus het is heel belangrijk dat Gerrit hier een kaart van weet te maken. Ja. Daniel Iseler, de partner van Manon Scheefstra. Bril op het voorhoofd, die man. Weet wat het is om een PC te winnen. 6 keer, 1 minuut te holen. Gloorde. Dit is Annette Haan. Ja, prima. Ja, goeie keertje. Maar ik kan net... ja, netjes. Keurig opslaan eigenlijk, hè. Even de fietsers, versmaatje. Manon voorin, denk ik. Ja, Louise slaat op. De keer sluit een meter of 12 van de middenlijn. Nee, Manon toch achterin. Jeske voorin. Bal komt voorin bij Jeska. Ja, die had ze goed. Die had ze heel goed. Rjocht uit, rjocht on. En dan komt er de mees aan. Keurig naar de groenslijn. Prima. Skinner 12 van het Petoer de Haan. Hop. Ja, daar komt naar de mees aan. Die had ze goed, ja. Perfect. De tweede keert, die loopt een meter achter de middenlijn. Het opslaan terug. Jeannette Winia. Komt weer bij... die is weg. Die is vertrokken. Zo. En zo is het verschil slechts 4 puntjes. Ja, momentum ligt nu... Daar werden we bang wie dat... Nou, bang wie daar waar we toch altijd 4 meer wat is gebeurd. Ja, gaat als een nachtkaas uit. Ja, dit is orenkoek. Ja, daar komt er mee om. Ja, je ziet de twijfels die bij Louise een beetje erin kruipen. Hè. Die maakt een aantal foutjes. Ja. Ja. Louise Krol. Kijken wat ze kan. Als ze het weer op kan pakken. Ja, ze mag echt herpakken. Ja. Komt ze maar herover in. Ja, die is goed. Jeska. Gerde. Nee. Ja, Louise. keurig hoor. Ja, keurig. Oké. Maar dat is echt prima. Dat weer een rare bal trouwens om rond te slaan. Want je heegt. Maar dan ben je er even weer aan. Dan kan Jeannette even. Jeannette is vrij stabiel. Ja. Jeannette Winia. Achterin. Ja, die is weg. Ja, die is weg. Jongen. Dat is het verschil nog maar 12 puntjes. De keert jouw perspectief van de andere kant. Maar het is wel een skinner size, hè? Ja, en dit is... Dit is jongen, maar dit ben klappen, hè? Ja.
Nou, en hier, dit heeft even geduurd. Maar Manon die raakt het vorige eerst zo'n balletje. En het lijkt alsof ze hem nu... ze weet weer even hoe het moet, zeg maar. Als die loskomt. Ja, als die loskomt. Ja, dan moet je daar niet zijn. Nee. Nou, dat is toch verrassend, vind ik. Ja. 4-1 voorsprong. Fjouwerien op het randje van 4 om eerst. Ja, geen veldje aan de lucht. Wordt betuur voor Louise. En nu, ja. En nou is het op eerst heel dichtbij. Ja, ziet de wereld er weer anders uit. En dat maakt deze prachtige sport zo bijzonder. Het kan altijd alle kanten op. Daar komt Annette de Haan voor het verdediging van die Lietse Keerts. Voorin bij Jeannette. Ja, dat trekken er net niet lekker, maar nog een keert. En daar is het geval. Fjouwer eerst een gelijk in de finale van deze Fraulis PC. Daar werd we even het wit nachtkes tochten broeken te kin. Is het door allerhande omstandigheden. Want als het aan de ene kant vers zit, begint het aan de andere kant erin. Dat gaat vaak maar elkaar op. Is het nou Fjouwer eerst een gelijk. En nou ben ik benieuwd wat er gebeurt. Want nou wat er eventjes praat worden. Ja, het leek even alsof Gerda voorin zou stappen. Dat zou toch de gek even stapsen voorin. Maar dat doet ze werd net gecoacht. Ik probeer al even te kijken naar wie erachter zit. Maar misschien is net haar vader. Is dat niet René? Ja, die zit op de boven. Ja, maar daar werd nu vanaf de... Oh, wordt er gecoacht. Ja, daar wordt ook even wat aan coach is geen gebrek. Nee. Oké. Plat voorin bij Jeannette Winia. Deze bal van Manon. Ja, prima kaats hoor. Ja, prima. Maximaal, denk ik. Ja, want hij draaide wat van de linkerkant heen. Prima keertje. Fjouwer eerste gelijk in de finale van de 48e Fraulis PC. Het publiek zit geboeid te zijn naar deze titanenstrijd. Maar aan de opslag Annette de Haan uit Sint-Anne. Best op, best uit, heel best uit, heel best uit. Oh, poei, Jeska drukt hem zelf goed bovenin als het ware. Ja, dat wilden ze dan wel even weten. Ze is echt snel in die Gerde, hè? Voordat ze dit is achter het perk. Zo, maar dat doet ze wel geweldig trouwens, hoor. Ja, ze drukt hem uit. Ze drukt hem er eigenlijk zelfs door. Ja, dat wil je dan wel even weten. Even een wisselingetje in het perk, dat is dan toch even wat doggen, hè? Niet onbelangrijk. Even zien. Subleeuwers er steen. Jeannette Winia achterin. Gerda Liklema en Nijholt voorin. Annette Haanberg voor haar opslag. Fjouwer is een gelijk, Skinner 12. Bal gaat binnen, Gerda. Ja, die lekkert ze wat minder goed. Dan wordt een keertje. Is avond 2 keer te lezen. Ian die bij de keerse roen om de middenlijn. Ze wordt lid op geworden. Fjouwer is een gelijk. Skinner 12 voor het parcours van Louise Krol. Via die curieuze boppenslag van Gerda Liklema aan Nijholt. Op een skin eerst. Vanuit het voorperk. Even drinken. En dan Sjen met de weenste headiness. Jeannette Winia. Voor de opslag. Achterin, diep achterin naar Manon. Krijgt hij een 4 nog voort? Nee hoor. Daar kan Gerda Liklema. Zo. Dat is echt een hele goede bal. Heerlijk onderkomen, ja. Ja, maar het is een moeilijke bal hoor. Moeilijke bal. Hoogte, hij is traag, dus je moet het goed inschatten. Ze weet ook. In zijn broek haar techniek, hè? Ja, ze doet het technisch perfect. Instappen, hup, op een goede hoogte inslaan. Ja, dat is heel goed. Zie maar, hup. Ja, ze moet heel lang wachten. Ze wacht. Pok. Ja. Schouderhoogte pakken. Perfect. En het is clear. Ja, heel knap. Heel goed. Skinner Fjouwer. Volgende keerts. Louise Krol. Plat voorin naar Jeska Terpstra. Ja, die pakt ze. Dat is goed, want hij weer net verkeerd op, Jeff. Nee, hij was prima op. En ik denk dat het voor het gevoel ook wel even lekker is. Dat ze weer even op deze hoogte naar het perk komt brengen. Ja, even zien. Ja, hij is best op. Ja. Ze kroept er goed onder. Hetzelfde, ja. Fjouwer 12.
Het verschil is 2 puntjes in deze finale. Louise Krol, weer plat voor in. Jeske Terpstra, nee, die vertrekt net. Nee, die vertrekt net. Nog wat. Nou. Hij gaat hier uiteindelijk echt nog verder als had ik tocht. Maar ze kunnen hem Ja, ze doet heel knap, want hij eindigt 2 meter ongeveer voor de middellijn. Dus het is heel goed voor hem, ja. Als je dan denk je, waar is hij? Toch verder dan tocht. Hè? Hier zijn zelf ook wel heel qua. Ze zit ik in de boppelien hoor, dus ze moet ik goed zien wat ze meekomt. Ja, ze kan eigenlijk het enige wat ze doet is proberen die bal te raken. Zin horen. Ja. Maar hij rolt nog een mooi stukje terug. Ja, Jeanette Winia. Jeske Terpstra weer. Ja, deze komt er net on. Ja, verkeren, uiteraard. Nou, de snelheid is, hè? Ja, die snelheid, daar ben wij nog van Oetjoel in deze finale. Zit er rap bij. Maar het is belangrijk hoor, dat ze deze keert. Ja. Hop. Anders wordt het 4-4, moet je nog een keer opslaan. Dat is ver, hè? Nou, we kunnen alle scenario's uittekenen, maar dit is beter, denk ik. Dit is beter, ja. Annette Haan. Er komen weer punten. Maar 2 keertsen. Maar wij gaan ze hinnen? Dat is de vraag. Annette Haan verdedigt de eerste keert. Dat is de keert die het luidt een meter van de middellijnen. Daar komt ze. Oh, dat is goed opslaan. Ja, is best op. Is heel best op. Is absoluut top opslaan. Want die draait hoe de holle hinnen. Ja, dus ze zijn gewisseld, hè. Gerda staat voorin. Ja. Maar ze slaat hem... Ja, en Gerda blijft staan. Ja, die blijft staan. Ja. Nee, dat is prima werk van Annette. Ja, en dit is een belangrijk hoor. Dit is een hele belangrijke. Want nou heb je die hele dikke keert nog lezen. Die maat roer hinnen, hoor je die verliezen. Ja, die moet er nou wel overheen. Ja. Dat is ook grappig. Ik zou maar weer kantelen, hè? Ze worden even gewisseld, dus Jeske stond links van Manon. Ja. Meestal is dat zo, hè? Dus dan is het haar rechterkant, om het zo maar te zeggen. Ja. En toch wordt dan net aan die kant gezet. Manon Scheepstra, onder opslag. Fjouwer is een gelijk. De keerts leidt ter hichte van de boppen. En daar komt ze met haar opslag. En wat doet ze? Boeten. Ze slacht een boeten. Oh, deze dikke keerts. Ja, dat hoef je haar niet te vertellen. Nee, nee. Dit weet ze zelf. Ja, dit is... Dit weet ze zelf. En dan is het Saisfjouwer voor de orenkant. En ben je dus die dikke keerts kwijt. Met het perspectief op Saisfjouwer voor echt grut weer. Ja, het scheelt ook niet. Het scheelt niks. En in principe doet het helemaal goed, hè? Want slaat deze bal op deze hoogte aan de linkerkant. Slaat die maar eens weg. Ja. Dat lukt niemand, denk ik. Nee. Dus ze doet het helemaal goed. Alleen op het touw, denk ik. En dan moet ze weer bij Saisfjouwer even staan. Fjouwer is een gelijk. Jeanette Winia voor in het perk. Gerda Lieklema en Nijholt achterin. Zo staat het nou weer. Ja. En daar komt Manon bij haar in. De rituelen vooral gaat. Wat doet ze? Voor, hè? 4 Fjouwer. Hij is voor. 4 Fjouwer voor de toer van Louise Krol, Jeanette Winia en Gerda Lieklema en Nijholt. Ja, en dit is zo tekenend, denk ik, voor deze wedstrijd die we zien. Hè. Dus we zien dat 4-2 voorsprong voor het partuur van Louise. Ja. Annette pakt de eerste kleinere kaats, 4-4. Dikke kaats voor het partuur van Annette. Manon aan de opslag, dan denk je nou, dat wordt een 6 voor het partuur van Annette. Zo is het. 2 missers van Manon, ja. 504 voor het partuur van Louise. Dus het is zo... Ja, dat is het verhaal. Het ligt zo dicht bij elkaar. Manon Scheepstra weet dat het niks meer leiden kan. 4 Fjouwer achter in de finale van de Vrouwelijks PC. Komt bij haar opslag. Draait wat voort. Jeanette Winia, ja. Ik had het idee dat die bal wat van haar waai draaide. Behoorlijk, ja. Manon hield hem wat in ook. Ja. Er zat wat minder snelheid dan ze dacht. Zit ik heen en weer te bewegen. Ja, ze houdt in. Ja, ze houdt hem in.
Ja, hij heeft geen snelheid, schiet niet door. Zit niet snel niet in. Nee, dat doet ze heel verrassend. Nou, het is Keerts. Annette Haan. Mooi opslaan. Ja, Gerda staat nou wel weer voor. Gerda voorin, denk ik, hè? Ja. Annette Haan. Mooi heropslag. Komt achterin bij Jeanette. Ja, die is weg hoor. Ja, die is weg. Die is weg. Skinnertwa van het parcourskrol. Prima boppenslag van Jeanette Winia. Ja, dat is lekker voor ze. En nou wordt de druk wel weer hoog, hè? Ja, dan wordt hij heeg. Dan wordt de druk heeg. Dus nou kan het... Stapt ze heerlijk onder. Ja, stapt ze mooi onder. Mooi hoor. Het kan nog niks meer leiden. Nee, niks. Annette Haan, wat weer. In de druk neemt per slagdag. Daar komt ze maar heron in. En die brengt die bal voor in. Onderhoorst door Gerda Liekelma en Nijholt. Jeske Terpstra met de bronslag. En die gaat boven, die gaat boven, die gaat boven. Nee, die gaat krek net boven. Oeh. Louise Krol, hier staat een bovenslag van cruciaal belang op die Namehoorn. Ja, en van Jeske toch... ja. Nou ja, maar het is matig retour geworden. Behoorlijk. Dat moeten we toch constateren. Ja, Onderhoorn pakt hem, want ze helpt hem. Ze kept hem voor het Levi. Ja. Dit is net goed. Nee, zit trouwens ook wel een geweldige stuit aan, mag ik zeggen. Ja, maar goed. Even verwacht. Hij is net goed. Jeske had hem in ieder geval richting de voorlijn moeten slaan. Ze mag geen kans meer voor het jaar. Nee. Skinnertwa. Nou. Ja, verstandig. Louise pakt de eerste. Ja, Louise pakt de eerste. Dat is heel verstandig. 4 Skinnertwa. De Keerts, de eerste Keerts is aan de Lietse kant. Het opslaan terug Louise Krol. Voorin bij Jeske Terpstra. Het is een knapperke, maar ze krijgt hem ook net voorbij de Keerts. En dan is het Skinner-Fjouwer. Prima opslagwerk van Louise Krol. Die het haar dus herstelt van die mindere fase. Hè. Ze vertoont weer lef. Hè? Ja, en we zien het eigenlijk bij net zagen we dat ook. Ook een mindere fase pakt het eigenlijk nu ook weer mooi op. Ja. Bij Louise hetzelfde. Mindere fase doet het nu ook weer netjes. Ja, 4-0. Dikke kaats. Ja. De papieren liggen er goed voor nu. Ja, absoluut. De sterren gunstig van Jeanette Winia en haar maten. En zij moet hem opslaan. Jeanette Winia, ja, die doet hem strak. Ja. Jeska, vertrekt hij. Ja, hij vertrekt. Oh. En zo pak je de Lietse Keerts net in de grutte vol. Dat is echt wat. Ja, dit is toch wel leuk, hè? Dit is wel echt een finale waar we aan het kijken zijn. Ja, is een finale. Het ligt gewoon heel dicht bij elkaar. Heerlijk, man. Heerlijk. Ja. Ja, liet hij maar jaren, Jeska. Dat is prima. Ja, Louise pakt hem. Manon die stapt nu wel voorin. Ja. 4 Louise Krol. Ja, best op hoor. Best op. Heel best op. Ja, zij herstelt haar prima van de dip. Zit er weer bij. Zit er helemaal weer bij. Zit weer lef in. Ze dwart weer. Ja. En dan was Jeanette Winia opstaan. Ze staat het perk in. Ja. Manon zeker perk. Dan kun je nou haar oor innemen. Jeanette Winia. Plat voorin bij Jeske. Ja, best op. Ja, best op. Weer best op. Ja. Nou, lees er toch schitterige keertjes. Ja. Hè? 4-2 voorsprong voor het partuur van Louise. Twee kleine kaartjes. Dat bedoel ik dus. Kansen. Echt, hier lezen echt grutte kansen op de PC-oorwinning. Hier lezen grutte kansen voor Gerda Liekelma en Nijholt om de wimpel te halen. Ja. Die Fjouwer klassiekers binnen te harken. Dat zou natuurlijk een bijzondere dimensie aan deze PC-finale.
Annette Haan. Voor de eerste Lietse keerts. 4 met achter. 4-2 achter. De druk is behoorlijk. Daar komt ze. Brengt hem achterin. Ja, kies hem. Ja, ze kan hem. Ze kan hem zelf. Annette Haan. Jongen. Dat doet ze dan toch echt wel weer goed, Jer. Ja, knap. Want die bal had wel snel, hè? Hij hield goed aan. Even zien. Ja, best de slag nog echt goed op trouwens, mag ik zeggen. Ja, en dan komt hij achterin. En shit, dat stuitje heel goed. Ja, ze had heel goed het zicht. Ja, het staartje wacht even op haar. Ja, maar ze eigenlijk wel, ja. Ze houdt zelf ook de rust. Ja, ze houdt de rust, hè. Ze doet geen gekke dingen. Prima, fjouwe gelijk. 12 keerts. Echt net al te grut. Nou. Maar hoop doet leven, zullen we maar zeggen. Manon Scheefstra. Zo'n keer won zij deze vrouwelijke PC. 3 keer weer ze koningin. En wat staat ze nou onder enorme druk. Manon Scheefstra. Na een uur stilstand, de bette van haar dochter. Nou weer in een finale van de PC. Maar wist ze nog te winnen. Dan moet ze deze keer eigenlijk behouden. Daar komt ze maar haar in. Achterin. Nee, ja, ze kennen hem al waarom, maar het lukt net. En dan staan ze op de deur. 4 met 6 fjouwer. Oei. Nou is het zeer penibel. En nou is het de vraag, wat doet het parcours nou? Is het Manon Scheefstra die het haar verantwoordelijkheid neemt en de bal opslacht? Ik denk het wel. Ja, dat denk ik ook. En in mij leeft van alles. Want wat betekent dit? Wat betekent het als ze wint? Gaat ze nog een jaar door? Stopt ze ermee? Wat betekent het als ze hem niet wint? Is dat voor haar reden om in alle gevallen nog een seizoen eraan vast te plakken? Dus ja. Ze heeft er nog geen uitspraak over gedaan. Maar nee. Ik denk dat dit... misschien maakt het niks uit. Misschien wil ze sowieso nog een jaar door. En ik use zo'n overwinning was het al 8 man. Ik ben het tel kwijt. Daar staat ze klaar. Manon Scheefstra. 4 met 4 achter. 6 achter. Het kan niks meer leiden. Het wordt stil op het veld van Nijenkrieg bij hem. Daar komt Manon maar heron in. Brengt hem voor. Hij is voor. En dat betekent dat het parcours van Louise Krol, Jeanette Winia en Gerda Lieklema aan Nijholt de 48e editie van de Vrouwelijke PC weten te winnen. Het is een prachtige overwinning. Het is de bijzondere overwinning voor Gerda Lieklema aan Nijholt. Want zij pakt het vendel, de wimpel. Naar Fenna, naar Sjoukje Visser, naar Joukje van Kuiken, naar Jeanette Winia, naar Manon Scheefstra, naar Marit Zijnstra. Is de wimpel voor haar en uw verslagjouwer Helco Broersma. De hele dag onderwijs voor de radio. Is onderwijs naar de winnaars. En zijn microfoon ergens ertussen zetten. Daar werd het feest vierd werd. Wat onze Santje zei, dus de winst. Het was wat tijd voor een nijnien. Ja, het was echt tijd voor een nijnien. Maar wat is dit geweldig. Ja, de vriend feliciteert even de voetballer. Fjouwer meer voor. Het mooie even. Louise, fjouwer meer voor. En toen denk ik, wat ging je hem toen? Dan ging je hem raar inzinken. Topper! Oh, wat een huisje. Ja, nee, bizar. Fjouwer hier voor en dan word je zo graag rustig blijven. Maar toen kwam hun klas voor hun in het speeltje. En dat heb jou eigenlijk zijn. Alles gas aan het begin gewoon nou, want het is goed voor nu. Ik ben gewoon de beste. Ik kwam op 4 en ik denk dan pak je hem daarvoor dan uit de size. Maar dan gaat het even mis met die 1 opslagbal van Jeanette. Die dikke keert er op een boppen. Ik denk dan pak je hem de size al. Ja, eigenlijk wel. Maar dan krijg je wel iets te keertsen. En net had die bal goed, maar dan pak hem. Je wist dat deze finale erom komt zo, maar je moest die in de kroondikjes nog wel even scherp wezen. Ontraai eerste leek. Ja, die vrouwen keertsen echt oppermachtig heel goed. De sperkroom krijgt wat minder en wie wat ziekender. Maar we gaan gewoon alles doen en daarom stoor je er. Als je net zei, generale zei me niks, maar hij ben we er. Ja, klopt, de generale zei niks. Ik kan beter die verliezen dan... Lokwenske. Ik ga even op zoek naar de orenvrouw. Gerda. Of Gerda mag ik zeggen. Hey, de wimpel in de Rik en de Weest. Ja, nou, bij de wimpel ging het hier stilstaan, maar de wind. Ja, ik ken nog het besef eigenlijk. Het is weer een dag keerst. De best overal. Wat komt er vlug uit Perk wel, hè? Ja, het wien heb mijn beste dag. Ik denk dat dat wel zeker is, maar hun pakken het goed op. Dus ik hoorde er net heel veel in te doen.
Oh, nee, maar ja, er is een moment dat je even pakken moest. Je komt om een fjouwer in je voor. Nou, ik denk, ik had in bakkie. Ja, wij doen gewoon ons ding en we kwamen er goed in. En nou, op een gegeven moment, we weten, hun komen ik weer rond. Hun heeft hun kwaliteit. Maar ja, dat we nou hebben. Ja, je hebt een tactische wissel dan net de haan opsloeg. En dan ging het voor in. Ja, dat hebben we wel vaker gedaan in dit seizoen. En we weten dan dat eventueel effect kan uitzien. Maar in dit geval heeft dat volgens mij wel effect. 15 overwinning dit seizoen al, maar dit is het belangrijkste, hè? Dit is het belangrijkste, ik keer het weer voor. Want die overwinning ben hartstikke mooi, maar dit is echt. Hier heeft er al een roop, een tweede prijs en nou de eerste. Ja, Jim zijn ik wij kinderen voor die generale kan dus niks schelen. Deze pakken we. Ja, zeker. En dat is denk ik onze goede instelling best. Dus, ja. Die beide maten had ik helemaal mooi genomen, want de heeft Louise Krol, een vechter en Jeanette Winia wil ik altijd winnen. Hè? Zeker, we winnen alle drie vol van de winst. En dat liet me nou denk ik zien. Hoe dan ik begin van de winst. Dan maar Ruilie, dat maakt het uit. Het is toch een conditie, want soms zie ik dan skeerst als Jeanette al voorbij om nog een stuitje te pakken. Ja, nou is het minste wat ik dan keer volgens mij. Het is zo shockend door het veld, daar hebben wij net beter van. Nou, de boppen wist ik hartstikke goed, toch? Dat ging Joert op zich wel redelijk. Dus ik ben hartstikke blij mee mooi wezen. Net een nuchter wezen, heeft het prachtig ding. Ja, dankjewel. Die wimpel, dat haalt nog wel in, hè? Want dat is toch wel de beste zonde keertjes net voor mij. Ja, dat zou best kunnen. Ja, ik ben er eigenlijk helemaal net mee bezig geweest. Hij kwam er automatisch bij en daar ben ik hartstikke blij mee. De keer kun je wel ophoren. Oh, zo wie ben je nog net, hè? Nou, lokwenske. Dankjewel. Dan geven we naar degene die het zei van die generale kan me niet schelen, Jeanette Winia. Die zei van, dan ben we er wel. Wommels kan ik dan net goed keersen, maar dat weer de generale. Jeanette, werd ik aan alle kanten gefeliciteerd. Jeanette, let maar op mij. Dat was gewoon, let maar op mij. Waar is die bikker wel weer? Er wordt een minuut komen. Ja, het moest echt door Michien komen. Ik weet net, ik ben eigenlijk heel gespannen. Ik misschien omdat het juist zo lekker gong. Net per se de Orhoene Wieken, maar ik denk dat we dit echt een derby, we hebben alle treien gewoon, de Stien moest komen, maar we toch die hebben. Dat er echt heel trots mooi was. We begonnen zo goed, zo fel, zo scherp in één keer. En misschien niet ik wel nodig om weer een op die fjouw gelijk te komen, om dan er weer doorheen te komen. En dat we dan samen als die treien doggen. Ja, fantastisch. Ik weet niet, maar één keer zelf op een heup slaan, jongen. Toen werd 4 fjouwer en fjouwer 2. Hier is een dikke keers op een boppen lezen. En toen is een opslagmeester. Toen toch een van. Toen was hij boos op jezelf. Dat is het enige moment geweest, denk ik. Dankjewel. Het voelt best mooi. Ik probeer echt heel rustig te blowen. En te denken, het komt als je net het komt, als je net het komt. En ja, echt prima. Ja, heel tevreden. Ja, maar deze moet je hem echt speciaal winnen in de finale, hè, Simon Ondi. Ja, als hun zeggen dat ze op 20% Juut de Dijk zullen winnen, dan ben ik extra gebrand om dan juist Juut te winnen. Dan zou je bij nou een tik deel met je delen nou een dreun uit. Ja, dit viel volle lekkerder dan snel winnen, dat zag ik al. Dus ik ben hier heel blij mee. Vierde overwinning, hè? Ja, lekker. Koningin. Dankjewel. Weet ik net. Ik vond, bedankt. Louise sloeg ik fantastisch op. Ja, ik heb een pikroon om, hè? Ja, feit. En ik heb natuurlijk dubbel functie. Maar het boeit me echt helemaal niks. Ik wil hem winnen. En Gerda de Wimpel vind ik fantastisch voor zo'n jonge meid. Die heeft het echt supergoed in. Dus ik ben echt heel trots op u. Echt team. Ja, en we het hele hier. En dat zei iedereen ik in u. En het doen ik uitstralen. Gewoon plezier. En dat heb ik echt dien. En u treinen erbij houden. En mooi uw coach René en uw huid en al. Ja. Dus het was echt een gezamenlijke winst. Lokwenske. Dankjewel. Zij wint dus. Dan gaan we even naar de verliezers. En die staan helemaal aan de andere kant, denk ik. Oh, die ben hier, Manon Scheepstra. Ja, we hebben nog een tik uitdeeld. Maar Jim krijgt nog een dreun, hè? Ja, dreun, weet ik niet. Het is gewoon, we komen heel mooi terug. 4, zomaar achter, niet goed. En we komen heel mooi terug. En dan kunnen we toch net niet doorpakken. En dan, ja, dat is gewoon baal. Ik denk, we zaten er op een gegeven moment lekker in. En dan weet je gewoon dat het kan. Want we wisten dat het kan. Als je gewoon zelf... Peter zei op een gegeven moment tegen mij, ik herken je niet terug. Hè, op 4-1. Dus ik denk, ja, shit, wat er gebeurt. Dus, nou ja, dus toch even een tandje erbij zelf. Even op een of andere manier in die focus weer komen. Toen ging het prima. Maar ja, weet je, dan doe ik het zelf ook. 4-4, 4-4 heb ik 2 keer... Dat winnen even 2 zeldzame. En dat mag gewoon niet. Dat kan je niet veroorloven op dat moment. En dan doe ik mijn partuur tekort, doe ik mezelf tekort. En die doet wel een pijn. Hoe verklaart die start? Die Sjouwermie en Sam erachter. Sorry, wat? Hoe verklaart die start? Ja, weet ik niet. We beginnen, op zich zijn we heel scherp.
wel, want we weten, we moeten gewoon aan de bak. Ik bedoel, zij is natuurlijk de grote favoriet. En als we wat willen, dan moeten we direct sterk meteen voorkomen. Dat hebben we ook wel gemerkt. En ja, het net niet steeds. Gewoon toch misschien toch te graag willen. Of ja, het valt ook gewoon steeds niet goed. Zij deden het ook gewoon beter. Zij starten gewoon veel beter. Dus ja, ik kan het niet heel goed verklaren. Ja, gewoon niet goed genoeg. Ze zijn terug de winnaar. Ja, als je het seizoen bekijkt, natuurlijk zijn het terechte winnaars. En vandaag, ja, tuurlijk, gefeliciteerd. Maar ik moet het toch nog, ja, als wij zelf doorpakken. Je ziet wel, als wij 4-1 achter zo terugkomen, er had meer in gezeten. Maar nogmaals, dan verpiep ik het zelf tot 2 keer toe. En als dat niet gebeurt, weet je, als ik ze er gewoon inhoud, dan moet ik het nog zien. Maar goed, ja, zij winnen terechte winnaars, ja. Je hebt in de inhalende partijen, dan wordt vaak wel in één keer trok in naar het einde dag, hè? Ja, dat klopt. En dat was ook de bedoeling. Het had ook gemoeten en dat had ook gekund. Ik denk ook dat het zeker wel had gekund. Want je ziet het, ik raak 1 bal en daarna dan gaan ze... Jeska die raakt daarna nog een bal en dan gaan zij fouten maken. In het begin maakten wij trouwens zelf te veel fouten. Dus al gaande praten, dan begin ik het wat eventjes te analyseren. Wij hadden in het begin veel fouten en op een gegeven moment niet meer. En zij begonnen wel fouten te maken, omdat wij gewoon in het perk ook sterker stonden. We hadden daar gewoon weer de grip erop. En ja, maar wat ik zeg... 4-4, 4-4, daar gaan... Is daar een wekker van lezen? Nou, dat denk ik wel, ja. Dat is niet wat ik van mezelf gewend ben. En dat merk ik wel vaker dit seizoen. Dat ik denk van ja, dat mag gewoon niet. En maar ja, het gebeurt. Iemand zei net tegen mij, je bent geen robot. En ik denk, ja, dat is ook zo. Maar ja. Dat wist ik een mens. En mem. En mem, ja. Maar ook een mens, ja, dat klopt. Je shirt is het wat de prijs nou een verlenging van die keerscarrière? Ja, ik weet het niet. Ik kan nu wel van alles gaan roepen, maar dat doe ik dan uit emotie. Ik weet het niet. Ik zit echt heel erg te twijfelen. Op een moment denk ik van nou, ik stop ermee. Het is goed geweest. Tijd voor nieuwe dingen. En op een ander moment denk ik, ja, ik vind het gewoon veel te mooi. En dit seizoen was ook niet echt een afscheid waarvan ik denk van nou, dan kijk ik echt lekker terug op mijn afscheid. Dus ik sluit het niet uit dat ik misschien er nog een jaar aan vastplak. Zo'n dag is joh, ja, te verliest aan de finale. Is dit een mooie dag? Ja, het is hartstikke mooi. Maar het hele seizoen. Ik vind kaatsen gewoon heel leuk. Ik vind het spelletje heel leuk. Ik hoef niks meer te winnen. Ik heb alles wat ik kan winnen, heb ik gewonnen. Ik doe het gewoon. Ik vind het gewoon een heel mooi spelletje. Ik vind het heel leuk om te doen. En die twijfel zit hem dan gewoon in. Ja, ik heb natuurlijk een kleine meid. Maar goed, als ik haar hier op het veld zie, ook het hele seizoen met al die meiden, denk ik van ja, het is ook helemaal niet verkeerd voor een kind om buiten op een grasveld op te groeien. Dus ja, misschien dat ik toch, misschien nog wel, nog wel een jaartje en dan loopt ze erbij. Maar ik weet het echt niet. Ik zeg nu van alles, maar ik weet het niet. Als je volgende jaar weg bent, dan zit in het boekje 8 keer won. En nou 2 keer in het tweede, want dit wordt de verlengde finale pas. Dan ben je er weer dus. Nou ja, dan ben ik er weer. Dan moet er dan maar weer een winnaar achter. Ja. En toch Lokwenske bij het worden. Dankjewel. Ja, en dan kunnen we stellen dat Louise Krol, Jeannette Winia en Gerda Lieklema Nijenholt de winnaars van de 48e PC binnen. Marit Zijnstra, ja, we dachten even van nou, is dit nou de finale? Maar ja, potverdikke me, het was toch nog mooi. Het was toch nog heel mooi. En ja, ik dacht eerst, wat ik op het begin al zei, ja, als zij te 4 voorkomen, dan pakken ze me gewoon. Maar ze kwam toch nog goed waarom. Ik denk, ik toch een paar gelukjes, toch krijg ik wel. Nou ja, en af en toe kwam dan Jeska maar nog weer één op slag. Werd er toch weer waarom hij in het spel kwam. Maar ja, dan om fjouwer kind weer alle kanten uit. En dat pakte het partout van Louise pakte dat gewoon goed op. Ja, terechte winnaars? Ja, over het algemeen vond ik hun gewoon beter. Er ziet zo focus op bij hun. Ja, en gremiet ik. Ja, en wat ik dan zeg is, Manon had dan toch te volle dwan. Zij leunen wel echt op Manon. En op Manon het even net, ja, dan kunnen die oren het net oppakken. Nee. Annette begint de volle fout. Ja, Jeska is gewoon net constant. Die slaat af en toe wel een paar fut, maar dan heeft zich een paar misses of een paar kweer. Ja, en dan kom je weer op die 0-0. Dan heb die bovenslagen eigenlijk een nut meer. Als ik een paar kweer en nou ja, list zitten. Dus dat is dan gewoon jammer. En soms is er weer een hele goede periode. Maar weer een paar fut en een paar mooie slagen. Maar goed, dan ja. Ja, Geert en Venner zijn van zij opereerden echt als team. En die oren net echt. Ja, klopt. Maar ja, want
dat voel ik wel een beetje. Wat ik zei, dan moet Manon toch te vol oppakken. Dus dan leunen ze te vol op Manon. Ja. En hebben die horen wie het Louise ziet er lekker in. Jeanette ziet er op een gegeven moment lekker in. En Gerde, die krijgt dan wat minder natuurlijk, omdat hij altijd goed op slag is. Maar die maakt haar plakje verschillende boven. En gewoon belangrijk mooi, helemaal stuit nog in pakken. Of mooi uit het perk komen en dan nog een bal keren. En ze supersnel. Supersnel. Ja. Dus die wie daar gewoon heel erg belangrijk in. Dus hij ze alle trein hun paardje echt wel skimmakken. Zo, misschien de 100 meter nog wel eens draven kunnen. Ja, nou, ik ben benieuwd. Ja, Marit Tiegetank, waar wordt de koninginnen? Ja, vind ik heel lastig. Als ik zin op belangrijke punten, denk ik toch Gerde. Maar goed, Jeanette haar opslag wie ik prima. En die had ik wel een peer lekker rekken. Die had ik meer bal kriegen, denk ik, voor in. Omdat ze Gerde dan wat miskeert. Dus het zoek zou maar Jeanette wezen kunnen. En ik denk Louise net. Wij wachten dat al. Tiegetank, Marit en een mooie jongen hier in Weidum. Dank je. En dat na een hele mooie dag hier op dat prachtige keertsveld midden in het dorp Weidum. Dat de 48e PC verkeerdswaar. Waar de koninginnen wordt, we waren het net echt voor zezen. Ik de deskundige net. Dat wacht je wel. En je herven letter. Voor nou een heel mooie junta wensen. Doeg! De boskop Skielge is nou in de simmer ek nog heel tijd wierd. En doelman Andries Noppert gaat mogelijk naar Ajax. Goeiejoen, dit is Friesland Joert van Waasdien, 20 augustus. Sa zegt het Hoorner Bos op Skielge.